Ik gok, maar ik gok dat we live zijn. Ik weet het ook allemaal niet meer. Voor de mensen die het niet weten waarom ik hier ben, of wel weten waarom ik er ben. Mijn Twitch is 1 dag geband omdat we een kat lieten poepen. En dat hebben we gekeken. Nou ja, het was een filmpje op internet dat een kat in een wc zat te kakken. En dat vond Twitch blijkbaar niet goed. Alright. Bedankt jongens van Twitch. Wat fijn. Echt super duper dit. Maar goed, maakt niet uit. Dat maakt ons de pis niet lauw. We gaan vandaag namelijk even een test doen. We gaan testen of alles een beetje werkt en geen delay heeft. Want morgen komt de Call of Duty beta. Maar die beta die gaan we doen op de PlayStation. On the PlayStation. It's very nice. Dus ik ben heel erg benieuwd. Dus het kan zijn dat sommige dingen nog niet werken. Maar ja, het is wat het is. Dus morgen zijn we gewoon weer terug met alles. Ik was bij 5M. Wie praat tegen mij? Wow, ik was bij kijken bij 5M. Wie praat tegen mij? Oké. Ik heb net een nieuwe PC en nieuwe video's. Heb je enige OBS-instelling? Kwaliteit is beter, maar... Ik heb net een nieuwe PC. Dan moet je googlen. Ik ben geen tutorial. Welkom terug op YouTube. Bij gebrek aan beter, Jos. Bij gebrek aan beter. Maar, we hebben wel een paar leuke dingen. Hier heb ik de stream. Deze stream die speel ik af op mijn Xbox. Dus ik ben benieuwd hoe die delay zo hierheen gaat. En hoe het allemaal werkt. Daar ben ik echt heel erg benieuwd naar. Als ik in een call ga, doe ik dat zo meteen niet achter me. Want dan zie je een laptop staan. Maar morgen komt Jan. En dat wordt leuk, want dan gaan we live on the bank. En nu denken jullie, what? On the bank? He's going live on the bank? Yeah man, look at this. The bank. Misschien moeten we het nog iets leuker aankleden of zo. Maar hey, kijk dan eens even. Hier, kijk eens even. Hier. What's up? On the bank. En dan hebben jullie de chat op deze manier in beeld. Maar dan hoop ik gewoon op een normale manier. En alles kids achter de rits. Jazeker, Quirijn. Kijk, en nu kan ik gewoon lay back gaan. En gewoon zo gaan zitten. En als het goed is, als ik deze headset op doe, hoor ik alle donaties via deze laptop ook gewoon binnenkomen. We fixed it all. Ja. Hoppatee. En nou, horen jullie me nog een beetje? Meteen even een test. Ik weet dat het wat holler klinkt dan normaal. Dus nou, zodoende. Dus welkom bij de stream. Doe het duimpje bekijkt omhoog, want dat kan niet op YouTube. En we zijn hier nu live vanaf de bank. Vanaf de bank. Onbegrijpelijk jongens, dit is toch niet te geloven. Ik ga even eten maken, be right back. Ja, dat is goed. De Call of Duty gaat vandaag alles revealen. En alles laten zien en weet ik het allemaal. De casting couch. Nou, hey Rob, zou je mij eens kunnen callen op Discord? Tenminste, ik zit in een call. Zou je die eens kunnen joinen? Teamspeak had ik zo snel even niet online. Maar ik ben even benieuwd of dit een beetje werkt. Want morgen moet ik even gaan kijken hoe ik dat ga doen. Dat de gamer kan dan niet op de Teamspeak. Ja, nou ja, dan ben ik al met 2 man op de bank hier morgen. Dus dan ga ik denk ik niet op Teamspeak. Dat is irritant, maar misschien af en toe. Dat dan als Rob aan het game is, dat hij... Misschien kunnen we elkaar joinen, misschien niet. Moet even kijken hoe dat gaat werken. Maar daar ben ik wel benieuwd naar. Toch nog wat meer op de bank gebeurd. Hey, deze bank kent heel veel ups en downs. Hier hebben zoveel mensen in geslagen. Ik heb hier sowieso al 4 vrouwen in bed gehad. Deze bank kent echt dingen, jongen, dat wil je niet weten. Hey Rob, ik hoor je man. Nice. Nou, oké, dan werkt dat. Wacht even hoor, 1 seconde, want ik zie dat mijn tv in standby gaat, want die staat de hele middag al aan. En natuurlijk ben ik nu de afstandsbediening kwijt. Hoe dan? Jongens, wat is dit nou? Gatsidari. Oh, hij ligt gewoon hier wel. Ik wou het zeggen. Oké. Zo, niet in standby. Dankjewel. Hoppatee. Oké, even weer terug naar Rob. Yo Rob, thanks trouwens voor de test. Dan weet ik dat dit werkt. Ja, ik heb nu zeg maar 2 keer... Ik heb OBS op deze laptop runnen. En ook op mijn computer. Dus als het goed is, als er een donatie binnenkomt, dan hoor ik dat gewoon via mijn laptop ook binnenkomen. Want het is dezelfde browserlink. Dat ik daar nou nog nooit over na heb gedacht. Zo dom. Maar goed, gaandeweg leert men en worden we steeds slimmer. In ieder geval welkom bij de stream. Hallo Surf. Hallo Quirijn. Hallo. Hey, wacht even. Even terug te komen op deze bank waar allemaal vrouwen op hebben gelegen. Wander en zijn vriendin heeft erop gelegen. Een andere maat van mij heeft er gelegen met zijn vriendin. Zoomy heeft hier met Danny gelegen met logeren. Ja. Dus er is niks gebeurd op de bank, zover ik weet. Oh, er is iemand op de... We hebben een beller. Maar in ieder geval, de bank is dus gewoon... ja, weet je, chill. Dus morgen gaan we hier de nieuwe Call of Duty gewoon spelen. En dan ben ik hier met Jan, mijn zwager. Dus dan weet je dat. Hartstikke leuk.
Dus nee, dat wordt leuk. Dat wordt, ik heb er zin in. Ik ben benieuwd. Goedemiddag Jacco! Dus morgen zijn we weer terug. Voor de mensen die niet weten wat er op Twitch is gebeurd. Op Twitch hebben we gisteren, volgens mij, of eergisteren filmpjes lopen kijken op Discord. Volgens mij gisteren. Daar waren grappige filmpjes. Maar er was dus een kat die was aan het scheiden op een wc. En ik heb het bericht even doorgelezen. Het ging om poep. Dus een kat heeft lopen kakken in een wc. En de Twitch AI die heeft gezegd, oh dat mag niet. Daar krijg je 1 dag een ban voor. Dus tegenwoordig mogen we niks meer in deze wereld. We mogen zelfs niet naar een kat die zit te schijten zitten kijken. Ja, zover zijn we dus heen op dit moment. Lekker hè? Leuk. Ja, het is echt niet te geloven. Miguel Clavite, how you doing? Maar hey, weet je wat? Voor de Twitch subs, of de YouTube subs, is het altijd wel weer leuk even dat je hier nog even zo kan zijn. Ja, dat is nice. Ja, doe je ding joh. Ik hou de Discord wel aan. Helemaal goed joh. Helemaal goed. Ja. Nou ja, daarom moet je altijd 2 dingen hebben hè. YouTube en Twitch. Dan kun je altijd overschakelen van de ene naar de andere. En anders hadden we altijd nog op TikTok live gekund. Als echt alles down was. Maar goed. De beeldkwaliteit is slecht wazig. Nee, daarvoor ben ik hier. Dat heb je helemaal goed gezien. Even kijken. Ik ga het nu even testen met jullie. Even kijken. Ik denk dat het zo beter is, of niet? Is die zo beter? Ik kan het namelijk niet zien. Ik zit een beetje ver van mijn PC af. We hebben ook nog Kik, de backup, ja. Is die zo wat scherper? Oh, Simot. Ik ben wel benieuwd. Ik hoop het wel. Ietsje scherper. Oké. Hij kan nog scherper gesteld worden dus. Iets meer scherp stellen. Oké. Even kijken. Ik ga gewoon op dit scherm kijken trouwens. Hè. Ik kan het zelf zien. Ja. Dit moet hem zijn. Maar daarom is dit ook een teststream. Niet dat we er morgen tijdens de Call of Duty de nieuwe al de gezeur moeten doen, weet je wel. Dus nu werkt alles gewoon goed. Nice. Ik mis alleen nog mijn bierman. What's going on here, man? What's going on? Nou, hebben mensen nog wat leuks meegemaakt? Want we hebben nog 6 minuten, 7 minuten voordat het begint. En dan moet we even kijken of het geluid goed staat, hard genoeg staat, weet je wel. Dus ik ben benieuwd. Maar een beetje een onzinreden inderdaad. En helemaal kloten, want ik was dus vandaag alles aan het klaarzetten. En in één keer kon ik niet meer inloggen op mijn Twitch. En ik denk, wat is dit nou weer? Dus moest ik weer alles omzetten naar YouTube. Dus leuke dag. Ik heb geen Forza Motorsport 8. Nee, die ga ik niet spelen, denk ik. Hey Brian Post, hallo! Als je wil weten wat er met Twitch is, moet je even naar de Discord joinen. Als je uitroepteken Discord doet, denk ik dat die... Ik weet niet of we die hebben aanstaan hierin. Ja, ik denk het wel. Ik heb een rood puntje in beeld. Klopt, want ik heb mijn oude camera hierop aangesloten. Dus ik heb mijn webcam daar staan. Maar 4K camera voor mijn PC die binnenkort weer terugkomt, staat ook nog daar. Want die werkt niet op deze. Dus ik heb nou alles hier. Dat is niet te geloven, hè. We hebben alles. Het is onbegrijpelijk. Kak langzame modus. Hoe sloom is de modus? Anders mag hij wel wat minder sloom hoor. Talita. Hij kan het zelf ook trouwens. Zit er nu bij denk ik, hè. Even kijken. Nee, ik heb nu niet die knop voor me, denk ik. Communiceer met je publiek. Oh, vragen en oh, wat leuk. Er zit 1 seconde erop of zo, toch? Hey, Adriaan, la la la, gehaktbal. Ja, la la la, gehaktbal. Eens even kijken hoor. Nee, nog niet. Oh, de Discord link staat daar. Mooie sticker laptop wel. Ja. Dit is hard hè. Play at lightspeed. Nou, dit is Dell, want het is een Dell XPS. BMX, fans, Navy. Of hoe heet dat nou? Kom op, van Counter-Strike. Nou ja, ik weet het niet meer. Kijken jullie zelf maar even. Hartstikke nice. Met Haley gaat het goed.
Deze laptop heb ik nu al sinds 2018 of zo. En dat ding dat is altijd nog fijn. Het is een beetje de MacBook Pro's, maar dan met Windows. De Dell XPS'jes. Dell XPS is echt een fijn laptopje. OC, ik huil er nog dagelijks om. Nou ja, vind het hartstikke leuk. Zijn alle commands uitgeschakeld? Nou ja, het is goed dat je het zegt, maar die staan natuurlijk op Twitch aan. Maakt niet uit, hebben we het lekker rustig. We hoeven niet eens al die commands in te doen. Ik kan er niks aan doen. Het was allemaal last minute. Het ging namelijk toen ik alles klaar had, kwam in één keer Twitch die offline ging. Dus toen moest ik alles weer naar YouTube overgooien. Maar het is maar 1 dag. Dus morgen om 2 uur 's middags kan ik alweer live op Twitch. Dus er is niks aan de hand. Ik maak me er daarom ook niet echt druk om. Ik bedoel, we kunnen gewoon live op YouTube. Hartstikke leuk en gezellig. Lekker onder etenstijd. Wat wil je nog meer? Fantastico, fantastico. Mijn echte naam? Gerardus Lo Kluklu. Gerardus Le Kluklux. Gerardus Le Klumpy La Klutus. Dat is een hele speciale Gerard, heet ik. Maar horen jullie me wel goed zo? Is dat wel een beetje oké? Want ik heb echt mijn microfoon gewoon wat omhoog gegooid. Want ik wil de microfoon kan ik ook hier neerzetten morgen als ik wil. Maar als we morgen Call of Duty gaan doen en we zitten hier heel fanatiek leuk te doen, dan is het niet chill om een microfoon voor je neus te hebben staan. Want dan ben ik bang dat hij weer naar de kloten gaat, weet je wel. Oké, gelukkig. Jullie horen me goed. Nou ja, best. Top. Nice. Want ik heb... ja, ik zit allemaal met oude shit, jongen. Dit is echt gewoon... Bartimeus. Bart Hollommel de 7e. Ja, Bart Mommel. Prima geluid. Nice. Maar goed, ik zal even bij Nightbot kijken voor jullie. Want dat is wel even zo makkelijk. I'm gonna fix that, Joe. Even kijken. Nightbot. Hi. Ik ben gewoon hier ook. Hè. Ik ben overal, jongens. Ik ben overal. Nightbot.we. Ja. Even kijken. Kan ik hem overzetten naar een andere? Nee. Ja, dan zit ik te kijken. Ja, maar dit is... Swap to that. Oké, wacht even. Botrix dan. Oh nee, daar kan ik nu niet mee inloggen. Ah, fantastisch. Dankjewel. Leuk. Ik kan gewoon helemaal niks met mijn account op dit moment, hè. Dat is ook echt wel fijn. Discord. Join channel. Theoretisch gezien zou hij het moeten doen, zou je zeggen. Nou, weet je wat? Daar kijk ik lekker morgen naar. Het is niet anders. We moeten er maar mee, we moeten er maar mee doen. We moeten er maar gewoon mee doen. Even kijken hoor. Gameplay die. Hoppa. And now we go back to the... Ja. Hoppatee. Ik ga hem gewoon chillen vandaag, jongens. Ik chill hem gewoon vandaag. Dus dan weet je het vast. Ik ga me niet druk maken. Ik maak me niet druk. Zo. Hoppatee. Lekker relaxed, lay back. Heb ik zo'n bank, zit ik nog in dit hoekje, weet je wel, dat je met 20 man kan zitten. Dat is niet te geloven. Niet in slaap vallen, nee, dat is waar. Ik moet niet in slaap vallen, dat is niet handig. Ja, join lekker de Discord, inderdaad. Hatseflats. Ik heb het al expres nergens in de titel neergezet. Gasten die hier nu naar komen vragen, die weten het al. Want het staat nergens. Dus ze hebben het uit de Discord. Hey, succes met Minecraft, man. Het gaat nu beginnen hoor, Mark. Oh, het wordt spannend. Nou wordt het echt spannend. Oh, yo. Van Purple.
I was live. Bilal, join the Discord! Niet vragen altijd naar de bekende weg. Ai, ai, ai. Ik mis Twitch nu al. Ja, ta-da-ta. Nou, is die al begonnen, jongens? Ik weet niet of die automatisch gaat beginnen, dus dat zou wel relaxed zijn. Want ik heb hem hier op mijn tv aanstaan. Ik heb hem daar op dat scherm aanstaan. En ik kan hem hier nog op afspelen. Maar ik pak dan het geluid van hier en dan weer daar. Het is echt niet te geloven. Yo, Nega Mega Nico! Hey, jongen, hoe is het nou? How is life, man? Oh ja, ik pin wel even het bericht van... even kijken. Vastzetten. Zo. Zo. Join de Discord. Nice. Hier, kijk eens even aan, Robin. Daar staat hij. Panbami. Ja, wat heeft iedereen gegeten? Ik ben wel even benieuwd wat iedereen heeft gegeten. Wat hebben jullie gegeten? Ik heb zelf net even snel spaghetti gemaakt, want het was een beetje haast. Ik zit de hele dag te kloten met dit gezeur, joh. Ik heb ook echt alles op de kop staan hier, hè. Ik heb hier die kast staan die normaal hier staat. Die staat hier bovenop en alles. Maar ja, ik wilde hier een beetje een tafel hebben. Hierachter heb ik nog een tafel, mocht ik nog drank of zo neer willen zetten. Ik heb de tickets voor Comic Con Heroes. Nice, leuk man. Luxe gourmet bij de nieuwe slager gehaald. Oh, lachen. Leuk. Aardappelrondo's, bietjes en kippenpootjes. Zo even Mackie. Teringfile. Oh, lekker dan. Nice, lekker naar de file. Naar de file staan. Ik ben nu een broodje haring aan het eten. Lekker hoor. Heerlijk vlot. Lekker een broodje haring in binnen. Hard. Ik ga zo eten rusty wortels en kipschnitzels. Modern Warfare 3 hype. Bloemkoolschotel. Oh, dat is altijd wel goeie. Ik kom net uit de file. Ja, jij gaat naar de patémarkt. Dan ga je om spitstijd weer naar huis. Dan vraag je er ook zelf om. Je moet ook niet in deze tijd gaan rijden onnodig. Wie weet zitten we zo op 24 oktober met GTA 6. Ja, maar ik denk dat dat één trailertje wordt en meer niet. Dus dan wordt het er heel kort zo zitten. Horen jullie dit ook? Niet inloggen. Oh my god. Oh man. Ik zit hier al weken naar te kijken en nou moet ik in één keer inloggen. Wat een gezeik. Nou, ik ga even inloggen, jongens. Onbegrijpelijk. Moet ik weer inloggen? Het is toch onbegrijpelijk dit. Onbegrijpelijk. Even kijken, jongens. Ik ga even inloggen. Daar ga ik. Alsjeblieft, kan het op een makkelijke manier. Oh, wacht even. Dat kan denk ik via mijn mobiel. Dat valt wel mee. Zo, ik doe dat even offscreen. Oké, daar kom ik. Dan moet ik naar YouTube. Ja. Oké. Ja la la la. Ja. Yes, welkom Kroompie. Haha. Let's go. Dat ging nog soepel ook. Nou, weer dingen geleerd, jongens. Woe. Ja, met Haley gaat het goed.
Even kijken hoor. Ik zet even dit geluid wat zachter nog. Zo. Hopplatee. Ja, met Heli gaat het goed. Gaat lekker. Toppie oppie. Kun je voor ons zingen? Justin. Vraag maar aan je moeder. Wat gaat er eigenlijk gebeuren? Gaan ze gameplay laten zien of iets? Patrick, ze gaan van alles laten zien. Ik ben benieuwd joh. Ik zou het echt niet weten eerlijk gezegd. Als het goed is een nieuwe... gasten gewoon gamen. Dus gameplay ga je zien. Maar ook een nieuw Warzone map of zo. Zover ik weet. Ja, die kan niet ontbreken hè. Die kan niet ontbreken. Dus ja, ik ben benieuwd. Een nieuw Warzone mapje is altijd leuk. Het ziet er al wel vet uit. Ik vind rood een mooiere kleur dan dat groen wat ze hadden. Toch? Ja, Modern Warfare 2 was groenig. Ik ben groen ben ik niet zo fan van. Sorry Mark. Hey Cromo, mijn neefje had gehoopt dat jij ook naar Comic Con Heroes ging in november. Ik ga niet naar Comic Con. Ik ben niet zo van die heroes. Ik weet niet wat het is. Mark, wat ben je aan het doen dan? Beetje aan het schijten. Dat sowieso. Helemaal was sowieso lekker. Thuis achter de PC. Ja, Mark die wil nooit in contact komen met ons. Jammer. Of hij is aan het beuken. Ja, dat kan ook. Ik kan me niet unmuten. Ik moet je dan... Oh, je bent nu snel gejoind. Ja, Mark, zo kan ik er ook wat van, hè. Snel joinen. Ik bel je op Discord, maar je moet die aanhouden voor je stem, Mark. Dus je moet je Teamspeak aanhouden. Even kijken. Oké. Discord. Mark, je bent gemute. Je moet je wel op Discord ook unmuten. Discord unmuten? Nee, ja, zo is goed. Zo hoor ik jou. Maar je moet je Teamspeak ook aanhouden. Oké. Oké, chat. Horen jullie Mark? Wat, jij gaat in je eentje achter de computer zitten, Mark. En gewoon, daar ben je dus altijd. Je bent gewoon in je eentje altijd achter de computer. Nee. Ik kwam net in de BIOS. Ja, oké. En toen zat je in je eentje achter de computer. Ja, toen ging ik weer de PC achter. Voor dit. Ja, oké. En Mark staat zacht. Aan de zachte kant. Ja, gatsie, jongens, dat meen je weer niet. Ik zet hem wel harder. Dit is gewoon een Teamspeak. Hoe kan Mark nou zacht staan? Hij staat op 8 plus decibel. Nou, 16 plus. En nu Mark, praat eens. Hallo? Ja, moet wel goed zijn. En trouwens, jij moet mij maar even muten op de Teamspeak. Ja. Anders horen we een piepje. Is goed. Zo. Nou staat hij als het goed is beter. Ja, nu staat hij op 16 plus decibel. Dus als je hem nou niet hoort, dan weet ik het ook niet meer. Maar ik heb de gameplay ook een beetje hard staan, want... Moet ik jou muten ja, op Teamspeak? Ja, gewoon persoonlijk ja, moet je mij muten. Als je me niet dubbel wil horen. Maar je mag me ook muten op Discord. Als ik jouw stem maar hoor via allebei. Hoor je hem? Ja, ik hoor jou. Oké. Ja. Ik hoor in één keer iemand praten. Ja, ik hoor hem. Ik hoor hem op stream via Discord.
iconic maps, Scrapyard, High Rise. I know we're not able to play all of them here at Next, but the ones they kind of hold a special place in my heart. Get me on top of High Rise, get me on top of Favela, get me back on nice. Tower, go to work. What perks from Call of Duty would you want in real life? Marathon Pro and combined with Lightweight Pro. Just be zipping and zooming everywhere. Are you kidding me? Triathlete right here. Zo, ik heb hem even synchroon gezet. Oké. Oh, Z-lenen. Mark, wat heb je gegeten? Nou, ik heb net een bak popcorn naar binnen. I'm excited for the multiplayer as well, but Nice. you guys know I'm here for the Warzone. I need to see a beautiful some slide canceling in that Warzone gameplay, some movement, some speed. Well, I think that's how a lot of the competitors feel for sure. It was an interesting year. We want to get back to the roots a little bit, and that's what a lot of this is about. Like getting back to our roots. So, like for you, when you think back to the early days, like what's your first memory of Call of Duty? Omdat ik hier zit. Call of Duty 4, first game that got me started. After that, it was just World at War, and then every COD title from there on out. Just growing up. Heb je je paling al op en je haring? De paling en haring zijn op. Je hebt die hele bak op al. Ja. Zo, en die klapstukjes ook op? Ja. Zo. Je hebt alles op. Ja. Oh, slide cancelling wil ik juist. Wat snellere gameplay, man. Moet wat sneller gaan, Pixel. Gewoon. I think about all the friendships and relationships that I've been able to make because of this incredible game. That's from back in high school friends all the way till now to friends that I made throughout just making a career out of it. Do you remember kind of your roots when you talk Call of Duty, like where it all started for you? Oh, absolutely. I just remember coming home from middle school and just grinding multiplayer. But when I first started streaming 2 years ago, the first game that I played was Warzone. Zijn er ook nog Nederlanders daar, jongens? Weten jullie dat? Yeah, I was going to kind of ask that next. Like, for a lot of people here, it's been careers or it's been friendships, relationships. Like Call of Duty. Nee, shipment vind ik een scheidmap. Nee, je krijgt rust bij deze. Rust. I mean, I think it's just the competition and it just brings me back. Jack is weg. Geen één Nederlander dit jaar daar. Oh, dat meen je niet, man. Ik had Jan wel verwacht. Bedoel ik Jaraski. I'm just really excited to see what they bring. Nee. Die ging vorig jaar ook al niet. Ja, dit gaat ook echt om de Warzone, hè? Een nieuwe map in Warzone. Ik ben echt serieus benieuwd. Call of Duty geeft altijd een klein beetje dat hype gevoel of zo, hè? Dat je toch denkt van, ik ben weer benieuwd wat ze nou weer hebben. Voor shit. Het is altijd shit. Maar dat maakt niet uit. Ik ben wel benieuwd. Ja, Westie uit Engeland. Daar heb je het ook wel. That sounds like what we've been doing already, but yeah, if you want to call it that, sure. Je was altijd een Battlefield speler. Like, you said you're 36, you've been playing for a long time. What does it mean to you? First off, that hurts a lot, reminding me that I am that old. No, I think. Oké, die is van het weekend. Oké. Maar dan niet in Nederland, of niet in Amerika dus. The banter is always like number one. Well, hey, I appreciate it. Have fun, man. Awesome to see you. Ja, Twente, jij was in Zweden, daar wisten ze van. Anders kon je wel komen, hoor. 100%. Oké, Gameforce. Nee, Roy was vorig jaar. Ja. Ja, in Zweden heb je nu die andere straat. Ja, ik snap het, ja. De beta is niet de full game en na de beta... Ja, heel goed, Pixel. Eerst gewoon de beta spelen, joh. Ik heb nog met Westie staan toen volgens mij nog... Nee, wat was dat ook alweer, Twente, nu jij er bent? Nee, er waren de Two Scots en volgens mij Westie ook en zo. Die waren toen nog niet zo bekend. Tenminste, 20.000, 30.000 subs of zo. Dat was toen al heel veel, maar... Zo'n stomme trailer gingen we toen maken en er zaten verschillende gasten bij. Ja. Ja, Battlefield 5. Battlefield 1 was nog wel goed op zich, hoor, maar... Floppy Ragdoll. Ja, die was er ook bij, ja. Floppy Ragdoll had je. De Two Scotsmen.
heten ze. Daarna maakte hij de cinematics voor de Battlefield 1 trailer. Daar was jij niet bij, denk ik. Ik was daar met Paffyhead nog. Hey, Justin Kattenkaas. Ik weet niet hoe oud jij bent, maar wat vage vragen stel je allemaal. Wat is je vraag over Jan? Welke fucking Jan? Mijn zwager, mijn oom, mijn andere oom? En waarom moet ik een mening hebben over een persoon? Ik heb geen mening over een Jan. Ik vind het allemaal helemaal top. Je moet stoppen met altijd meningen vragen. Ik krijg alleen maar narigheid van in de wereld, joh. Ik vind Jan een topgozer. Hier heb je mijn mening. Die had je niet willen horen, hè? Je had willen horen dat ik zei, Jan is stom. En dan had jij kunnen zeggen in zijn chat, oh Jan, Cromo vindt jou stom. Helaas, ik vind Jan een hele lieve jongen. Hè? Heeft ze nooit even een stukje vergeten dat jouw Battlefield 1 een paard in de gang? Ja, dat was wel lachen, ja. Een paard in de gang. Wat is je mening over meningen vragen? Ja, daar heb ik geen mening over eigenlijk. Nee, ik ben een beetje meningloos. 1 en 2. Mark. Ja? Wat ga je straks eten? Nou, ik heb niet echt veel trek meer nu. Je hebt alleen popcorn op. Ja. Ik had tussendoor nog kunnen eten, maar ja. GTA 6 confirm. Ik weet niet waar je het over hebt, Brian Post. Nou jongens, daar gaan we. 5, 4, 3, 2, 1. En dan weer gelul nu. Nou, we gaan we hoor. Jee. Oh, spannend. Oh jongens, mijn camping wifi valt uit. Ja, ik zit op de camping op dit moment. Ah, leuk hoor. Why Tiger join the Discord? Nou, zo herken ik Call of Duty niet hoor. Er is altijd schelden in de chat. Ik word alleen maar uitgescholden. Ze doen net alsof het alleen maar liefde is. Jouw mappie, Mark. Ik hoor Mark niet eens meer. Oh, ja, ik was stil. Iconic 20 jaar al, jeetje. As the iconic Captain Price once said, it's a good time to take inventory. This month we are celebrating 20 years of Call of Duty. With all the matches played and missions completed, our history is made up Ze of kijkt niet in de camera. experiences created by you, the players. On behalf of all of us who work to bring these games to life each day, thank you for sharing this journey with us. We have some amazing in-game rewards we will be announcing later in the show, but for now, we wanted to take a moment to reflect. You are the reason for the success of these games, and from all of the teams across the world, we're grateful and humbled at your ongoing support, enthusiasm, and Ja, ze staat te dicht op de autocue, dus dan kijk boven die lens we langs. celebrate this milestone, we are also looking ahead to the next chapter of awesome moments together. Today you will see and hear all the details of Modern Warfare 3 multiplayer, an exclusive look at Modern Warfare Zombies, a brand new Warzone map, Warzone mobile news, and more. In Call of Duty, no one fights alone. So we brought 250 creators from around the world to drop in live here at Call of Duty Next. And first up, this is Modern Warfare 3 multiplayer.
Donders! Knoepert! Ho, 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 ho. Eentje. Even de internetkabel daar doorknippen. Dan heb je gezeik, hé? Oi, oi, oi. Copyright! Warzone met 250 man. Nee, het is een bedbank. Nice, tippen timen. Boom, boom. Wat vind je ervan, Mark? Ja, deze het hele wel zien. Die vond ik al super. Ja, maar dat vroeg ik niet. Wat vind je ervan? Ik heb er zin in hoor. Je hebt er zin in. Je hebt er zin om even 300 euro uit te geven, of niet? Ja, ik weet niet of het zo erg gaat worden. Ik heb er zin in hoor, om al mijn geld weer op te maken. Niet te geloven dit. Yo Erik. Heb je alle skins al, Mark? Van de... Ik ben nu bezig met die Violator. Oké. Dan ga ik morgen weer mee verder in de middag eventjes. Wat? Morgen heb je de pre-release, man. Ja, maar ik speel niet op De deze beta. Oh. Ik kan pas die week daarna. Ja, katten die scheiden is fantastisch. Die clown die heb ik al op. Ja, heb je die clown gekocht? Nee, vrij speelt. Die clown? Nee, die clown moet je kopen toch? Nee, niet die Maar, wacht even. Zitten hier 250 mensen? Want dan zou het kunnen dat er 250 man in een Warzone kunnen. Call of Duty Warzone and Call of Duty Warzone. Ik zie ook alleen maar vrouwen. Die heb ik niet gehaald, Schop. 50 creators behind us, ready to dive into these games, and we're so excited to be here with you today to unveil the future of Call of Duty. I'm Golden Boy, your host for today, alongside the one and only Stephanie Snowden. You may know her as the Studio Communications Director, and we are thrilled to go into what's going to be upcoming for the 20th year of Call of Duty, which is bonkers. It's a little bit younger than us. Yes. Just a little bit. Just a touch. Thank you so much for not revealing my age. Oh, you're quite welcome. We don't do that here. It's a safe place. Thank you. I'm thrilled to be here. It is an electric atmosphere. It's absolutely incredible. And I am so ready to talk about Call of Duty. It's been an entire calendar year of us saying, next. Well, guess what? That starts today. We're here to talk about Modern Warfare 3, and we're going to be getting into gameplay very, very soon. En hij wordt weer kut. Maar volgend jaar wordt hij echt goed. I can't wait. Yeah, that's right. We also have some awesome viewership rewards as well for people to watch at home. Isn't that right, Steph? It's true. Je hoort Make het sure you're dubbel. dialed in on the broadcast here at COD Next because you will Dubbel? have a Hoe chance dan? to unlock in-game rewards for Modern Warfare 3 just for watching this stream on the official Call of Hoort Duty iedereen het Twitch, dubbel? YouTube channels. Take a look and chat on either of these streams for more details for your chance to Voor een earn some of achtergrond iets, the ja. awesome loot on the screen. I want that weapon. Wat hoor je dan? That's right. So make sure you go out there. Turn my Watch phone it. on. I mean, honestly, Yeah. there's Door no een reason tweede for you stem not to, erachter. but we've got some good stuff coming up on the horizon. But Steph, what do we have coming up first? This is what I'm very excited. Praat van hun. We are diving straight into Modern Warfare 3 multiplayer. Joining us now, the multiplayer team from Sledgehammer Games. Adam Iskov, Senior Development Director. Greg Reisdorf, Multiplayer Creative Director. And Kim Ligon, Development hoor je dat Director. via mijn Guys, microfoon? Welcome. Nee, I via am de stream van so hunzelf. stoked to talk about your game. Where do we even start? You know, Wacht I even. have an idea. but- Moet je mij even vertellen, hoor je nu het geluid nog? Hoor je nu? Ja, dat heb ik nu helemaal uit. Beta tomorrow, folks. We'll be talking about that more later to remind you. But we're going to get straight En nu hoor je het dubbel. play for the folks behind us. But before we do, Greg, can you give us a top line of what the community can really expect in the multiplayer experience for Modern Warfare 3?
We have one of the greatest sets of launch maps ever coming to the game. Hoe kun je dubbel horen? Want er komt maar één audio input binnen. Dat is raar. Wacht even hoor, want ik heb dit hier staan. Kan ik dit ook mute of zo? Fantastic to have them. We also have a ton of new mechanics coming into the game around movement, around being able to be responsive in the moment in that combat, and we have warfare in multiplayer. Yeah, with carry forward. Hoor je het nou dubbel? You're going to be taking your inventories with you, be reminding people throughout the day. But with that largest weapon slate coming to multiplayer. Nee. Loopt het goed, synchroon? Very exciting. Very exciting stuff. I'm looking forward to seeing as soon as our gamers all just decided to like load up and get into the action. It's going to be really pumped. We're going to be all really pumped. Nee, maar heel zacht. I had a chance to play it, and I really did enjoy Ja, ik kan het zo hard zetten als je zelf wil, dat maakt niet uit. I mean, credit to you guys for making something that is not just. Vindt het geluid niet met het but beeld. also brings back a very familiar feeling for old heads geluid like zingt myself niet met that het just, beeld. you know, like me some good old-fashioned boots on ground COD. Het geluid zingt niet met het beeld, Mark. Nee, klopt, volgens de chat. Niet synchroon. Every day I come in, I'm excited to play it. I'm excited to get in there and just, you know, grind away. Yeah, and each year, you know, with the franchise, we intend to take a step forward. Modern Warfare 3 Hoeveel is milliseconden? definitely that. It's the next chapter. We're progressing things. And one of the things Dat kan ik niet zelf goed zien. A lot about today is Ja, je kunt er wel zien of het 1 seconde is of een halve seconde. Adam, what can we expect to see down there when the gameplay starts? I think we've already heard some great positive feedback from the people that really know this game and you know, breathe it every day. So I think Kijk, 1 seconde. it kicks off and everybody is able to get their hands on it in the beta starting tomorrow. Yeah. We're really going to see you know, continued positive sentiment around the feel of Modern Warfare 3. Well, you know what? I think the time for talk is past, and it brings me great joy to say, let the games begin, and let's check out Modern Warfare 3 for the first time on stream. This is so exciting. Ik heb er nou 500 milliseconden delay There's op. going to be a lot to dive into. We're going to be pretty much here the entire time talking through this. Maar wacht even. Gameplay. Catch our attention that we want to highlight for the community, and as it stands right now, I mean, we have all these incredible creators, Stephanie, that are participating in this, and you know that they're loving every minute of it, playing some kill. Geen geluid? Ah, wat is dit nou weer? Hè? Oké, wacht even, dan kan ik nu dit doen. Happening in these maps, and you know, Adam. What else are we going to have in the beta? Well, so Favela. As Stephanie mentioned, today we're playing 5 of the 16 core 6v6s that we're launching on day 1 with Modern Warfare 3. Opa. So we're talking Favela, Estate, Rust, Skid Row, High Rise, all of which are stone cold classics that, you know, we've modernized to, you know, accommodate the Modern Warfare 3 player mechanics and movement and gameplay and weapon feel. So I'm really excited to get a little taste of what's going to be in the beta, and then you know, give players some excitement around what's launching on day 1. It's really fun for me, as I had mentioned previously, you know, having played and competed way back in the day in Modern Warfare 2 and stuff, and seeing these maps return again. Via YouTube. And I remember a long time ago when Clayster eliminated me from a Game Battles tournament and absolutely bopped me in the middle. Maar nu hebben jullie wel geluid, toch? He doesn't remember it, but I remember it for the rest of my life. That's all that matters. Favela holds a special place in my heart for sure. I think the coolest thing for me is hij zit wel goed zo. dropping into a brand new set of maps, but Ik zou mijn facecam naar onder kunnen doen voor de gast. But a lot of what we've done and what we're going to see today are these Godverwijder die deuren. sledgehammer touches that you guys have brought to these Wat ik maps. zou kunnen doen is dit. Made modern for Modern Warfare 3. That's right. We've stayed true to the original level design and layout of the original maps. So if you remember some sweet spots, some lines of sight from the originals, those are still going to be there. But we've also made some adjustments to just make them feel for Modern Warfare 3's
player movement and weapon feel, and Dat is bij de oude mappen niet really op. happy Daarom. medium and a great balance between the two. Here's my personal favorite, Kim. Agreed. I would like to talk to you about this, fellow high-rise stands. Where are you at? I know you're back here. I see players are already. Zijn de deuren eruit? Nee, jongen. The original map. Nee, Zitten de... Oh, Mark, dan ga jij het niet spelen, zei je. Echt wel. Nee, als er geen deur in zit... Ja, maar Mark, als er geen deur in zit, dan kun jij het niet spelen. Nee, ja, dit kan niet. Er zit er geen deur in, jongens. Vind je dit een leuke map? Maar weet je wat het is? Dit is gewoon... Dit is gewoon de Warzone map. Dit is gewoon het hoogste gebouw in Warzone. Modernization of the movement. Een soort van. We're able to work with the high mantles in the game now, like all of this stuff that we're watching in high rise. Kan je de kraan op? Kan je de kraan op? Jij wil weten of je de kraan op kan. Denk het wel. Ja, ik ga er wel vanuit. Maar wil jij de kraan op, Mark? Kan je wel snipen. Maar je bent wel een doelwit. Zoals je zien. It does, and one of the things about these maps is these maps were made 14 years ago, like, and to have that, like, we had to make them ready to go for 2023, right? We've added that modernization to them, to what gamers expect, to what our Call of Duty game design changed a lot in those years. Yeah, it is, and you have to bring everything up to the standard of today. And when we've gone through, we've maintained a lot of that within these maps, and there's a few places where we've had to make exceptions for that, but for the most part, like, you can go in, those lines of sights that were there are still there, and you're going to have fun. You're going to be able to do those opening moves, those opening... Ja, Mark wil op die kraan campen, ja, dat is het gewoon. Yeah, no, that's awesome. And keeping that conversation. Mark denkt, huppa, op de kraan campen, let's go. I know there's going to be more down the line. Oh, for sure. Let's talk about the launch maps, So in addition to these 5 that we're playing today, day 1 on launch, we're going to get the rest of the 16 OGs from 2009. So we're talking Karachi, Invasion, Afghan. Yeah. Maar gewoon allemaal oude mappen dus. Yay! Hyped! We spelen oude mappen! Yeah, so we're super excited to be bringing those. And in addition to those OGs, we have some Modern Warfare new ground war maps that 2009. we're launching too. Yeah. So we have 3 ground war maps that are brand new, which is the the traditional like 32v32 vehicle. Maar zijn er veel mensen die Ground War dan echt spelen? An awesome, alternative for people. Ja, het zal wel natuurlijk voor Battlefield gasten. You want to go bigger, but you don't necessarily want to dive fully into Warzone. You have Ground War. That is so for people like me who like, big, crazy, like huge battles. Like this is so exciting. Ground War is a great mode for that. And aside from Ground War, Ja, dit is gewoon een remake. Yay! another mode coming back that. Maar het ziet er nou niet echt anders uit, vinden jullie wel? Call of Duty World War II. Ik heb nou niet echt het gevoel dat het allemaal veel sneller gaat. Super. I mean, War Mode holds a special place in my heart too. From 2017, it's a brand new. Alleen dan een slide cancel. It's got the attacker defender. Iets sneller gaat dat. From the mode, the linear objectives, the buildables, the scripted events. It's really exciting. Je ziet alleen de slides zijn ietsjes vlotter. Awesome. So we've got Ground War, we've got Core 6v6, we've got War Mode. Aiming gaat ook iets sneller, lijkt me. A little something we're going to get to later in the show, a brand new mode coming to multiplayer that will be De time to kill lijkt ook even snel, hoor. Playable in the beta. That's right. Yeah. Very exciting stuff. Yeah, it's really so cool to see a lot of these players get back to lekkere kwaliteit. Because you can even see it, like something I always enjoyed about a lot of these like big reveal events, right? Is everyone loads in, they're discovering these maps for the first time, they're seeing them with fresh eyes. But here, taakverdeling. We got a lot of familiarity here, and now the fresh eyes are going to be like, what did they add? Het is Modern Warfare 2.5, maar dan wel met mappen die oud zijn. Dus het is 2.2. Modern Warfare 2.2. We love these maps. Like these are. Maar het is officieel ook een DLC, hè? Dus op zich. Ja, het is gewoon een DLC. Understanding them, understanding where all of the Easter eggs are, where all the line sites are. We have tons and tons of PowerPoints about it that just allow us to go through and really. Ja, ze doen echt alsof het helemaal nieuw is. Wow, we hebben zoveel mooi, maar ik zie gewoon dat het dezelfde game. Come on, man, give us more. It is familiar, but also new at the same time, where you're now able to mantle over things that you were never able to get to. You're able to get up on top of things. Right here, we're watching
Oh, there we go. Yeah, there it is. I live here. I live here. Right on. And to Greg's Ja, point, where it when is. these Ik maps zie first niks. came out in 2009, Hardpoint did not Ja, exist. Apex, een beetje dezelfde game. So those are brand new modes for these maps that were never experienced. Well, I'm interested to see how those modes potentially like elevate some of these maps that maybe were, you know, less played like competitively or even casually back in the day. Whole new experience. Whole new experience. Whole new experience. You have some of those maps. Nee, maakt ze niet uit. In you know, Modern Warfare 209, like Derail and Underpass. And those play fantastic when you get into 10v10. Die mic staat wel goed. Oh, je kan op een dak cancel high rise. I mean, they're going to come out Er is wel after van launch. opgekomen. And it's just Er veel zitten to be able daar. to play them on there. We also have Ja. control Ja. for those you know, CDL players out there. CDL folks, yes. And it's going to be amazing to watch the competitive community go to town on these maps and really, you know, play them and understand what's happening. Maar het kogelgeluid staat dus niet goed, of wel? Kill confirmed action here. We've been flipping around a bit, and you know, find me in that sniper lane. Ik kan natuurlijk mijn eigen stream bekijken. I will be there. I will be waiting for you in the beta tomorrow. This is so great. I mean, ADS ready. I know we've been talking a lot about the 20-year anniversary of Call of Duty, but like, what better way to celebrate that than like, you know, with these dropping classic all maps. of these Yeah. 16 day one. You know, We're looking at high rise in 2023 and it's brand new. It's so cool. I'm just going to take a moment to appreciate that. Like, you know, it's not every day that you get to not just go back and like relive things that you enjoyed. Waarom kan ik nou niet op mute drukken, And man? also to there are Guardians some coming gamers out. here who are younger than Call of Hij is Duty's rondingen. launch, you know, 20 Oh ja, years maar ago. even stil, hoor. So they're going to get to experience this really with a fresh coat of paint for the first time ever. That has to feel quite liberating for you guys, wouldn't you say? Oh, yeah. Yeah, I Schieten think ze some of niet? these maps, Is het net weer hold up voorbij? for, you know, old school veterans as well as like people who are brand new to Call of Duty. If this is your first game playing Call of Duty, you're obviously Never been a better time to Yeah. jump in. Yeah, I mean, you're absorbing so much of COD's history. To your point, what a better way to celebrate 20 years of Call of Duty than with these iconic maps returning in an all-new way. And we're going to talk about all those new ways. Ja, als je deze koopt, er is geen betere manier om deze nu te kopen. In just a second, but we want to remind the audience out there that while you're watching gameplay today, you will get to play it starting tomorrow. Take a look here at the beta schedule for players who pre-order on PlayStation starting tomorrow, and next week for players who order on Xbox and PC. The maps, modes, weapons you're seeing here today, those are in beta, and so are 2 new ground war maps and in-game rewards for playing. So anyway, take a look, take notes here with the pros playing, tune in. Mijn vader kwam binnen, nice, die kende de map, ja. Nu lekker belasting betalen en je zorg betalen. Jee, Femke, leuk. Heeft ze nou een trouwfoto als plaatje? Oh nee. Zou wel hilarisch zijn. Same cold, different map. Maar ik ben eigenlijk vooral benieuwd naar de Warzone. Oh, definitely. I am very, very excited to tell you both today that starting Season 1, we have a bunch of new maps coming. So Season 1 we're dropping 3, Season 2 dropping 3 more new ones. So over the course of our entire live season... Ik ben vooral benieuwd naar de Warzone. Coming to Modern Warfare 3. Awesome. So launching with 16, 12 down the road. That is a big map. 18 gelijk trouw, ja het kan wel. All different sizes of maps, Die mic staat precies voor je benen. for all different play styles. You know, you might see 1 or 2 Hier zo, ja. Ja, anders kun je mijn kruis zien. Ik dacht al dat je daar naartoe zou kijken, hè, Boudi? And those are 6v6 yep, competitive maps that players can play. There are other maps in there as well that we'll talk about once we get into the live season, but 6v6. Nou, dit is eigenlijk een test livestream. Morgen gaan we live met Call of Duty en dat gaat op de PlayStation gebeuren. Dus het leek me wel leuk om dan gewoon op de bank live te gaan. Call of Duty aan. En een beetje gamen. Kijken hoe lang we zin hebben en hoe leuk we de game vinden. Dus gewoon een beetje ervoor gaan zitten en gaan met die banaan. Gewoon. Alleen wou ik even testen of alles een beetje goed zat. Maar er zit een bepaalde delay op wat ik niet snap, want ik heb het getest. Hij is echt heel raar. Ik snap de delay echt niet. Oh ja, dit loopt nooit direct door op de daar.
Hey, de deuren staan al open, man. That's what I'm Oh. looking forward to. I want to jump into a private match lobby with my friends. Nou, klinkt als een leuke map, Mark. Dus we gaan alleen maar gesniped worden. Zulke mappen, ja. Ik weet het een beetje. Maar de layout ziet er ook precies hetzelfde uit. Dat klopt. Alleen je scorestreak loopt nu over zo. We've honestly already hebben ze gedaan zoals in MW3. Morgen live op Twitch hoor. Als het goed is ben ik morgen gewoon weer unbanned op Twitch, dus dan zijn we gewoon live op Twitch. At Lupo, my guy Lupo, he is in his loadout editor. We can get a good look here. He's got the lightweight boots, and Kim, I The would love lightweight to take us, boots. through what we're seeing here and how loadout select has changed and what players can Okay. Yeah, so what you're seeing here, so someone is looking at our boots category. This is actually one of our new categories for perks. So we've split up the perks into 3 different categories. We have boots, gloves, and Die outfit is wel hard trouwens, We're gonna hé? see some fan favorites come back. We've remixed some of the Wat perks is dat, and we joh? brought some new ones into the fray. Now they're all also represented with physical Dat ziet er gear wel dik items. uit. So everything that you see there has some contextualization for players. So it's not just a list of things you're selecting from. It's like you're getting these movement boosts because you're bringing in boots, or you're getting this weapon handling bump because you're bringing in gloves. So we really like to add that sort of context for players to understand what they're bringing in for perks. Yeah, it's different, it's logical, but you're also going to see... We keken gewoon grappige filmpjes op Discord, TikTok. En het was ook gewoon een TikTok filmpje, waar een kat op een wc als een mens zat te poepen. Alleen op Twitch is er dus blijkbaar een regel dat je geen uitwerpselen mag filmen. Ah! Dus ik heb een dag schorsing gekregen omdat ik heel stout kattenpoep heb gefilmd. Stoute Cromo, stoute Cromo. Echt waar jongen, we leven in een wereld vol mietjes. Ai ai ai. Nee, heeft geen gevolgen verder. Ik ga me aanvechten zodra ik mijn account weer heb. The true silent movement perk is back. Yep. Gaat er nergens meer over man, mag niet eens kattenscheid filmen. Kom op zeg. Gaat er helemaal nergens meer over. Een filmpje gaat viral op TikTok overal. Nou, als een filmpje op TikTok mag en het mag niet op Twitch, dan ben je ver gezonken. Maar dat is wat ik bedoel. Je kunt tegenwoordig helemaal niks meer. Jullie vragen wel eens om reactievideo's van mij. Of try not to laugh video's. Ik durf het gewoon niet aan. Ik heb al een ban op YouTube gehad, een strike gehad. Door zo'n try not to laugh video. Omdat er een man in de zee sprong. En blijkbaar zag je zijn bilspleet wat. Dat heb ik zelf nog niet eens gezien. Hup, strike. Dus daar maak ik dat soort video's niet meer. Dat ik het gewoon kut vind. Want die strike die kreeg ik pas 4 jaar nadat de video online was. Dus alle oude shit wat nu nog van mij online staat, kan ik nog steeds op gestrikt worden. Maar ik zou zeggen, stuur mij even gewoon het filmpje op en zeg gewoon, hey, je hebt een waarschuwing. De content die je hebt is verwijderd en je mag het niet meer doen. In plaats van, oh, je mag 1 dag niet op Twitch. Slaat nergens op, ik kan 1 dag niks. Maar ik kan dus ook niet bij mijn bot Rick zeg maar, die kan ik niet bij, want dan moet ik via Twitch inloggen. Dus dat zit allemaal met elkaar verbonden, dat is knijter irritant. Was absolutely the way to go. It's classic gameplay return to classic maps. I think to your point on these maps it makes perfect sense, especially with the familiarity. Pure poep. Even for new players, you're gonna figure these maps Ja, de discs waren leuk. But it's Je moet ook niet naar een beeldsleer kijken van de man. Hij was gewoon een dronken rust die op zijn bek ging of zo. Maar ja, YouTube laat de strike zien en het filmpje erbij. That's not the only piece of classic gameplay that you'll see returning in Modern Warfare 3. En dan weet ik nog van, oké, dat is dus fout. Maar Twitch doet dat niet. Die zegt gewoon van, je kunt niet meer op je account. Succes ermee. Nee, maar ik heb dus bijvoorbeeld een sub op Mark. Stel, die zou ik uit willen zetten. Dan kan dat niet. Ik kan niks.
you know, and in both of those things, really the core was we wanted players to feel responsive and feel like they had a lot of options. So we know that when you commit to doing a slide, you're stuck on a pretty. Ja, het mag voor mij best wat strenger worden op sommige gebieden, omdat er ook natuurlijk veel kids naar kijken. Maar een kat die zit te poepen, kom op zeg. Dat gaat niet om streng. Dat is gewoon bullshit. Deze map ziet er wel geinig uit of zo. Ik denk niet dat ik hem leuk vind. Uiteindelijk haat ik hem. Wow, wat een leuke scorestreak. Die hadden we er nog niet, zeg. Wow, wat nieuw allemaal. Wow. We have our movement kings and queens getting around the map in new and interesting ways. Now, Greg, time to kill. Or TTK. Ja, Trine, hier kun je lol op. Je gaat al je oude bekende shit weer doen. It's complex. It has a lot of different moving pieces when we talk about it. Can you give us details on what to expect in terms of time to kill for Modern Warfare 3? Yes, I can. I can give you the exact details. Yes, you can! Yeah. This is the guy. Only the exact details. Only the exact details. So rather than 100 health, we have 150 health across all of our players. So that's got parity with Warzone. So that is parity with Warzone, what's currently live in Warzone. Yep. Ja, maar vandaag Inside laat dat niet op YouTube zien, die filmpjes. En dat is tv. Als je gewoon betaalt, dan mag je alles. Lekker kleurrijk. Oh, ik vind het niet echt, het is heel geel weer. Het is rust, het is die chaos map. Ja, maar heel geel allemaal. It does less damage. So we've kind of normalized those and closed the gap between them. And what that allows for you as a player is you're able to really have this experience. Ah, is oké. Ik denk dat het wel een grappige map is. Is het een leuke map, Mark? Vind jij hem leuk? Dit vind ik een chaos map. Ja, wat is chaos? Shipment chaos? Nee toch? Ja, op sommige momentjes ja. Je hebt iets groter is die hoor. Ja, iets groter. Iets kleiner dan Shoothouse denk ik. Ja, dat wel. Ah, ik denk dat hij wel leuk is. En ze campen vooral daarboven op dat olieplatform. Ja. Ah, dat wordt een leuke map. Ja, het is gewoon een oude map, ja. Het zijn allemaal oude mappen, joh. Yo, TDS, yo. Maar voor de mensen die op Twitch kijken, of nooit op Twitch kijken en nu op YouTube kijken, dus vanaf morgen ben ik weer live op Twitch. Je kunt me nu niet volgen, want ik ben geband. Maar morgen ben ik weer unband en dan kun je me volgen. Dus dan weet je het wel. Join de Discord maar, dan kun je alle info zien. En ook mijn Twitch accounts en al dat soort dingen. Very nice! Doe even een duimpje omhoog als je dat nog niet hebt gedaan, want dan halen we even die 100 likes, oké? Doe het voor Call of Duty en voor mijn gebande Twitch. Waarom zit hier een moeder te spelen? Wat is dit? Waarom worden moeders uitgenodigd voor dit? Yo, Trine, jij had ook wel naar LA kunnen gaan of waar het ook is. Zitten gewoon moeders in te spelen. Jongens, hoe heet die zijn wapen? And for any like sweats out there, I think it's important to note this is it takes like an assault rifle and turns it into almost like a little bit of a sub, where you can kind of like push corners. Ja, je kunt je wapens nu heel lijp tunen, hè? Je kunt nu aftermarket dingen kopen en op je wapen zetten. Dus je kunt een handpistool machinegun maken, van een machinegun kun je een handpistool maken, bij wijze van spreken. Dat is wel vet. Kijk dan hoe vet. Wat is dit voor één? We just saw it here. We're seeing some clips of it. Yep. Ja, dat vind ik dik. Very good. Having used it myself, I can see the application for it, and I think we're going to see some awesome outplay opportunities. Like players are going to go nuts with that feature. It's also nice just if you have a specific playstyle. Adam, you mentioned it's really great for close quarters combat. Pay to win. Nou ja, gewoon pay en dan you win. Easy toch? Mark, dat is wel voor jou pay to win. It's there if you want it, and if you're not into it, dan verkopen ze wel goed aan, toch? It's an option. It's again that optionality for players. Choose how they engage with movement and all of these new fun toys that we're. Ja, ik snap ook niet dat er een moeder kot staat te spelen. Dat gaat nergens over dit.
Ja, zeker met tijdsverschil. Jetlags. Oh, anders was je wel gegaan. Ja. Oké, als je uitgenodigd was, dan ben je niet gegaan. Dat was te ver weg. Ja, anders wel gaan hoor. Ja, wel? Ja, alleen als ik dan vrij moet gaan van werk. Oh ja, oké. And you know, just talking about the options any player can use. Somebody was running a shotgun a second ago. Now we're seeing somebody with an AR. There's snipers up at the top of the tower. Wat me heel erg opvalt is dat Call of Duty echt heel erg al die vrouwen uitnodigen. Er zit echt heel, volgens mij is de helft vrouw, de helft man. En daar zijn ze heel erg mee bezig. Maakt mij niks uit natuurlijk. Maar ik weet zeker dat er veel meer goede streamers zijn. Met veel meer viewers dan die woke shit die hun aan het doen zijn. Ze proberen heel netjes binnen de lijntjes te tekenen bij Call of Duty. Alleen het is een moordspel waar je alleen maar dood zit, schiet iedereen. Beetje dubbel, weet je wel. Nee, ik heb niet veel views, White Tiger. Ja, je merkt echt dat Call of Duty heel erg bang is om gecanceld te worden. Die zijn heel erg bezig met X or Twitter, and make sure you tweet or post hashtag CODNEXT and hashtag sweepstakes for a chance to win one of 50 sets of the Ghost Bomb collection. So follow the channel, tweet the hashtags for a chance to win a set from this awesome lineup. And let's just go ahead and jump right back to the gameplay. And Greg, you know, we'll toss one over to you here. So for anyone who has been playing Modern Warfare, €70 kost de game. you know, we now know like their inventory. That's going to be making its way over to this game, which is really, really cool. And it €70. Er is weer €10 bij opgekomen dit jaar. Of is die bij Battle.net toevallig nog 60? Of kijken voor je. Ja, kijk eens als je wil. Daar ben ik wel benieuwd naar. Op de PlayStation, als je hem digitaal haalt, is die €80. Is available for you day one in Modern Warfare 3, so you can go ahead and use that. Any operator that you've purchased or that you've unlocked as well. So if you got that spawn operator from Season 6. The Season 6 Battle Pass is coming with us. Even kijken, de standaard editie kost €70, de vault editie kost €100. Ook op Battle.net. Yep. Nou, €70 en digitaal is die €80. But don't worry, the grind is still there for the Modern Warfare 3 weapons because it has its own set of. Oké, dus de PC is iets goedkoper daggebied. That you can go in and grind your heart out for those. Wat een geld allemaal! Yeah, we're going to talk about some of the other new Hier challenges op PlayStation, de kost de vault editie €109. But exciting to hear that the camo grind ja. is real. Ja, dat zei ik ook al, ja. Before we know it. Ik ben pas net gejoind, maar wat ik zie is exact hetzelfde spel. Yep, nieuw spel, of hetzelfde spel, nieuwe mappen en nieuwe guns. Maar op zich, ja, ik weet het niet. Dat maakt mij op zich nog niet eens zoveel uit. Nee, dat is een mini-Uzi. Die zit er dus ook in. Nee, dat is een wapen die je zelf kan maken met de aftermarket guns. Je kunt aftermarket dingen erop gooien om je guns uit te breiden. Ik hoop dat de game een beetje anders aanvoelt of zo. Dat hij wel wat sneller aanvoelt. Ik vind hem een beetje slow. Laten we zo zeggen, als je nu met een LMG loopt, laat dat dan de SMG zijn van Modern Warfare 2. Weet je wel, iets sneller allemaal. Is an amazing experience to come in day one. It is. It's very important for us to honor our. Ja, er komt wel een nieuwe map in Warzone, ja. Daar wacht ik op, want die gaan ze vandaag laten zien. Dus we moeten zomaar bier pakken, Mark. Ik zie trouwens ook weer rode stipjes op je kaart als iemand schiet. Dus we mogen silencer weer flink gebruiken. Ja. But being able to have those weapons, being able to make it work with all of the attachments, we're actually doing tuning on those weapons as well, so they're not going to be exact. Rob heeft er wel zin in. Get those balance pass. Yeah, ik ook wel. Gaat de 10e gelijk beginnen van november. En dan stop je de 12e weer. Our friends at Binox have been able to put in detailed weapon stats for us, and it is
Maar Mark, ga je dan bier pakken zo? Ja, eentje. Morgen vroeg op. Oh. En morgenavond Horror And that Night. brings up attachment tuning. Attachment tuning Horror is Night? very Nee, morgenavond is Call of Duty Night. It is. Ja, voor mij Horror Night om 10 uur. Yeah. Wat dan? Ga je film kijken? Yeah, excellent stuff. Ik heb die Horror Night al gereserveerd. Ik ga dus vanmiddag even call doen. Oh. What I had already used is gonna come with me. Nicki Minaj is coming with you. Thank you so much. That was what I needed to know about. You know, not Spawn. Although I do love me some Spawn. The Barbs are thrilled. Kim, we are seeing Pak een sixpackje bier, Mark. skins and weapons Oh. on our creators here today. In fact, right Ik now, moet zeggen, door jullie heb ik wel een leuke 3 oktober gehad. check that out. I believe Ook was this het is online. from the Modern Warfare 3 Vault. Een leuke, je was om 10 uur al moe. Some additional info. Yeah, happy to. So what you're seeing right now are the Ja. weapon demos that are going to be in our vault. Ja, maar je was om 10 uur wel moe, toen zei je niks meer. So there's the Crimson Ja, Fate dat was is Wel, one. dat was wel jammer. Carbon Fate is the other. Daarna heb ik alleen maar brandweer gehoord eigenlijk. Het was meer brandweer ontzet. Ja, door hem kon ik niet lullen. Plus all of their attachments. Kon jij niet lullen door hem? Reactive. So the better Ja, dat is you een do beetje in veel the te match, the kletsen. more eliminations you Oh. get in a match, the more you'll Is start dat to see Diamond that skin? visual change. Nee, Nicki Minaj gaat gewoon mee. And as you can see also, the operators have their own versions of this. These Ja, are je kun nu nemesis een diamond skins. skin of zo So krijgen. there is a blue version and a red version there. The blue version goes on Price and Ghost, and the red version goes on Warden and Makarov. Those are the 4 operators that get these skins. Same reactive tech, so you're going to see a little bit of the silver, metallic, shiny looking skin come up. Ah, leuk hoor, wat heb je een mooie pony, meid. I've seen a lot of Warden hype on the internet, so I think people are really Dat is nog excited wel een to joekel van de see her headset. Yo, in Vlodder. that skin in Ja, ik particular. snap niet waarom die mensen zulke domme headsets op moeten. Waarom niet gewoon een klein microfoontje zoals op tv? That effect actually will scale back if you stop getting killed. Met een oortje in gewoon. Exactly. Yeah, gotta do well. Gotta keep on streak. You wanna see the fun stuff on screen. Yeah. We need you to perform. So those will be awesome. People will be popping off having these awesome effects go. Is wel around dat je de that skins as well. meeneemt. Ja, nou ja, dat had ik wel gemoeten denk ik, anders kregen ze commentaar. Dezelfde game uitbrengen, maar dan niet de skins meenemen. Dat kan eigenlijk niet, hè. Maar het zou een DLC zijn. Dus het is gewoon een DLC, zo moet je het zien. Alleen je betaalt gewoon €70 of de PlayStation €80 voor de DLC. Play in a different way just off of one part alone. Yeah, Kijk, dit is die gunsmith nou, hè. A little bit of it where this is our LMG that has a bullpup conversion to it. So they're full conversion. Kijk, dit is een handpistool, maar die vergroten allow ze. these weapons to really go cross class and to change up. They are meaningful, powerful changes to And that's a every weapon. Renetti. That's a Renetti that is actually turning into an SMG Maar ja, with this conversion kit. It's like a 3D ze maken het wel heel leuk dat je die wapens kan tunen, maar uiteindelijk speelt iedereen met de meta-wapens. Dus je hebt er nog geen reet aan. Ze hadden er net zo goed 2 smurfen neer kunnen zetten waar je mee schoot. Want als je gewoon met een smurf schiet, ze uit zijn kont gaat zo. En dat is de beste gun, dan pakt iedereen die smurf die uit zijn kont gaat schieten. So we're gonna see, we call them amps. Yo, Nico! Acronyms here, guys. So we have 2 amps that are coming to beta. Nou, zo terug, yo, yo. But how you're gonna unlock them at launch and beyond? You want to talk a little bit about those challenges? Yeah, so in beta they unlock a little differently than they do at launch. So at launch they're actually we have a new system called weekly challenges. It is Broodje racefiets, ik vind het camp altijd wel meevallen in Call of Duty. Je hebt af en toe een potje, maar I was worried it was like bi-weekly. ik heb er niet zoveel last van. Trick question. Yeah. Thankfully, it is every week. And then the reward for getting all of the En vooral in het begin. In het begin is Call of Duty leuk, want dan speelt iedereen nog, alle noobs. En na een paar maanden spelen alleen de tryharders nog. En dan wordt het ook steeds meer gewoon zaad of zo. Maar omdat dit de oude mappen zijn, weet ik de campplekjes. Mark, als ik jou zie campen, hè, dan stop ik een baksteen in je oog. Ik heb het vroeger wel gedaan. Ja, nee, dan krijg je een baksteen in je oog, hè. Terminal komt weer terug? Volgens mij wel. Tuning! You know, just more of a look and enjoy, you know, the game as players. We want Warzone! We want Warzone! En een helemaal nieuwe map voor Warzone. Ik hoop het. Done that many times. So, you know, this is, again, it still just baffles my mind that I'm looking at, you know, these maps in 2023 and I'm just excited to play. Ja, Aprix, ik blijf spelen hoor. Ik ben level 600, bijna 700. It's a wonderful feeling to have.
And then also on top of that too, just to see the way that players can interact with the ways. Ja, Turtle jongen, wat een camper jongen, niet geloven dit. En maar campen hè, en maar campen. Jullie zijn gewoon degene die het helemaal verplaatst, verpesten. Ik denk dat ze deze keer Enschede hebben nagemaakt, kun je niet maken jongen. De vuurwerkramp. Yeah, I mean, I think it really was a big part of the context for the players. You know, it's not just a UI menu with choices, that were sort of ambiguous. It was a little bit, we wanted to make sure... Rob werd laatst gekikt omdat hij te lang campte. Kicking for idle. Internally is this thing where every piece of gear that you brought in did something meaningful for your loadout selection. So ik weet niet of hier een drone in zit. Ik weet niet of hier een drone zit. Ja. In Warzone zit een drone. Warzone, niet de normale multi. Nee, oké, maar we hadden het wel over Warzone. Ik ga COD cancelen. Nou ja, als ik maar 1 drol zie liggen in die game, dan ga ik het reporten. Want oh wee als ik een drol zie. Ik ben zo klaar met die drollen. En dan is hij straks te goed. Report het voor hacker. Wie? Ja. Ikke? Nee, dan vinden ze het te goed. Ik heb het vroeger vaak gehoord. Hacker. Jij hacker? Ja, ik heb het vroeger ook wel eens gehad hoor, toen ik te goed was. En Monkey al helemaal. Mark, ben je dronken, Mark? Nee. Ja, ik hoor dat jij zegt dat je te goed bent. Welk modmenu had je, Mark? Ik had niks, joh. Oh, oké, joh. And behind there are all the players that are behind that screen, which is so cool. I didn't even know that was a thing that you could do. 15 years in this industry. Welke map is dit? Estate? This is Call of Duty, baby. Yeah, you guys go big. I respect it. I like it. Yeah, love it. Love to see it here. We get a few of these games wrapped up, but there's definitely this sense in the room of like, all right, Q next, go next, GG go next, go next. Mark, zit je aan de whisky? Every day I come into the Ja, ik denk dat Mark aan de whisky zit. Get into a match as quickly as possible, and start playing. And it is just fun to watch them play as well, because there's so many things that they're doing. Like earlier we were watching a circuit around the estate house, and that movement just looks so hot going through it. So being able to mantle, being able to, we have een rondescope, zie je dat? Uit Vanguard. Oh, dat ziet eruit als een chill scopeje. Een beetje Vanguard-achtig. I saw a couple people pop off with Battle Rage, so Battle Rage is back. Battle Rage is back. It's actually moved into the tactical slot. Well, Battle Rage is back. Nou, yay. We have an awesome vest, the engineering vest, that allows you to take 2 tacticals. As maybe we didn't touch on the vest. Actually, yeah, let's talk about some of the vests. Yeah, so the vest is a really big piece of that. Like, it is our main core piece of gear. Kim touched on how we contextualized everything. That vest is, we're contextualizing what you're actually. Volgens mij gaat die drone naar iemand toe, die gooien en dan gaat hij op een doel af en dan ploft hij. Your tacticals, what tactical slots you have, how many you can take, how many lethals you can take, how many, well, you get 1 boot and you get one glove. You can't take multiple gloves, but how many gear slots you can actually have. So with the engineering vest that I just mentioned, you're getting 2 tacticals. Ik vind het alleen zo jammer en zo dom dat ze nog niet play of the game hebben. En er is iemand met 1 kill. Man, Mark, wij hadden ook uitgenodigd kunnen worden, jeetje. Kiezel, nee, ik kan niks doen. Ik heb alles ingesteld staan op PlayStation 5. Dus als ik nu dingen wil doen, dan moet ik weer dingen allemaal terugzetten. Maar dan moet ik het morgen weer allemaal terugzetten. En ik vind dingen zinken klotenwerk. Dus nee, ik zit hier op deze bank en ik kom niet meer weg. Familiar with Call of Duty, I imagine most of our people watching are. That is your core loadout. So you have your normal. Yo, Prime Postman. You get your tactical, lethal, primary, secondary. Nou ja, er zit nog een delay op, heb ik horen zeggen. Dus ik moet dat sowieso even fixen. So with the infantry vest baked in right away, you're getting that tac sprint refresh even faster. And also a little bit of it extended. Maar ik snap het niet. Ik heb vanmiddag gefilmd. Ik heb gewoon een auto getest, die crashte. Alles was perfect, de geluiden. En ik ga live. En bam, niet goed.
strafe speeds as well in there. Dus alles stond goed, dus ik weet niet wat het is. Ik denk dat er gewoon door het dubbele geluid heb ik denk ik de verkeerde geluid gemute of zo. Dus het zal een kleinigheidje zijn. Nee, alles staat goed, Jan. And it's really helped out a lot with how we balance the game in that sense. Because now what we've Everything is good. Let you take more than we normally do. Hey Rob, heb je al feest dan? Heb je al verjaardag? Voor de mensen die het niet weten, Rob zijn dochter is jarig. Ja. What you're talking about, selecting the vest, selecting the boots, it's gonna come at a cost. Dus Rob, binnenkort kan ze de rijbewijs halen, kan ze jullie wegbrengen? Ja, dan hoeft hij in ieder geval niemand meer weg te brengen. Maar ja, dan wordt zijn auto in elkaar gereden. Je weet hoe dat gaat. Wat? Dat gebeurt zo. Kijk, en als ze een beetje op de vader lijkt, dan gaat de fiets er zometeen uit, hè, zodra de rijbewijs binnen is. Dan gaat de fiets naar de stort. Ah, Rob, voor jou is dat niks, joh. Let's talk. I haven't seen anybody get one yet. I've seen a couple of streaks. Wie zijn ook al die mensen? Ik ken zo wat niemand. Ik ken ook bijna niemand. Ja, wel een paar. Well, for sure. I mean, the equipment selection we have in Maar je kunt precies zien wie goed is en wie slecht. Die is niet zo goed. Nee, die werd neergeknald. Ja, maar dit is de map, Skid Row. Oh ja. Je hebt Mr. Dalekje, die ken ik wel. Ik zit te kijken, maar... Equip the breacher drone. Yeah, that's your option. It'll explode on impact. The counter to that one, though, it's slow moving enough. You can shoot it down if you see it in the sky coming at you. There you go. So in addition to that, we have a mosquito drone, which you shoot into the air, and it basically encircles an area and then dive bombs an enemy when an enemy approaches that area. I will in fact say that my experience A mosquito drone. Has been Nice. Like, as annoying as a real mosquito. Ja. They plague me in matches when I've play tested and so I'm... Kijk, een PC-speler. Donders. Knoesters. We have something called the ACS, which is affectionately called the capture bot on the dev team. So it's basically this box that you throw down on a dom point or hard point, and it'll capture the point for you. So you can hang back and get in cover, and then let it capture the point for you. So when Mis ons oude vertrouwde kotje, die blijft ook nog wel bestaan, hè, die oude kot. Mark gaat namelijk nog door totdat hij alle skins heeft. Dus die is nog sowieso een half jaar de oude kot aan het spelen, toch Mark? Nou, in ieder geval voor deze skins ga ik even van dit seizoen. Ja, alle skins toch, wou je? Nee, niet alle skins, dus al die horror skins wou ik. Ja, die komen ook nog allemaal de store in, die allemaal kopen. I was pretty proud of myself. It was pretty epic. And then you went on to drop a nuke and have a big game. You know? Yeah. Not that good yet, but okay, alright. He drops 100 and shipment guys. Maar dit is gewoon echt exact dezelfde kot. Ik zie echt geen verschil tot nu toe. So yeah, we just have a bunch of fun stuff. Je bedoelt met de oude Modern Warfare 2 uit 2009? Nee, die we nu al de hele tijd spelen, het hele jaar. Ja, het heeft alleen een beetje... Uit 2009 heeft hij wel wat verschil, Mark. Ja, hij heeft alleen een beetje de dingen van Vanguard overgenomen, dacht ik. Welke dingen dan? Scopes enzovoort. We hebben 1 scope die niet rond was. Wat nog meer? Wat heeft er nog meer uit Vanguard dan? Nee, dat dingetje uit Vanguard. Alleen dat? Oké. Ja, nee, dan... De Guardian, dat is ook een oude killstreak. Van? Vanguard. Ik dacht uit Black Ops of zo. De hitmarkers ook. Ja, het geluid klinkt iets anders, hè, de hitmark geluid. Maar ja, als dat alles is... the vicinity of the comp scrambler, but you can see where it's active on the map. So expect. Hij slide wel sneller, dat vind ik wel nice. Dat is het enige wat ik tot nu toe zie. Die sprong duurde nog best wel lang voordat hij kon schieten. Ik wil gewoon dat je kan springen en dan meteen al kan schieten. Dan maar wat minder accuraat, maar dat je wel kan schieten in ieder geval. Van mij apart dat je dan zo schuin zo schiet en dan richting het mannetje gaat. En dan een keer heen en weer gaat en dan naar het punt toe gaat. Maar dat je wel kan schieten in je sprong. Nu spring je en dan doe je niks met je wapen, dan land je. En dan ga je je wapen pakken.
En daardoor wil je nooit zo om de hoek heen duiken. Maar anders kun je echt zo om de hoek heen duiken. Zo als de Matrix zo. Bam, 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 bam. En dan zie je Mark zo. Mark, wat ga je pakken? Ja, ik denk dat ik dan Superman ben. Hallo Kai. How you doing, man? How you doing? Nou jongens, wat geven jullie voor cijfer nu voor de multiplayer? Niet allemaal te hoog inzetten natuurlijk, hè. Mark van de Matrix. But that wraps up our core 6v6 gameplay for the day. Ja, I'm good, Kai, I'm good. Een 9? Zo, Apex. Een 2? Een 2? Nee, dezelfde game als dit afgelopen jaar, Jan. Een 3? Het ziet hetzelfde uit als de oude COD, die is best. Oké, even stil jongens, wat is dit nou? When they speak of me, they want to lock your doors. Dat is een oude trailer, hè? That's cute. Coole skin, joh! Nou, als je een pre-order, dan krijg je weer extra veel op de PlayStation. Announcing the PlayStation exclusive Lockpick Operator Pack, including the fan-goated Lockpick Operator skin, the American Gothic blueprint, and the Starry Knife melee weapon blueprint. Lockpick is a cunning art feat with noble motivations. Oh, skins. Ik heb het nodig, want daar word ik beter van. Geef me meer skins voor meer geld, alsjeblieft. Meer, meer, meer. Ik wil al mijn geld verkloten, please. I didn't know she was a PlayStation exclusive operator. This is my main in all the playtests. I auto-lock Lockpick. It is how it is. Did you know she was an art thief? I didn't know she was an art thief. I was like, Thomas Crown Hair, hello, it's me. Ja, ik wil meer skins. Oh, ik wil meer geld. Ik wil heel veel horror skins. Ik wil Mark zijn portemonnee naar beneden zien gaan. Zijn saldo. Call of Duty next. By HyperX, the official peripheral partner of Call of Duty. We're all gamers. Ik heb een HyperX headset op dit moment. Big screen with TCL Q-Class QLED TV's up to 98 inches. Movement, the official timekeeper of Modern Warfare 3. Go to vmt.com/COD. Die moet ik hebben. Limited edition watch collab. Backbone, level up your play with Backbone and Call of Duty Warzone Mobile. And Lovesack. Lovesack Stealth Tech is a proud partner of Call of Duty Next, bringing unparalleled immersive surround sound to your at-home gaming experience. Dat klinkt echt heel gek. Lovesack. Welcome back to Call of Duty Next here at the Creators Arena. Everyone's getting ready to hop into the brand new mode, Cutthroat. And this is going to be a unique one because it's 3v3 action, so you're gonna have a little bit of a mosh pit there going on. There's a lot of threes in it. Yeah. It's fun to say. It is hard to say. Kopie van een Switch? Nee joh, dat is gewoon een controller die op je mobiel klikt. As long as your squad can take out the other two squads, that's how you're gonna win. It is inspired by gunfight. Die vuurvlam op mijn wapens maakt de sliding sneller. Ah ja. The thing that we like about it is it plays on all of our fantastic 16. Wat is dit? Kutrood? Kutrood. Kutrood. En dan doen we hierna Ground War en War Mode. Of niet? Gaan we die alle drie doen? Put these triangular spawns in. So because they're 3 different teams, you have 3 points. Triangle. You know, math, somewhere in there, geometry, brother. Een liefdevolle zak. Nou, inderdaad. And so it allows you to experience these maps in a way that you've never experienced before, which is part of that modernization that we like to talk about in the maps. And it's a fun experience to have. Ja, competitive kutrood. Ik weet niet hoor. One life to live mode. It's very fun.
You can regen your down teammates though. If you see so you got the revives. get downed, yeah, you can go over there and revive them. Ja, ik weet het niet, Miner. Het zal wel. Ze moeten wat, hè. Anders kopen mensen de game niet. En nu denken ze, oh, nu moet ik het kopen, want er zit een nieuwe game mode in. Mark! Ja? Oh, je bent er gewoon. Ja. Nou, gezellig. Ik ben er gewoon. Ja, je zegt niks. Nee, ik zit te kijken ook. Ja, maar jij zegt ik ga drinken pakken. Ja, ben ik al. Deze doen. Ja, dat snap ik. Is 5 minuten geleden. Ik bedoel, jouw commentaar. Wat voor drinken heb je? Heb ik al. Yo, zit jij in de bier? Yo, Mark, wat is dit? Ja, wat is dit? Ja, dan wil ik dat ook. Eentje. Ja, dan ga ik dat ook even pakken. Mark, vertel jij even tegen de chat wat je allemaal hebt meegemaakt in je leven. Ja, daar heb ik niet voor. Vertel even wat je van de Call of Duty vindt. Call of Duty Modern Warfare 3. Nou. Oh, he's down. So you can't get downed, but you and picked up by your teammates. Now, what happens when Call of Duty Modern Warfare 3. Ik moet zeggen van, ik vind het ziet eruit als een lekker game. Ouderwets mappen. De mappen waarmee ik ben opgegroeid natuurlijk. Modern Warfare 2009 heb ik toen echt kapot gespeeld voor dit. Nou, noem maar op. That flag there is now available, so they can go and capture that flag. Whoever, well, they got eliminated, but whoever gets that flag first, just like Gunfight, is going to do it. Okay. Between rounds, though, En kapot speel bedoelde ik ook echt gewoon tot het licht het niet meer deed. That triangle, right? We could put it in the center every time, but it gets a little difficult. Yeah. Gives players an opportunity to move around and like actually interact with more in the map, right? Yeah, exactly. And you're experiencing these maps in brand new ways. It is a lot of fun to have in there. That guy's got really cool hair. I was gonna say something, but as a person who has none, I figured I would refrain from it. No, I feel like if anything, awesome, it looks a lot like the Operator Oz in Modern Warfare 2, actually. Yeah. Oh, here we go. Back in Modern Warfare 2009 ben ik prestige level 10. Ik ben prestige 10 level 70 op de Xbox. En Mark, is Warzone al geweest? Nee. Dat meen je niet. You get situations like this where you're trying to figure out like how to use your, you could pop smoke here. And really just understand, because there's this tension that's building around, like, when is this flag gonna pop? Yeah. When do I want to go? When do I want to have my team rush in? Is that what you do? You throw smoke? You throw smoke right here, Greg? Ik zit maar te wachten op die Warzone, jongens. Nee, ze hebben de oude mappen gelaten zoals ze horen, dus klassiek. Ze hebben niks veranderd. Ik denk niet veel veranderd, ja. Yeah, we have the EMD grenade, which would be great in this situation because you just throw it out. Here comes the money! Money, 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 money for the dog boys! Money! Thanks! Thank you. Alleen misschien een grafische upgrade. Hey Brix, super bedankt voor je support, man. Dankjewel. Mag ik even een hartje in de chat hiervoor? Wacht, we hebben geen hartje meer. Mag ik een gehaktbal in de chat voor Brix? Gewoon dat het kan. Super bedankt voor je support. Hey jongens, proost, Brix, proost en heel erg bedankt, man. De oude mappen terugbrengen in Modern Warfare 3. Prima. Je moet wel flink verbeteren. Ja. Het zal grafisch wel gewoon geüpgrade zijn, that's it. Molotov, but like on steroids. So it just like does a big boom, and then also. Weet je wat het probleem een beetje in het leven is? Oh, dat is wel vette achtergrond ook voor al die webcams trouwens. Maar het probleem een beetje is, wij denken altijd aan nostalgie. Dus wat oud is, wat we toen meemaakten, vonden we heel leuk. Maar ik weet zeker als je die map nu weer opnieuw speelt dat je denkt, ja, dan ben je het heel snel zat. Dat heb je al zo vaak gezien, is niet meer leuk. Nieuw is veel leuker dan elke keer weer alles herhalen. Je had toch ook Modern Warfare 2009 remaster? Ja, maar alleen de campaign hadden ze daarvan gedaan, niet de MP. Oh, we hebben geen multiplayer remaster gedaan. Nee. Nou, dat boeit ook niemand, die remaster. With all of the movement, with everything that's happening. And high-rise is also great. You know, at some point. They're all unique in Aprix, their own way. dankjewel. Ben ik wat vergeten?
just to. Oh, okay. Well, you're gonna be alone. Look at that. You Nou split Jos, the wat ben ball. ik vergeten? How could I? I know. I think I love Favela because remember that play I was talking about doing with like the capture bot and Nog 77 that voor was kot. on Favela. Ja. There it is. That's why I got a Scheid. special place in my heart. I like the little second. Nee, nee, op floor de that I PC think kost die you guys 70. opened a window Maar ik ga voor that die wasn't dure. necessarily there before, so you kind of see down. La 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 la. Gehaktbal. Well, no. I'm sorry. Yes, Jos, dankjewel voor de September member. Oh, die staat nog aan. Oh, yeah, it's possible we Ja, are dat klopt. allowed to do that, but- Yep. There you go. Nice. Nou, dan kunnen mensen nog goedkoop sub worden hier. Ik ben natuurlijk niet meer live geweest op YouTube. En wat ik al zei, dat heb ik zelf aangezet, dus dat is niet iets van Twitch of van... September member. Hey Jos, dankjewel voor je support, man. Thank you. Dankjewel. We feel that they add a lot to the gameplay. And I bring the window up only because, to your point earlier, it's those small touches that you guys have really brought to these maps that make them feel unique and different and modern for the type of gameplay we're going to see here in Modern Warfare 3. Yeah. Well, while we have a moment, Ik ben mijn verstand vergeten. let's talk about some of the other modes as well. Ground War. Mag ik jouw verstand hebben? Nee, dankje, ik heb hem zelf nog. I want to dive back Oh. into it again because it's back. Het is nu September, inderdaad. September kan ook best. September. That are going to be coming at launch, and you know, I guess Kim, like, give us a rundown on Ground War because Ja, dat kan very wel. excited for this. Yeah, I mean, we're so happy that Ground War is coming back in Modern Warfare 3. Again, this is our big 32v32 mode. It's the biggest battle that we have in the multiplayer experience. Kijk deze map. We will be showcasing 3 new Ground War maps at launch, with 2 of them being playable in the Dit is open Favela. beta. Ja, en één ding is dan waarschijnlijk uit Warzone de map. Dus het ziet er heel Russisch uit. Dus het wordt een beetje verdansk. Power and Orlov military base. Laat me gewoon Warzone zien. Dat is het enige wat me echt boeit. Dit kunnen we morgen spelen. Die andere map. Warzone niet. Ik had hem in de Call of Duty chat gegooid welke mappen er zouden komen. Ja, dat weet ik allemaal. And we mentioned it a bit earlier, but War Mode is Zuidtober. Ja, dat klinkt ook goed, Apex. Ik had in februari altijd streamuari. En dan streamden we wat meer. Modern Warfare 3. It is awesome, and it is the attack defend mode. Adam spoke a little Nee, bit geen earlier, Oekraïne map. But you are Task Force 141 trying to take down the Kony group that has taken over a military base. They are launching ICBMs, and you are getting your tank out there, escorting your tank through a downtown area. Die naam gaan ze niet gebruiken. Doing it and not to have a blast with the ICBMs as well. Tenminste, daar geloof ik van niet. Het zou heel gek zijn, laat ik het zo zeggen. It was trying to come out and it just didn't happen. Yeah, I saw what you were doing there. I liked it, yeah. Oh, die wordt gefinished. Hè? It is that attack defense scenario where you are escorting that down the path. Oh, finishing move. Maar er zit 250 man te gamen en ik zie er elke keer zijn kop. Clear battle lines. That's the gameplay that we're going. Dus oftewel, ze hebben 250 mensen uitgenodigd, die gamen daar. Maar ze hebben maar een selectief groepje wat elke keer in beeld komt op de stream. Zie je dat? But it is linear objectives. There's 3 sets of them. And it is a fantastic experience that we're excited for players to get their hands on. Lots to look forward to. Ain't that the truth? There's just so many options, which is the thing that really sticks to me. Like, if you don't want to jump in with your friends and just, you know, play regular matchmaking, you could do war mode. Misschien is dit wel leuk tegen kijkers, 3 tegen 3 tegen 3. Feels like that was the mission of the studio here, to like really give players that Hij heeft aandelen, ja dat zou het zijn. Make the decision, go with your friends, play with Ik heb volgens mij ook aandelen in Activision, of niet meer? Nee, niet meer, dat heb ik niet meer. Geen vertrouwen in Call of Duty, sorry Activision. Ik heb Take-Two van GTA, daar heb ik meer vertrouwen in. Wij denken allemaal dat het GTA 6 wordt of GTA Vice. Het wordt GTA Woke. Let op. Thank you to Adam, Greg, as well as Kim for joining us here. But now we're going to head over to one of my favorite people. It's Maven, who's got a couple streamers that he's going to be putting in the hot and ready seat, presented by Little Caesars. Trust me, it's as hilarious as it sounds. Maven, who you got? Little Caesars. Thank you. You know, when I thought about being hot and ready, the first thing that came to mind was my guy Legion. Hey, I'm really proud to be the other bald guy on stage with you today. We're doing it. We're doing it. It looks beautiful. Listen, the first thing you said to me is how fun this is, and you're like, I'm feeling like I'm 18 again, out frying. Listen, I'm cranking out Wie is beers and Maven? burps right now.
Kent iemand deze guy? I just smoked Biffle. Where's he at? Nope. I don't know where he's at. Guy's incredible, but I smoked him with a shotgun. I'm feeling alert right now, Maven. I can tell the second you sat down, like my Oh, guy Maeve is die guy, maar wie is die andere guy? So far about just getting in, diving in MW3. Brother, all the fun stuff is really fun. The shotguns, the new tags, the new lethals, bro. I'm just out here doing anything to just make everybody angry. It's just angry as possible. I'm assuming. Well, was it a bit of a surprise at first? Like when you got in, like how much fun you were having? Like does it kind of defy expectations? Listen, I was 16 when Modern Warfare 2 came out. So all these maps that we are playing in Modern Warfare 3 right now, throwing back, bro, it's just like you picked it right back up again, and I'm bodying. I don't know, it's so fun. You're a talented and very handsome guy. Now let's talk about the chair. This is the hot and ready seat presented by Little Caesars. We were a little bit worried about what this is going to be able to handle, especially if I tried to sit on your lap. But this is the hot seat, dude. You like yourself some pizza? Listen, I was a little worried that the cardboard capacity, I'd be a little overweight. But I'm feeling really good right now. Toen was ik net 20. Bij die houtmappen. Was jij 21? 20. Ah, dan was je al een oude vent, man. 2009 was dat. Maar hoeveel kilo is dat terug? Wat? Hoeveel jaar is dat terug? Oh, there's just always comments. 14 jaar terug, 14 jaar. Oh, nou dat is voor mij wel 20 kilo terug. Voor jou? Dat is mijn grote broer. Ik denk dat ik ouder ben dan die guy. Hij was 16. Mark was 20, is 3 jaar ouder dan ik. Nee, ik was... Ja, ik was 17. Ik ben ouder dan die guy. Even oud of een jaar ouder dan die kale vent met die witte pet, nee. It moves smoothly than any other Yo, game Rick. played. I feel like it has a mix of like welke tv-zender? a little bit of a slower slide cancel, but Dit kun je niet op een tv-zender zien. It's very fast. Gewoon op de stream van Call of Duty. Of gewoon op mijn stream natuurlijk. But I will say that there's like these sneakers that allow you to like slide ADS, and I feel like that's better right now. Oké, dus je kunt dus schoenen kopen en daarmee kun je sneller sliden. Dus als je die boots koopt, sneakers, kun je sneller rennen en sliden. Ik ga voor de ninja boots. Nou, ik weet niet of ik daarvoor ga, die sliden en sneller rennen. It's going to be, very OP, and then I feel like the aim assist in this game is actually very not as sticky as other games. I feel like mid and far range, it's actually not as sticky. So that's definitely interesting. Minder aim assist voor controller. Mark! You're screwed, man! Ja. Hey Rick, doe even de groetjes aan mijn zusje, hè. Trine is ook, nou ja, die maakt niet echt uit, denk ik. Ik heb 2 weken vakantie. Dinsdag vliegen naar Egypte. Veel plezier, man. Dat is wel leuk. Level up your Modern Warfare 3 PC experience with performance multiplying DLSS3 and latency reducing reflex. Herman Miller Embody Gaming Michel, voor mij weer op met je mee. Dit wordt allemaal gesponsord gewoon, man. Entire portfolio of products at hermanmiller.com/gaming and Elgato, a proud partner of Call of Duty Next. Ladies and gentlemen, hello and welcome back to Call of Duty Next. My name is Miles Ross. I'm joined here in the fireside chat. I've got one Praga, we got OVP, we got Nameless, and we have Alley Cat on the corner there. We are going to be, I suppose, reacting is one way to put it now, but like, Wie zijn dit dan this is weer? one of the hardest jobs I've ever had to work in my life. I've never been this excited about a COD. Like Legion. Nee, ze zijn allemaal nog nooit zo enthousiast en zo excited geweest. Wat een bullshit. Lay it on, Miguel. Oh gosh, I mean, how cool is this? I think you get that element of nostalgia, the new kind of newness from the game as well. It's refreshing all in one. I mean, for me, I think it's got to be about the fact that you can kind of almost customize what you want to do, what type of Wat een gelul. Net alsof deze vrouw de hele dag dat spel zit te spelen. En 14 jaar geleden al. But there's a balance there as well. And I'm just so excited to see what type of player, first of all, I'll be, but especially our 2 MP experts over here, Nameless, Ali. I mean, you guys not only talk about multiplayer for a living, but you guys play it day in, day out, so many hours grinding. Nameless, what are you making of it so far? Yeah, I mean, you know me, I've been playing Call of Duty since way back in the day. Welke Femke? And for me, what this feels like is you're getting the classic maps, you're getting the best things that we Die net all aan het praten was. Call of Duty about, but you're also getting the best of the innovations of recent Call of Duties as well. So it's just been spectacular seeing. We played Hardpoint on Skid Row yesterday. Who could say that in 2023? It's been amazing, Ali.
No, it really has. I think it's interesting that you brought up like the play. Zij gamet wel. Deze gamet wel. Bringing up Warzone players, like their style of play is a little bit different from like what we see on a day-to-day basis, and even just normal content creators. They're going for snipes and stuff, and high-rise is obviously a perfect place for that. So I think the fact that the movement is so smooth, you see everybody. There's something for everyone, right? So I mean, it's been a great day so far. So far, so good. We have a little bit more time than we thought we'd have, guys, so we can delve a little deeper here. I think one of the coolest things, and the desk touched upon it a little bit, we got to experience yesterday when we played. We're making the most meaningful decisions ever in COD when it comes to our loadouts now and our perks. So what vest I'm wearing, I ran the demolition vest. It means I think I lose one of my tacticals, but I gain like 2 lethals, which turns me into a killing machine, quite frankly. The breacher drone. Die is zo knap, alleen die heeft ander haar nodig. Waar halen ze die meiden vandaan? Dat is niet zo moeilijk. Gewoon op Call of Duty zitten al die meiden klaar voor je. Nice Rick, ik heb nooit op de meerwaarde gezeten alleen. Dat bestond nog niet in mijn tijd. Ik zat op het LTS. Christian Huygens College. I fired away, I shot down my own breacher drone. But it's just one of many fun new items that we have to play with here. And again, way out of my league. Oh nee, Femke, dat is... What kind of gloves am I wearing in this loadout? Nee. Wait, am I stationary? I might have the strafe speed. Kom wel goed, je moet nooit denken dat het out of your league is. Als je zelf maar aardig bent, dan komt het goed. Hey, Femke joint, die is aan het grinden in COD opeens, wat is dit dan? Femke die speelt opeens Call of Duty. It's going to be absolutely amazing. I'm so excited. I want to hear what you think as well as the fact that you can turn nice, Rick. a pistol basically into an SMG. You don't need a perk. You don't need to have that on. You can literally do that yourself with guns and get it to the way that you want it. I mean, running basically a secondary SMG with an AR. I mean, that's just stunning. We heard them talk about it too with like the aftermarket weapon attachments as well with the weekly challenges. So jongens, jullie zitten alleen maar naar die meiden te kijken en meisjes. Het gaat om de game. I saw a tweet from Scump on the timeline, a 10-piece with the Renetti. So when you turn that into an SMG. Weet je wat was mooi is? Dat Call of Duty horloge die daar net te halen was. What are you most excited about? You play so much. Die is echt dik. What type of player do you think you see yourself becoming with Modern Warfare 3 now? I just gotta order some new controllers to get used to breaking my thumbsticks all over again, honestly. Nice team, nice. That's something that is really close to the hard the game. The competitive style is getting into the slide. Mark kent de game al, dus die kijkt naar kerels. But also, I just want to talk about the fact of like, ja, dat kan toch gewoon, Mark? When a lot of these maps were even vleeskeuring tussendoor kan, zeker. My bad. But yeah, like I was watching my dad play, but like I don't, like those are core memories for me, but I never really got to load in, and so like now as a 23-year-old getting to load into these maps and kind of like nostalgia of, oh, I kind of recognize this, like I kind of know this map, but like not knowing every nook and cranny just yet. I like, kind of know it. New to me, but it's also nostalgic at the same time. And to Ali's point, like think about running around. Ja, Aviel, ik heb precies hetzelfde. Maar ja, hey, ik zit ook wel best. Ze hebben allemaal een baard. And cancel it as well. So there's so many different things that people are gonna get into this game and figure out. Ja, maar Rob, als je tegenwoordig geen baard hebt, dan word je in één keer voorgezet als meisje. Je weet hoe het tegenwoordig gaat. Dus die mannen die denken allemaal, ja, ik moet maar een baard nemen, want ik heb geen andere keus. Anders gaan ze aan mij vragen wat de pronounce is. Ja, de gelul, jongen, van die mensen. I don't give a shit. While sliding in, well, MW3 is the game for you. But yeah, and we've got a lot of cool stuff. Times all the one times optics, so anything red dot, a lot of the hollows. None of these. Ik heb ook een baard, dat is wel waar, ja. So heb ik ja, ik heb nu, ja. Sped up tremendously. We were messing around with attack stance yesterday as well. I mean, sort of the canted approach to take to your weapon. Weet je wat ik nog ga proberen? Morgen in de stream wil ik mijn Stream Deck hiernaast hebben staan. Dan stel ik mijn Stream Deck even in dat ik kan inzoomen op ons en dat soort dingen. Wie heeft er nog meer in de chat een baard? Gewoon zoals ik of langer. Femke, niet zeggen dat je een baard hebt. Oh nee, die meiden is nu niks voor mij. Als ze zoveel praten, staan ze zo buiten. Oh, jij houdt van rust en dan kijk je naar mij. Brian niet. Oké, Mattie heeft een baard. Mattie heeft een baard? Rick heeft een ringbaard. Mijn oma heeft een baard. Oké, ik heb een ethisch snor. Vreselijk.
something also is taken away from you. So that balance is so Nee, important zeker in niet. all Had niet. Call of Nee, heel veel op 18 hebben geen baard nog. I mean, footsteps are silent. Jou kan ik op pauze zetten als ik er klaar mee ben. Bart in de kill. Ja, oké, dat telt ook wel, Stefke. Mark, heb jij een baard? Pas eraf gehaald. Dus ik heb toch een klein baardje nu. Dat meen je niet. Een stoppelbaardje. Ja, een beetje schuurpapier. It's exciting to be reminiscing and reminiscing for Oh, very, wel very good leuk. reason. As we talked about earlier, we are celebrating Call of Duty's 20th anniversary, which is an amazing milestone. And Ja, 20 jaar Call of Duty. We gaan het vieren met een DLC. Een kopie van de game die we vorig jaar hebben uitgebracht. Applaus, applaus. Heel knap. Wat verwennen jullie ons? De Black Ops 3 Animated Emblem. De volgende Call of Duty, wedden dat dat modern wordt? Black Ops 3. Nee, 2 jaar breekt hem 2024 uit. Maakte die Black Ops? Maakte die Black Ops? Ik vind Black Ops 3 dus een hele leuke... GTA doet een wat uitgebreidere DLC. Hey Loik, zekers. Mark, heb je hem al op? Incredible memories that have been had on Call of Duty. Ali, what is your earliest memory on COD? Oh. Well, I know I talked about playing with my dad, but I think one of the more core memories Zeker weten, is I Mark. can't wait to Zo ben ik weer, hey Adriaan. the new and exciting stuff. Je hebt niks gemist, kan ik je vertellen. Has to be with We luisteren al zombies. 2 uur naar gelul. When I was in middle school, I'd go 1 over uur. to my friend Anastasia's house, Oh, and dit we'd go wacht in our op Ground basement, War we'd turn eigenlijk. off all of the Ik lights, bedoel, and then we'd Warzone. load up split-screen zombies. Ja, ik with zit te a wachten op big TV Warzone. on the couch, and just all night on her Xbox, just sitting there playing zombies on town survival, you know, going as far as we could, training them around the lava pit in the center. So that's definitely like a core memory for me. I love to hear that. We're going to be Weet je wat voor mij een leuke memory was? Dat we ons helemaal naar de getver aan het zuipen waren. En dat Call of Duty een CD-hoesje had, die lag daar en daar lagen witte lijnen op. Ja, fantastisch was Call of Duty. Echt zulke goede herinneringen aan. Dat ik daar niet zit om mijn verhaal te doen. Ik heb geen baard. Ik kijk al 6 jaar naar je video's. Nice, Hanky, nice. Nou, welkom. In addition to open beta early access, all those Je krijgt dezelfde game als je betaalt. Tot snel. Get an exclusive look at the lockpick operator pack at MW3's launch. Oh, krijgen we nog een keer de lockpick te zien. Oh. That's another one that we saw on the desk. And I mean, there's so much to break down. Je praat door de trailer heen. Going through every single detail, but Ali, what did you make of it? She's freaking cool. Like, I know Stephanie talked about how she insta-locked. De volgende GTA speelt zich af in Japan. GTA 7 misschien, ja. She is cool. Denk het alleen niet. With the blue camo as well. Very excited to see all the crazy skins. We've got a tease of some of those skins in the game already. The trailers, you name it, it's all happening. But lockpick available. GTA 7 komt op zijn vroeg pas over 15 à 20 jaar. Dus. On MW3's multiplayer mode so far, and over the past couple of months, I mean, I suppose that was the best way to put it. We've had some teasers, we've had some insights, we've had a few leaks of the return of GTA Drift. and what that means to Modern Warfare 3's campaign. All that in store Ja. very, very soon. But now, though, friends, Van de afbouw van Brussel. from our friends Stefke. at Treyarch, here is a look at Modern Warfare Zombies. Ik ga niet in op mensen die vragen wanneer ik welke game moet gaan doen. Hé, wacht even, trailer. Zombies, Mark. Oh. One of our patrols reported hostile contact. Then went dark. There's one! I can see him! Oeh. You will infill into a low threat zone. Nothing gets in. And nothing, I say again, nothing gets out.
Monkey Band. Welcome to Operation Deadbolt. Ja. Ja. Ja, dat is... Ik weet het niet. You just got a sneak peek at the end of that trailer of the Soul Harvester weapon blueprint. More on that in just a bit. But now, let's welcome some very special guests from Treyarch. Niet zo'n fan van die zombies? Ik ben nooit een keiharde zombie-speler geweest. Ik vind het allemaal een beetje te overdreven, zeg maar. Maar misschien in een open world survival game dat het wel leuk kan zijn, hoor. Fired to be here. Yes. It looks awesome in here. We just swapped over to a little undead purple in the back. Het zag er wel leuk uit. The ambiance. Maar ik weet niet, dat moet je echt spelen. Ik bedoel, een paar zombies die je ziet rennen, die kapot geschoten worden, dat is nou voor mij niet te zeggen van, oh ja, wauw, beste wat er is. En misschien kan je er ook wel wapenskins mee vrijspelen met de zombies. Ja, maar... Warzone Z. We want to talk a little bit about the event and some of the awesome reactions we got to see in the. Nou ja, als het zoiets wordt, Warzone Z, dat je moet survivalen, maar met zombies eromheen. You know, zombies is traditionally something that kan vet zijn. Based on exploration discovery, but we felt like there's so much new here. Black Ops zie ik veel te veel, Black Ops 3 en 4. Play it, get hands-on, get impressions, get feedback, and we just had a really great time playing with them. You're getting to see a couple of the reactions in the room there. They got to see some footage. They got some playtime. You guys answered about some questions. Yeah, the playtest though was absolutely fantastic. There were so many awesome moments. It just felt right getting them into play. Well, I was going to ask, like, as you know, having been in the lab, making this for so long, right, and then getting people to see it. In what you guys. Wat jullie nu allemaal live meemaken en daar zien, dat is een gebrek aan vitamine D bij elkaar. Almost revealing experience for you guys. Ik heb het niet over jou, Mark. Maar bij jou ook. Yeah. Dude, oh, wait a minute, this game is good. Hey, this is super fun. We did it! Guys, one of the most popular questions I noticed, you know, ripe amongst the crowd of creators, it was their Easter eggs. We know them, we love them, we want them in zombies. What, if anything, can you tell us? Give us a little taste. I mean, a little morsel. A little something. We can't give them all. Well, then what should we expect? So if you were paying attention to that trailer you just saw for the first time, okay, maybe at the end, if you go back and scrub it, you might see something that you'll see that's kind of big. Now, I don't want to give it all away. There's a lot to discover in this open world zombies. Oh yeah, and I think that is. Dat is gewoon de map, de nieuwe Warzone map, hoor. To my question, which is with so much that needs to be unpacked here, I guess, you know, what I'm curious about is, like, what are the key things that you want the community to know about this iteration of zombies? The differences potentially from, you know, the previous game till this one, because you guys are having some fun with it out there. Absolutely. Morgen kan ik weer live op Twitch. Experimentation, and we're really doing that here. This is taking our gameplay, our classic zombies gameplay and mechanics, and putting them on the big map. Nee, ik vind die gekke zombies wat te gek of zo. Snap je wat ik bedoel? Het is geen zombie meer, dit zijn gewoon monsters. Wat zou ik zeggen? Wat is dit nou, man? Where you have their equipment, the operators, and it just feels so badass, you know. And it's in this massive open world co-op experience. So that's something that feels exciting. It feels different. Kind of what led you guys to design, you know, Modern Warfare Zombies the way that you did in this big new way? So we just saw an opportunity with the big map to have the biggest PvE experience we've ever had in the franchise. So. Yeah. Which in the past, we had pure PvE. Yes, pure Jij vindt het wel wat hebben. Oh. You're safe here, and there's, you know, we usually. We verschillen toch wel weer. You know, it is zombies at the end of the day. Yeah. But then you mentioned like the way that they. Nou ja, ze wilden gewoon waarschijnlijk geen mappen maken, want dat kost te veel tijd en geld. Dus ze hebben gewoon de Warzone map gepakt, of een Battleground map. En daarin laten ze die zombies afspelen, zodat je die mappen niet hoeft te maken, dus het kost minder geld. You can go in solo, you can go in with your squad. But what's awesome is that you're all on the same team trying to do. Denk je ook niet, Mark? So when you're out in the world, you'll run into other squads or other players. You can make a decision in that moment to, like,
combine. Ah, dat is wel leuk. Het is een soort DMZ. Oh yeah. Yes. Like in-game form a super team. Yeah. Oh, that's cool. And that's 8 squads of 3. You can group up together. You can 8 squads of 3. Oh, dat is wel vet. Ja, dat is wel leuk. Experienced players. If you want a challenge, you can go in solo, but it is a lot of fun to grab some friends, form those super squads. Yeah. And again, the map is massive. There's zombies everywhere. There's other surprises We're gonna everywhere. get to that. We're gonna get to that. I'm getting excited. A couple weeks ago, Dat we klinkt wel saw leuk. the very first look at Modern Warfare Zombies in the cinematic that we released, which really sets the stage for the narrative Ah ja, of Modern Warfare weet je wat het is, Zombies. Clancy? And Ik denk dat die monster, die komen echt pas aan het eind of zo. En als je dan echt met mega squads kan samenwerken, met gewoon allemaal mensen die je tegenkomt. Hopelijk Nederlanders ook, dat je veel Nederlanders tegenkomt. What's going on here? What's going on? 100%. Yeah, 100%. So, you know, that opportunity that Kevin talked about is there's a few questions when people saw that cinematic. And if you hadn't, go and watch it. It's awesome. Hold on a second. Where are we in time and place? We are between Modern Warfare 19 and MW3, the year 2021. And that's really important to the story because in true Treyarch Zombies fashion, we are always jumping eras, jumping moments, and really touching different timelines in interesting ways. I can't go into all of it, but there's a reason for that. Now, the next question which you're hinting to is, why is Zakayev alive? I saw him die, but did you? Did you really? Join the Discord, Liam. Join the Discord. You saw him fall. All you need to know. But in true sort of story fashion, if there's no body, he's not dead. Now, Task Force 141 went back to that silo. There was water at the bottom. Ja, er schreeuwen op de achtergrond wel wat mensen, ja. Maar dat zullen we aan het spelen zijn dan. Now, officially declared deceased. But then whispers emerge that he's still alive. And now, of course, in true sort of villain fashion. Ik ben ook wel benieuwd naar de singleplayer hoor. Recovering from falling down that silo, which he did. Yeah, that hurts. That hurts a little bit. Is about this new. Oh ja, die bot werkt niet. Dus and he wants to get it. And that really sets the stage. All of that, by the way, is day one getting in. De Discord staat vastgepind bovenaan. That's the start of the story, and players are going to experience this story just in really interesting ways. So it's a flashback. It's en staat in de beschrijving. Worlds colliding with Cold War, with Modern Warfare. We'll talk a little bit more about that later. But the story really progresses in a new and interesting way. Let's take a look at how these come to life in the intro mission. Yes, yes. Okay, let's go. Intro mission. Your objective is a roof-mounted comms tower. Marking location on TAC map. Once tower is active, use decryption key from Jansen's tablet to establish comms. Vierkant scherm, oldschool. Nice, je parachute die werkt. Oh, you got here quicker than expected. I still need a minute or two. I'm in the middle of erasing my research from the Terminus database. Protect Dr. Jansen. We need her alive. Target down. Zakayev will unleash this hell everywhere from New York to Joburg if we can't stop him here. Maar is dit dan de singleplayer met zombies of wat? De zombies open world, denk ik. Hey Dennis, dankjewel man. Super bedankt. So what you just saw there was just a little snippet of that Zombies. story mission intro. And Oh, story mission in zombies. Dat is wel leuk. Across the open world is, like Kevin was saying, is we want to bring that story to the forefront. These story missions have handlers from the Modern Warfare world, from the Black Ops world, Cold War world that you might see. Some new friends along the way as well. And they're going to help you on this story and these missions that take you across the big map. Lots of different activities and cool things to do. Awesome cinematics. Ah, story mode met zombies. The whole point of this is that if you're new to being a zombies player, we want you to experience that story. We want you to get into it. But if you're seasoned and you just want to jump in and kill some zombies, you can free dat is wel leuk. and then jump to the story later. We really have embraced that open world sort of feeling across this, and that's really the exciting thing is
kind of pick your poison, that player pacing in that sense. Modern Warfare 3 is about options. Absolutely. Yeah, it's becoming more and more prevalent to me as I'm hearing you guys talk about this like throughout the day. Super awesome and great to see that like the player choice is very prevalent, right? But Zombies has been a mode that's been in the game for such a long time. It's really. It runs side by side, parallel to Call of Duty and its incredible legacy. But there are still players that are going to be new to this, that are coming into this with a fresh set of eyes for the first time ever. What's in store for them? Because, this could be a little jarring. Weet ik niet, Dennis. Gewoon gedaan. Dat weet ik echt niet. So Zombies can be pretty intimidating. And we know that there might be a lot of players who might only play Modern Warfare or DMZ. Zou het niet weten. Zo 10 jaar geleden. Hey, Warzone map. Make sure that they can have success and have fun and also support our veteran audience. So and on a brand new map. And we'll talk about that more later. Not later. But here for this mode, we've broken it down into 3 tiers of difficulty. So you're gonna infill on the outer edges, and this is kind of like lower level difficulty. And new players can really hang out here for the duration of a match and have a great time. But our advanced players are going to want to try to get into the center of that map as soon as possible. That's where Sakeo threw that vial and started this entire incursion. What an arm on him. Yeah, I gotta say. Yeah. He yeeted the vial. Ja, ik zit wel lekker. Now we have a hot zone. Yep. And now we have to pay for it. All right. Well, then let's look at the flip side of that one, though, right? Because we talked about the new players, how we get those folks into the game and have them playing something outside of their comfort zone, so to speak. But one thing that we know is that there are core Zombies fans that love this experience, live and breathe. Die Warzone map zag er niet heel groot uit. Ja, en er gewoon wat kisten ergens neer in de Warzone map. We've got the pack-a-punch, the pat machine. All of these things are spread out across this ginormous map. And as you go in, it's up to you. Where do you want to buy them? Maar er zit 250 man in de zaal. Vorig jaar volgens mij 150. Dus het zou mij niks verbazen dat Warzone 250 man gaat worden. Dat is sick! De pack-a-punch, dan kunnen we ons wapen upgraden. Ja, dat is wel leuk. Maar dat is de zombies dan. Maar ik zit al aan de Warzone te denken. You're going to see features that you recognize if from experiences in other modes. 100%, which you may not have had in other Zombies. So that's where we've married them together in interesting ways. But it's awesome. GTA 6, Dennis. Feature, of course. GTA 6. New feature, folks. Dat wordt de game. You can't find this in the map. I wish you could. Yeah. It's actually delicious, though. Yeah, it's here Call of Duty next. It has some awesome features. Nee, Warzone is nog niet geweest. It's outrageous. I may or may not have taken a box of those. Oh yeah, already. I've stolen this. I mean, a crate. I'm not talking about a single box. I'm talking about a single crate. What came off the truck? You know? Wow. And shout out to Off Limits Serial for making this with the box bespoke for Modern Warfare 3 Zombies, and it's a woman-owned business, which is dope. Awesome. And it goes in the dark. Bang. Yeah. So I would be remiss to not hit on one of the really core features for our Zombies players, and that's the Wonder Weapon, guys. Yes. The Wonder Weapon. So, of course, we have a Wonder Weapon, and it has been custom made again for this open world experience. It is the Scorcher. Oh my word! I'm gonna let you just look at it for a second. That first raise. Yes, that thing is huge. It's absolutely amazing. So the Scorcher again is built for demolishing the highest density of zombies you've ever seen. The hordes. Oh yes, the hordes. For minigun? Absolutely. And then on top of that, nee, het schiet één dikke explosie. It launches you into ja, maar dit is wel heel realistisch. Dit is wat we willen zien. Ik hou van die realistische dingen. If you want to jump on a building or over a building, like ja. Really. Wait, so you can like rocket jump on it, is that? Yeah, absolutely. Oh, Fortnite. So into, like, basically the flow state of dat je zo omhoog schiet en dan door die gebouwen heen knal en damage doet. Chef's kiss, Wonder Weapon, Scorcher. Jos, het is nog niet uit, dus ik zou het niet weten. So special, especially with this new open world field, is the replayability, is this, it's not a one and done game mode. So how is Modern Warfare 3 Zombies gonna push that forward and take the next step in terms of what keeps players coming back for more every time? Yeah, so this is a really kind of replayable mode. It's an extraction, exfil mode, right? So you're trying to get deeper and deeper into the map, and at first you're not going to be that successful. Maar DMZ play a lot over and over. Blijft dus de oude map. Try to take things out, make sure you successfully exfil so you can come back in the next time with hit the ground running with the right stuff. Yeah.
And when you talked to me, we mentioned it before, we saw Zakayev yeet the vial in the cinematic. That has created the incursion zone, that super hot area we saw a little bit of on the TAC map. Can you talk to me about how Hello, the room. storm will play into the map, what that vial Plasma is, kanon, ja. what the gameplay... Nou, mega Nico, yo. Yeah, so this thing is in the map, and it's the source. It's spreading the dark aether. So it will always be there in the map. It's going to dictate this time limit. At 45 minutes, it's going to start growing and completely consuming the map, and that's where you need to get out. Yeah. And a lot of zombies. And it gets really, intense. So it's a total 1 hour. Dit kan nog wel bruut zijn, hoor. 1 hour session. Again, those 24 players. It goes back to getting in. You know, again, player pacing. You want to stay on the outer edges. Awesome. You want to. Ik denk dat dat. Ja, ik denk dat wel vet is. Als ik het nu zo... Nee, de skin interesseert me geen reet, de gameplay, Mark. Zit je niet te kijken? Ja, ik zit te kijken. Ja, het is zombies, het is sowieso niet realistisch, maar... Ik denk wel dat het spannend is. Part of that is going to be gearing up. You said you're spending, a lot of players will be spending a lot of time on Ik kan voor jou een zombie maken. in the yellow. Mark, jij bent al een zombie, waarom zetten we jou niet in? Moet je me even helpen met die neplatex, zodat ik wonden kan maken. Je wilt nepwonden hebben. Echte wonden is makkelijker om te maken, hoor. Ja, maar het is super simpel. Ik pak jouw auto. En dan ga jij op de weg staan. En dan kom ik voorbij scheuren, zo. Now, all of those things have been formed into a consumable version called acquisition. So things like Pack-a-Punch, weapon rarity, ammo mods, wonder weapons. Yeah. All of those things. Roep je mij nou, Mark? And you can decide to use them then. Ik ben wel een beetje bang van je, Mark. Just start the next match, load up, drink 4 perks immediately, Mark, hou op. and now you're good to go. Like you're going all the way into the high threat. Oh, Mark, doe nou niet. Alle kijkers worden ook bang, die denken, oh nee. Right? But what was the, I guess, like, inspiration? Was it just, hey, let's just try something, something creative, different. Do what zombies has always done and push the bar. Standen heel veel. Introducing this different kind of pressure with the time limit. Je zit in de horrormood vanwege horrormaand. This additional ability to bring things in is huge. Yeah, it's part of that. How do you use new players and seasons players, right? It kind of relates to rounds. If you're familiar from that, is like when you get into the higher zones and you have more of that arsenal. Ja, zombies met vrienden was wel leuk. Ik snap wat je bedoelt, maar het was nooit voor mij weggelegd. There's a big challenge there, so you better be Wil loaded het up erin on a het vroeger bunch niet vaak, coming in John? to really succeed. Ik weet het niet. All right, we're getting into the lightning round here. Finally, Miles, I asked you before. You said that zombies is all about discovery, and it is. We know those secrets, those Easter eggs are out there lurking in the Hij world. gaat alleen maar schreeuwen als die zombies speelt. Dat verwacht ik wel. I'm gonna pressure you. Back to the well here, Steph. Ja, het kan met 3 man of zo, hoor ik. What should we be looking out for? You know, I can't get into all of the secrets. I want to, but the team would kill me. There's a lot in there. Nee, je wil het ook niet We do vertellen. want them to find it, but we have, again, taken advantage of this map. There's a lot there on day 1 for Discover. We love watching the community find these things. That is part of the fun. So we don't want to spoil any of it, but there's a lot in there, and we're already planning some fun stuff to come later as well. Well, look, you're not getting it out of us. You know what, Steph? Zelfs toen met Dead Island 2 zat hij op te I schreeuwen. will never do that. Ever in a million Kino der Toten. What do you tell us about all Ken je die, Mark? Kino de Toten? Dat is een hele oude zombie, man. Ja, dat was het leven. We have a full gambit. It starts with Stevie, ben ik onder indruk? Nou ja, die zombie shit lijkt me nog wel een keer leuk om te proberen. They completely fill up this map. Anywhere you go, there's gonna be danger. Ik vind het niks aan. All of our other awesome enemies. So Maar our mimic, who can disguise himself as a cache in the map, so you have to be careful. misschien is het wel een keer leuk om te proberen. The disciple, he buffs. That was me this morning. Just waking up. Free coffee. Buffing zombies and life draining. The Mangler with his cannon and ranged attacks. So just all sorts of threats. But the Mega Abomination, he's about 3 times bigger than we last saw him.
Yeah, because he needed to be bigger. Yeah, he's now grown some crawlers. Oh, zelfs under his Terine kent stomach. het. Oh, And fine. The dingle dangles. He can't fit Ja, in dat zegt buildings Terine. anymore, he's so big, so he needs those guys to But he'll go still get inside you in and the Oh, buildings. but this is when you talk about like that opportunity of open world is, okay, you think you're going to be safe, I'm going to run inside. Ja, dat zou kunnen, Stevie. Voor de grind voor de wapens zou het misschien wel goed kunnen zijn, ja. Maar ja, ik wil ook plezier hebben om mijn wapens te Do you unlocken. want to die by the lasers outside, or do you want to die by these zombie explosions? Again, Nee, eentje it's is up niks to aan. you. Your choice. Nee, het It's lijkt mij your ook niet choice. leuk. Choose your own. Ik heb wel eens een eentje gedaan, maar dat is moeilijk hoor. Perhaps more terrifying than monsters even for the first time. There are humans in zombies as well. The real enemies all along. So this enemy PMC group Yeah, absolutely. is in the world. That's another, AI. important to the story when you go back to Sakayev and this Terminus Outcomes PMC group. They're his muscle that he's hired. Maar de Warzone map speelt zich dus weer af een beetje in een Rusland-achtig gebied. Een beetje groen, een beetje grauwig en hopelijk wat kleur. Wat zie je ze doen? Zie je ze gamen? Ja, sommigen... Nee, die zitten stream te kijken. Niemand is aan het gamen, dus ik denk dat ze zo meteen Warzone gaan doen hoor. Is to take a horde of zombies, and Kevin loves to say it's like a hornet's nest, which it is you shoot a few, you get a big horde of them. They're upset. And you basically train them right into the human AI. Ja, de camel grind gaan we sowieso op dag 1 doen. Dan gaan we weer voor alles goud en dat soort dingen. Which is awesome. So we're 100% team zombies. And Als de game uitkomt, dan zijn we weer lang live. Dat is het enige wat zeker is. Get what you need and get out, but it's really. Ik ga even zeiken. I can't express the Ik moment. geloof de zombies al. Als ik wat mis, dan hoor ik het wel. Be right back. Human AI, it's really satisfying. Awesome. I can't wait. Well, you guys saw it after the Zombies trailer earlier, but in a couple of minutes, Lottie's going to give you all the details Ja, on Stevie, the de game komt uit op 10 november. Een week eerder komt de campaign al vrij. Absolutely absurd. It's 100% something that you're going to want to see in Zombies day one. But I have some other news. We got a little taste of that big map that you guys keep talking about. I am excited to announce that the big map you saw here teased in Modern Warfare Zombies was actually your very first look at the brand new map coming to Warzone. We're deep diving into Battle Royale coming next. Oh boy, it's going to be tuned. Awesome stuff. Firstly, Kevin, Miles, I want to thank you guys so much for your time. Your passion is infectious. Your love for this is truly inspirational, and I'm excited to try it out. I wish we could stay and talk about it. Yes. I think we could draw your self-portrait. Ja, de campaign is wel trouwens alleen voor pre-orders. Ik weet niet of het voor de fysieke versies ook geldt, maar dat heb ik geen idee. To jump into zombies, and thank you guys so much for sharing that love for this. And that, of course, wraps up our Modern Warfare Zombies portion of this show here. But next up, it's Warzone with live Warzone gameplay and new map details are going to be coming your way. But first, a quick word from our sponsors. Call of Duty next. Ja, Warzone! Warzone! The official peripheral partner of Call of Duty. We're all gamers. TCL. Play like a pro on the big screen with TCL Q-Class QLED TVs. Up to 98 inches. Movement. The official timekeeper of Modern Warfare 3. Go to mvmt.com/COD to see the limited edition Watch collab. Backbone. Level up your play with Backbone and Call of Duty Warzone Mobile. And Lovesack. Beta voor PS5 begint morgen, Dylan. Bringing unparalleled immersive surround In ieder geval, dat is PlayStation exclusive. Volgende week zijn andere platformen. Ladies and gentlemen, mesdames, messieurs, welcome back to Call of Duty Next. Zombies! Where do we even start? Oh my god! I mean, it's what? We've got the spiritual successor to Outbreak from Cold War. We've got everything we know and love about zombies, and a big old look at what they called the big map. Did you notice at home when you saw that screen grab? Oh, that's a nou, heb ik al wat gemist? Ja, Warzone gaat nu beginnen. Je bent net op tijd. The very last man or woman standing. Guys, zombies, let's get into it. The ray gun on death right now obviously is very, very appropriate. It looks sick. It looks fun. I mean, I cannot wait. Warzone gaat nu. I think the big thing is that it's almost like a gateway. Hij is nog een half uur lullen, joh. Ja, en er staat een reken op It's Warzone type of style. You have ether, waves of ether coming in that make your life a lot harder. Zip ja, one hit kill, toch? But just die zie je vaak wel. everybody Ja. zombies game. It's so Was alleen in fun, zombies hoor die actually, kun.
could see a couple of the pro players in the CL. Ik moet keihard rennen en dan ben ik hier en dan is er niks. Our good buddy Sim. Ik hoor Terrine roepen, snel! It does look sick, Sim. You're absolutely Ja, ik right. zit al te appen, daar je Warzone. Te appen, voor wat? Ik zie niks. Ja, jongen. Ik zie een man, ik zie een vrouw, ik zie een man, ik zie een vrouw. Ah ja, meisje. Don't worry. Yeah, don't worry. Me and Ant will take all of the really difficult hordes as we head towards the center. And it kind of gives me, because I played a lot of Outbreak, so I am kind of curious as to like, they talk about the 3 different levels. Like, how serious are we talking about the jump between those levels? You know what I'm saying? So Come on, Mark, we need Warzone! Morgen ben ik live op deze bank met de nieuwe Call of Duty. Voor de mensen die nog niet weten, op Twitch, dat wel. Je kunt me nu niet opzoeken op Twitch als je me nog niet volgt. Dus join de Discord, het ding staat gepinkt. Nou komt eindelijk Warzone. Zij is 23. Ja, dus nog een meisje. Voor mij een meisje. But they have those layers for everybody. If you're new to zombies, you can just stay on the outside, loot up, and take your time. So a bunch 7 uur. elements to this year's zombies. Maar ik denk 6 uur. Ik dacht altijd 5. Nee. Ja, dat zou kunnen, ja. Maar ik dacht eerst altijd 5 uur dat het kwam. This gun Maar is ze zeggen stunning. It will be available starting October 17th in Modern Warfare 2 and Warzone to anyone who pre-orders the Vault Edition and comes to Modern Warfare 3 on launch day, November 10th, folks. Make sure that's in your calendars. You're going to want to run this blueprint, I promise you, when the Haunting launches, because in addition to the traces and custom death effects, it will help you collect souls faster in a special upcoming event. Stay tuned. And you can turn Ja, dan maak jij nog kans. rewards as well. So when Modern Warfare launches, Nee, the Femke. blueprint is going to come with a dead wire ammo mod that lets you electrify undead. Welke gun is dit? You mean to tell me there is an actual weapon that can fetch me their souls? I just wanted to Ik get heb out geen podcast. idee welke het is. Plenty though. Still Bij Launch doen ze allemaal dingen die heel cool lijken, maar gaandeweg komen er veel leukere dingen. Immediately following next, we will be Code Bowl 4. Ja, dat is het verdienmodel, Stevie, dat is vreselijk. Top Call of Duty streamers and military esports teams as they compete for the coveted Code Bowl trophy, which has actually been in space, funny enough. 100% of the net proceeds from today's tournament will go toward placing more veterans into high quality jobs. Now, we have a lot of Call of Duty fans. We've actually got a short message from someone who wants to say a very, very quick hello to all of you. ¿Qué rollo plebada? Puro Modern Warfare 3 y pura WP. Se viene algo chingón. Wie is dat? Geen idee. Thank you ever so much. I mean, pretty cool actually, isn't it? I love how many people are so interested, obviously, in Modern Warfare 3. I mean, who wouldn't be? Die gast is gewoon betaald. What's that all about, mate? Well, I'll tell you what, right now, welcome to the TCL Power Hour. During this next hour, we will have our streamers try to complete a series of challenges while in the middle of Battle Royale. Now, there are 9 challenges, and with them come 9 opportunities for you, the viewer, to have a chance to win a 65-inch TCL TV. Now, look at these, okay? We need to talk quickly about how these potentially might go down. Did you catch a glimpse of any of those challenges? What are we thinking? Yeah. I instantly saw the one where you have to get, I think, like a double elimination with a drivable train. Oh, what? Yeah, wait. A drivable train? One more time so the people out there. You have to get a double elimination with a drivable. What is that? Hold on. It's a train you could drive, guys. More on that later. But we did this last year. Q-Passa. Wie is Q-Passa? In that big old game of Warzone, we're going to be keeping an eye on these challenges. And if we do manage to complete that bingo card of Mania, you might have a chance to win television. Very exciting stuff. Yes, and during this next hour, to enter for a chance to win, you need to submit a tweet using the hashtags #CodNext and #TCLXCOD sweepstakes. Each challenge completed by our streamers. Haar lippen zijn te nep. Het voelt niet natuurlijk, die rare punt. Entries received for a total of up to 9 winners, folks. We'll be keeping you guys updated on completed challenges as we Botox voorover, de wenkbrauwen werken niet, dus je kan niet met emotie praten. Niks. Jullie zaten net allemaal te zeggen dat het fantastisch was, maar nee man, het is allemaal nep. Je kijkt naar een Barbie pop. With that, very, very excited. But with that, our time has come. We're now going to hear a quick word from our sponsors. And then it's back over to Golden Boy and Stephanie at the desk with a very, very special guest. Call of Duty Next. Dan heb je zo'n groot evenement dat draait om Call of Duty en dan nog hebben ze sponsors. Nou, daar gaan we hoor. Brought to you by
Little Caesars, a proud partner of Call of Duty Next and Modern Warfare 3. Nvidia GeForce. Level up your Modern Warfare 3 PC experience with performance multiplying DLSS 3 and latency reducing reflex. Herman Miller Embody gaming chairs are being used at today's... Nee, Brix, dat was gewoon nep. Dat hele hoofd kan niet fronsen. En die onderlip die kan niet goed buigen. Ik snap wel wat je bedoelt met lippenstift, maar die onderlip kan niet buigen. Welcome back everyone to Call of Duty Next, and it's now time to talk about something I know all of you people at home are excited to talk about. It's Warzone. Of ze heeft misschien iets van een nazenlip gehad, dat zou kunnen. Dan neem ik mijn woorden uiteraard terug over de plastic. We're now joined by Ted Timmons. He's the Senior Creative Director at Raven Software. Ted, it is a pleasure to have you here, my friend. How you feeling, man? This is something else. Ik weet dat ze Warzone spelen al, maar ik maakt niet uit. Hier komt het zo meteen allemaal. Ik wil het even zien met alles erop en eraan. Close friends, dropping by, have a cup of tea, you know, do our thing. I can actually go for a good cuppa. Now that I actually think about it. Ik ga niet onaangekondigd een stream van iemand anders kijken, zeg maar. Want dat doe ik aan een klein beetje copyright. Dan moet je wel toestemming aanvragen, omvragen. They are, and we teased it a bit earlier. There's a new map coming to Warzone later this year, I'm happy to say. But Ted, tell us where we're headed. Ready? Welcome to Urzikstan. Ooh, okay. Urzikstan. Take a look, here's Urzikstan. This is it. We've been waiting. We've been sort of hinting all day long, right? Maar deze map is toch al lang gelekt een keer? Is dit niet gewoon met Lacado Las Amas? Wise, all seamlessly integrated, brand new map, full of wonderful nostalgia that we'll dive. Het is allemaal stad, hè? And you mentioned this is where the Middle East meets Europe a little bit, Eastern Europe a little bit. And Urzikstan will of course be familiar to many Modern Warfare players as a central location from the campaign, of course, where Farah is from. Yes. This is my personal favorite point of interest, Zaravan City. Okay. You've got the huge construction site with the crane that's got an ascender. If you look carefully, you might see a zip line or two, which we'll talk about. Oh, zip line, you say. I saw that, and that definitely caught my eye. But any opportunity to also be in more lush environments with that industrial spin, I kind of like this work in industrial as well. This is on the northern side of the map. Again, when we think about something like Warzone, you need those industrial districts. We got pop-off power. I made a joke yesterday with our creators that they'll be popping off here. I'm sure later today. Yeah, that's going to be a thing. That's wonderful how it point of interest. This is Shahin Manor. Again, like really built around that kind of close quarters combat that we want our players to experience. Awesome interiors here. I've had some really fun close quarter engagements here. Lowtown. Lowtown. Where the rats are going to be hanging out. Here in Old Town, these are next to each other. There's a train line running through it. This is sort of in the centralized area of the map, so we expect this to be a hot drop. Yeah, Old Town, Lowtown. Yes. Ik zag een rotonde, ja. Of course, we've got this beautiful ruined architecture, sort of a bit of those touches across the map here. And of military base. I'm hearing this is your favorite POI, huh? My personal favorite. I love a military base. Way back in Verdansk, you can find me at the military base, and so these bunkers speak to me. Well, what's sticking out to me, looking at all of these different locations, is density. There's a lot in between different buildings, different locations. It really feels like mega veel gebouwen, man. Het is echt vol. Yeah, it was one of our focus points, and I love this vista shot of the map. But it was genuinely one of our focus points was to say, how can we make it a more dense map where it feels like, in terms of like rotation opportunities, that's me, man. Chernobyl. And we touch on. I think what's really interesting. Dat is Ukraine. Dat zouden ze niet nemen qua naam. Dan worden ze gecanceld. We've had a lot of opportunities to take those experiences, and it feels like you guys have really worked to apply those experiences to this map. Yes. Ik vind het wel jammer. Waarom doen ze niet gewoon Italië of zo? Gewoon iets super vets met die nostalgische huisjes. Gewoon echt. Maar goed, dat ben ik. There's little bits of every map that we've had to date. But at the same time, it has like a freshness to it. Like when we think about new maps, it has of to have Kreta of iets in die richting, weet je, zo'n eiland van Griekenland. This is it. This is the very first time you are seeing live gameplay from Urzikstan. And who better than Dr. Lupo to take a look at, because he's going to pop Nou, daar gaan we, Mark. So he's even trying to do it. Kijk je al?
they're warming up, but I've seen him crush with. Nou ja, het valt in ieder geval op de grond. MP, so I have faith. Welke gun heeft hij? Always does. This is actually quite exciting to check out here, especially that. Doe dan groot beeld, jongens. Waarom een klein kutbeeld? So I think Lupo does manage to get the better, and just again, it feels so fluid. And I think one of the points that is really sticking to me here is also just on that movement front as well, right? Yeah, it was very important to us. Yeah. Yeah, and so tell us, Ted, Warzone shares the same foundations of Modern Warfare 3. Raven worked really closely with Sledgehammer to make sure all of those. Nou, we gaan nu eerst een uur kijken naar wapens. Earlier today are aligned with Battle Royale. Can you take us through that a little bit? Yeah, as you mentioned, we've been working with Sledgehammer all year. They've been a great partner because we know when we make something like a big Battle Royale map, we need that movement to feel fluid. We need the traversal mechanics, the mantling. Everything needs to work well. Ja, Nederland was Vondel, was kleinere map natuurlijk, maar wel leuk. It's the classic Call of Duty feel, right? You're obviously going to be getting that here, but to see that. I guess would the word be parody? I guess I'm thinking of just basically seeing how continuity is a way better word. It's with synergy across all the modes. Synergy. I love it. I love that we managed to fit synergy. And at the same time, you know, we saw Weinig bergen dit keer, hè? Tenminste, zover ik zie ik niet echt veel bergen. Not only is there a synergy with movement, there's also a synergy with the gameplay. Gewoon ergens een megatoren hebben of zo, waar je dan vandaan kan parachuteren. The amount of love and passion you have for it, to see like, hey, when players load into the game, like the experience is going to be the same. So try it out, right? The water's warm. Yeah, move around. You know, we saw zombies. Een hele map die we weer uit ons hoofd moeten leren kennen. Ai, ai, ai. Kunnen we weer landen bij het politiebureau? Bij het politiebureau landen? I love the scope on it. I hope Dr. Lupo likes it. Yeah, let's see. I mean, jongens, mogen we gewoon groot scherm, alsjeblieft? Oh, they're up in the crane. They're in the crane. Let's go. Okay, so the crane has a vertical ascender for you to get all the way up there. Oh, because it's such a good redeploy mechanic. You can literally nice. Dus je kunt naar boven. Ik ben benieuwd wie als eerste het potje gaat winnen, trouwens. So he's just equipped a Guardian. Dat is toch wel een eer als je het eerste potje... Was het niet Nick Merckx vorig jaar die als eerste won? Nee. Ik weet niet. Volgens mij was Nick Merckx toen de eerste die hem won of zo. Oh, dit is de Gulag. I don't want to critique that game. Oh, dat is wel een leuk klein gulagje weer. Just maybe if he put it down, that could have been the area of denial that he actually needed to win that encounter. So it's. Maar moeten we nou naar deze vent even kijken? Kunnen we niet switchen naar een andere kerel? Get that Guardian down. To keep you safe effectively. Yeah, so again, it's not eliminating any players, but it's that stun effect that it's having on players. Look where he is now. Uh-oh, the Gulag. and is that a fully kitted out gun as well? So this one's not. This is actually just I think it's normal AR. Okay, yeah, I see that. But what's interesting wat gek. Gulag is we've gone back to this 3-lane experience that we've had. So this is the brand new Gulag, simplified, it's 3 lanes. He'll be kicking himself out. Nou, dan lig je eruit in je eerste potje. Middle there that we didn't see, we might see it later. Can you tell us what we Oh, Lupo is een gesponsorde speler. Players, they are so good at this game. So we'll have to see if the Gulag lasts that length of time. But for anyone at home, in previous Warzones we've had a capture point, which was the overtime mechanic. But this time around it's an ascender, and a rope drops down from above, and you can ascend and get out. So it's kind of like wel drukke steden hoor. Big pro wrestling guys. So it's kind of like escaping hell in a cell or something. Het zijn echt allemaal gebouwen. Weinig open vlaktes. That makes me very, very, very. Wat op zich wel positief is op zich. Continue to see these players just like run around. We're actually, they're being hunted. Zie ze deed het slide cancelen? Yeah. So what I love about the bounty that we've updated is when they complete the bounty, I'll show you if they complete the bounty. They'll actually get one UAV ping, which is a new mechanic that we've added for the bounty this time around. Okay. And so this was a bounty that you brought back from Warzone originally. I didn't see if it was the big game bounty. De eerste ben ik nu heb gezien. Dezelfde game. Can you talk to us a little bit about? Maar de map oogt oké, toch? Yeah, the big game bounty was a. Misschien dat ik een hoogtepunt mis, maar ik heb nog niet goed gekeken natuurlijk, dus ik weet niet. Maar ik ben benieuwd hoeveel man. Gewoon 150, hè? I don't know why they love it, because it effectively marks the highest killed player in the game, but it's great for content. It's got a great reward with the advanced UAV, so yeah. Really ik had wel gehoopt op net even iets groters, extreem is 250 man. I mean, I'm never going to get marked, so I'm cool. Like, I love the contract. I'm Same safe. here. I'm safe. Yeah. Is er nog steeds een redeploy flare? Ja, die hebben ze nog steeds, of niet?
Oh, that's awesome. And if you complete it, you get that advanced The UAV. advanced UAV, which Yeah, is super which powerful, which is great awesome. for the end game. Yeah. Wat heeft hij nu in zijn... Actually, now, as bij the zijn special game staan, die continues to vierkante play kist. out here, and our competitors kind of get the lay Ja, of the check die land. map even, nog een I keer. find it to be really refreshing for these players that, you know, they Ah, were just ik vind de blauwe rolling lucht is around mooi. in Het is wel lekker fel Modern of zo. Warfare 2 maps, you know, old Modern Warfare 2 maps, but now they're going into something fresh and new. Is that like an objective for you Ja, guys loadout with erop, this denk map, ik. to make it feel just fresh, to make it Yeah. feel like you're jumping into this with a new pair of eyes? So whenever we think about a map, you have to think about both the map and the gameplay. Like Sure. they're so intrinsically. Nou, je ziet er wel fresh uit. Ik moet zeggen, de lucht is lekker blauw, daar hou ik wel van. Had je natuurlijk in Almazra ook al wel. Het enige wat ik jammer vind is dat ze een klein beetje weer op de... Ze zijn eigenlijk maar 500 kilometer à 1000 kilometer opgeschoven, zeg maar. Almazra in de woestijn en nu net iets minder woestijn. Maar wel dezelfde gebouwen, dezelfde interieuren. Dit lijkt gewoon een beetje op Warzone 2.0, zeg maar. Snap je wat ik bedoel, chat? Seeing one right here, actually. I see a zip line off in the Oh, dat is die distance. I'm kraan. gonna get a better look at them Even here. better. This is the crane we were talking about earlier, so that's the vertical So you can go up. ascender. Yep. Okay. But for the first time, in You can addition to redeploy. going Oh, up, redeploy drones heb je ook weer. Oké, top. We're bringing those across. Oh, that's cool! Yo, die hadden ze... Oké, maar goed. Nice. the new. I was going to ask when we were. Oh, jawel, dit ziet er wel vet uit, hoor. I mean, we were so happy to bring these into the map. It really fits the POIs and the layout of the land. Ja, vet. Also, you know, Dat is leuk. This group here, they're going to use them to push another team. Oh, yeah. Whereas for a lot of our players, they might use it to move Evade. away or evade Yeah. a team. So it's got dual purpose. I'm sure we'll have encounters where they meet each other. On the zip line, yeah. Players on the they zip go, line. They go past. They go yeah, past each other. Okay, but you can use your AR. So. But I mean, like, you should shoot. Yeah. You could duel like an old British right. horse. You can do like 10 paces, Yeah. turn around, zip, and then just go and try and see if you can It's take content. each other out. It's content. No, It's that is awesome really though, cool. especially over water. We saw them sort of between the Hoezo, higher ben voor een buildings scheidkat? sort of across the water. I think We it's zaten naar die scheidende kat te kijken. Daarvoor is mijn account 1 dag this geband. map in terms of Omdat je size, geen poep sort mag of laten zien op respect for Twitch. folks at home who Je aren't mag there. iedereen doodschieten in games. Dat maakt allemaal niet uit. Zombies met darmen eruit. Maar als je naar een kat zit te kijken die zit te poepen op het toilet. Oh, you bad boy. Level Resort. Je hebt daar een leuke haven. Het is leuk dat ze dat water erin hebben gebracht. Dat je een beetje een eiland hebt in het midden. And so when you say dense, we mean to Hier, check. Dan heb je hier een haven. Maar je hebt daar ook weer een hele gebergd gebied. Dat is best wel een eiland. Dat is super dik. Dus je kunt niet zomaar vanaf dat water daar omhoog klimmen, denk ik. Omdat er echt wel een rotswand omheen zit. Dus dat is wel vet. En hier mooie bruggen. En dan kun je eronder door zitten, eronder schuilen. Je hebt zoveel schuilplekken, joh. Ah, ik denk dat ik de map wel heel vet vind. Ik weet niet of de gameplay leuk ga vinden, maar de map ziet er goed uit. Zo, dan ben je terug en ben je dood. Won deze guy de vorige keer niet? So you'll be in Lowtown, maybe just like getting into it with another team, and then another team just comes steaming through, literally on the train, and potentially pushes the team through the POI. in Old Town and Low Town, of course. Ah, die ziplines zijn ook wel leuk. Oh, er rijdt ook weer een trein uiteraard. Speaking Speaking of the train that stops in Old Town. Yes, yeah. Ted, tell us about this. I feel like everybody Yeah. downstairs is. Huh? They saw the all over handbrake this. yesterday and were like, wait, what? There's a handbrake on the caboose? So if anyone at home doesn't know, the rear carriage is called a caboose. We've got the UAV tower, the buy station. Okay. On the If you train. push- On the the train. buy station. On Yeah, the rem. train. If you push the Ja. driver's carriage, you can go forward, backward, you can stop. But the nuance Oh, dat is wel leuk. these players will find out today is you're in the driver's carriage, you're driving, happy days, you know, you're the conductor. But if a team jumps on the back and throws that handbrake, you're going to have to go and engage. That's cool. Okay, Or I didn't get know in that. a war, switching. Yes, on no, and no, off. no, Yeah. no, the handbrake controls it. Controls all of it. So, that's the so master you have to go control. back and... So there's almost like a decision you have to make of like, well, do I want? Oh, dat vind ik een leuke to put a body toevoeging. over there Daar kun je for leuk mee someone kloten with inderdaad, a handbrake, Adriaan. But then you might be running into a full squad. So they're Dat je gonna gewoon be heen en weer decisions kan met die players trein. have to make with these with this train. Yeah, we had a great playtest where I was on the train with a few others. And Nou, je hebt in ieder geval perks. And we were like, hang on, we're here. We're all here. We're all here.
So that can only mean one thing, yeah. So Die gele naam is heel onduidelijk. Realization moment. Your detective work. Yes. Wacht even. You're literally doing a head count. How many people have I got? Even goed. We're seeing some super fluid movement here. We just saw them kind of parachute from building to building. Was dat altijd al dat je de gele naam er ook boven zag? Maybe pick up some gear. Ja, ik heb nooit op gelet waarschijnlijk. Ted, which POI is this? So they're just above Zaravan City, sort of in the old town, lower old town area. Again, I love. Ja, ik denk dat nooit heel veel mensen op die trein gaan zitten, maar toch. This has that kind of Al Mazrah-like feel. Oh, beide namen zijn geel boven het hoofd nu. And of Oké. course, fictionally, in the Great Modern Warfare universe, Urzikstan shares a border with Al Mazrah. It does. Yeah. Okay, I just love how deep into the lore you are. I am a lorehead. Yeah, I'm a lorehead too, so it makes me very happy to see another fellow lorehead. Als het gas in gaat, ga je dood. Die trein rijdt wel door, maar dan zou je dus de trein kunnen laten stoppen en terug laten gaan. Dan ga je niet dood met de trein, dan kun je je trein misschien holden. And Ted, you always say, you know, they're the storytellers and you know, you guys are providing them those raw materials to create. And I we love refer that. to it as the canvas. Ik vind het wel leuk dat ik iets meer normale bomen zie of zo. Dat is wel leuker aan de map. Al Mazrah was een beetje woestijnachtig. Dit ook wel, maar... Ik snap het wel, woestijn is het makkelijkste namelijk om te maken als game maken. Het kost het minst van je PC. Beetje zand, dat is lekker makkelijk. Wanneer komt hij uit? Nou ja, morgen zijn we live op Twitch. Ik hoop Twitch en anders hier ben ik live met de beta. En dan uiteindelijk, uit mijn hoofd, Gatsidari. 2 november komt de singleplayer uit. En dan 10e toch? Ja, 10e. 10e de multiplayer. Maar dan 2 november gaan we al live met de singleplayer. Dan gaan we die eerst even uitspelen. Dus ben benieuwd. Ja, een beetje oude LED-stijl van Call of Duty. Ja. Oh, so Very now that we see clutch. the stress in her face. She's like, yeah. Now that we see the gulag, and of course, shout out to Chica for the clutch there. What are some things that we should be expecting for the gulag? Because that was. Het ziet er wel goed uit deze map hoor. Dat wel. Maar Gerald, ik ga richting mijn bed van morgen vroeg. Slaap lekker, Mark. Yo, later. Yo, yo, yo. Yo. Ted, for the first time, there might be some other gulags. Yes, so maybe Yo. Q will see the night vision gulag. Look at that, No Stephanie. way. So this is something that can. Je hebt een night vision gulag? It's a chance of it happening. And we have several of these, and I almost don't want to spoil too much. You talked about the cash one. We want to wait to see. But like, and here's the ascender that we've already mentioned. That if you can get on it and you can get out, you can be shot on the way up. You can be shot from. Oh, dat is wel vet. Get off of it and make a play as well. Make a play. Dat is wel vet. We've seen some really interesting play tests. Of, I remember one of our designers shared a clip where the other player had jumped on the ascender. They also got on underneath, shot them on the way up, eliminated them, and then made it themselves. It's like a little Matrix moment there, you know? You're shooting and again, it goes back to the storytellers. Oké, dat klinkt wel heel dik. Yeah, it's Call of Duty moments, right? And we'll wait to see. You know, Techno, nee, overleef je wel. Other gulags that we're talking about, but it's ultimately you bringing the implementation of the public event into the gulag mechanic. We're showing them off here today. It may not be like that at launch because we're still obviously in the Warzone alpha build. But Oké, nou, de multiplayer zag er niet heel boeiend uit, maar deze map ziet er wel goed uit. Wat zeggen jullie ervan? Chat? There was a tone shift when we went into Warzone in the venue. Ik weet niet, wat meer groen. Feel the tension where everyone's Dit is wel aardig open, moet ik heel eerlijk zeggen. In front of the world. Het is wel een heel glad bergje zonder gras. Waarom doen ze niet wat hoger gras in de game? Dat je kan liggen in het gras. That they put into Warzone, has to feel rewarding for you having built. Dat snap ik echt niet. Gewoon wat hoger gras, dat je daarin kan liggen, dat mensen je niet kunnen zien. Dan kun je sneaken naar boven door het gras of zo. When you've got millions and millions and millions of people playing your game, you've got these creators who play 10 to 12 hours a day, 7 days a week. But equally, we know that we have people who jump on Sunday with their buddies and just want to have some fun. So we always try and find that sweet spot of Nee, ik weet niet hoe het met het hoogteverschil vind ik dan wel weer leuk. Maar ja, het is wel heuvelachtig. Ooh, it's happening. Oh, here we go. Oh, nice, de trein. Okay, now I hope she turns around the front. Oh, she's getting pushed behind.
Oh, we've got a lot of action. Oh no! Oh, I'm not sure that was the smart play. No, they were both getting off of it. Oh, okay. That was smart. That was smart. Yeah, Noisy Butters was like, guys, I'm out. Yeah, I'm out. Yeah, not worth it. Oh man, that is going to be a sweaty drop. Yeah, I mean, she was seconds away from pulling the break there, and that would have just caused complete chaos for the map. And pretty soon here, we're gonna have €70, some Dutch. Yeah. Hopefully we get the Mofoko. Yeah, we're jumping around between streams. En op de today, PlayStation and 80 hope you guys digitaal. are obviously checking out your favorite Maar de CD creators 70. here at COD Next. Really cool stuff. What else? I mean, like, should we be looking forward to here, right? Because I know, like, you guys are doing some creative things with, like, the contracts. Probleem met gas, het kost veel kracht van de renders. Ja, dat... In the game to I understand. around, interact a bit more, cause some more Klopt, chaos. maar dat zou wel vet zijn als dat er meer was. We started talking about some of our quality of life improvements. Yes. And I think one of the Ik snap dat de game op veel computers moet kunnen gespeeld worden. Maar je zou zeggen, een PlayStation 5. Misschien de volgende Call of Duty dan? Volgende map. That this group and I think our wider community is reflective of them too have for like those small detail touches that just improve the gameplay. GTA. Yeah, quality of life is mijn definitely favoriete top of game. mind. You know, building this map out, it's as you said, it's something that Raven Wel thinks vet, dat about, water stroomt ook behoorlijk. Ik denk als je daar inspringt dat je ook meegaat. A lot of those quality of life changes that we've even made in the live game in the last year. Expect them in carrying. Maar die huizen, dit is gewoon een beetje Call of Duty Warzone 2.0. Warzone of this year, everything carries in to the Warzone. Maar ja, oké. Ahead of us. So. Je kunt niet alles hebben, zullen we maar zeggen. You guys also, where some of the movement is. De Vault 109. Ah! 99 op de PC volgens mij. Across the board, like anywhere where we could just. Ik ga denk voor de Vault Edition. Yeah, helaas. I just want to talk about that because I said earlier that Rip. Warzone shares the same foundation, that foundational gameplay with Modern Warfare 3, so movement mechanics, all of those things. But you've put your own, you know, touch on specific. Die vest heb je nog steeds exact Warzone 2.0. A little bit more. Ja, het is een nieuwe map, dus oké. VR. Do you want to talk to us a little bit? Hoe lang zouden ze doen over zo'n map maken? Want dit is al wel langer in de maak, lijkt mij. Versus MP. Yeah, so on the Warzone side, we felt that this time around was an opportunity. Ja, zo'n touchje, ja. Dat denken ze echt. En dan nog alle skins die je moet kopen straks, hè. Tenminste, dat willen zij. My personal favorite is Combat Scout. Okay. Ja, praat de auto gaat lekker gaan met jou. Okay. That is very much a I also like it. I am not going to go on the internet for several hours after this. That's the beauty of pucks. Yeah. Like there should be variety. De loadout drops zijn er ook nog steeds, dus. When you jump into the game, you don't know, you're going to be surprised when people have equipped. Ik had wel verwacht dat ze het wat zouden downgraden, maar dat hebben ze niet gedaan. Daar ben ik wel blij mee. Dus het is eigenlijk gewoon de nieuwe map van Warzone, maar wel de oude Warzone plus nog een klein beetje extra. Dus ze hebben het niet minder gemaakt. Ze hebben gewoon een nieuwe map erin gedaan, maar het is allemaal nog origineel. Oh, that's cool. So good opportunities for, especially for like field, like a wide open field traversal. Get shot, get a speed boost, get down. Potentially a smoke comes down, your teammate can back you up. There you go. That's really the cool. kind of variety. De oude wapens zijn er nog, maar er zijn ook nieuwe wapens. Bomb one, because I know that is going to be me. En in de beta zijn alleen de nieuwe wapens er. Dus dat zullen wel weer 5 assault, 5, 6 nieuwe assault wapens, 5, 6 nieuwe SMG's, 3 shotguns, weet ik het, zoiets. En tuurlijk, Cromo kijkt naar een vrouw die gamet. Ja, sorry. Kan er niks aan doen, Brian. Yeah, and we're back in the gulag again. I see Oh boy. some tactical crouching. Okay. Preparing for battle. Will we see the long-rumored ascender? The mythical. It's going to be a myth by the end. No one's going to believe us that it is actually an ascender. Got a Molotov out. But she's picking up that cash, so this Dat is vuur ziet er wel vet uit met die rook. Here we go. 1 second. The ropes come down. Grab it. Oh, daar komt er. She baited them. Oh, ja. Nice. Dus de gulag is en op een duur komt er dus een touw naar beneden en dan kun je erin klimmen en dan schiet je naar boven. En dan ben je dus uit de gulag. Maar je kunt dus ook wachten en gaan schieten op de gulag. Ah, oké.
one teammate down. She can go grab them if they don't get it out of the. I think she's trying to get out of the gulag. Oh, someone just actually did a buyback, so she's got to be careful. Yeah, here you go. There's the fight going. Here we see maybe somebody. Yep, you can see the unsuppressed red dots on the mini map as well. Oh, the other teammate's down. Oh, she's pushing. Here we go. This is ambitious because she's literally. I think, does she have any help here? I don't think she does. Yo, Grondman. In the gulag. Yeah, the gulag of life. Yeah. Ja, oké, maar bij de vlag wachten moest je echt gewoon bij de vlag wachten. En nu kun je gewoon naar het touw springen en omhoog gaan. Dat is gewoon pakken, zzzt, omhoog en je bent weg. Dat gaat wel veel sneller. Maar goed, dan kun je ook hebben dat twee partijen gaan wachten en denken, oh, waar die ga ik? En dan gaat uiteindelijk iemand. Dus de tactiek is wachten, maar dan kun je ook allebei verliezen. Dat is wel leuk. Dus, de gulag. Beter. De gulag is beter, dat is wel leuk. You just saw it right there, like she picked up the blue AR. It's one of those things that when you think about the looting gameplay, you need to be able to quickly see like what's that weapon, what's this item, etc. So even Hij heeft dorst, maar even een stekertje erin doen. It's got that pink slash. Ik ben heel erg benieuwd morgen naar de beta. Ik ben dan hier met mijn zwager Jan, die kennen jullie wel van Darten waarschijnlijk. En die kan zijn mening wel hebben over de game, wat hij ervan vindt. Ik met controle ben niet zo goed. Dus ik denk dat ik vooral toekijk en meelul en af en toe ook meespeel, maar... Of the current Warzone and then just leveled up, polished, all new movement, etc. on top. Got it. So something. Ja, Infinity Ward, dat is ook gewoon Activision, hè. Activision wil vooral geld zien. In current Warzone and we think is awesome. Infinity Ward is gewoon de maker van de game, zeg maar. En Activision die zegt gewoon, dit willen we. En dit is onze visie. En zo willen we geld verdienen. En de schuldigen daarvan zijn de mensen die het kopen. Want als je het niet koopt, zullen ze het niet maken, want ze doen alleen wat geld verdienen. So Champions Quest is something that we're going to be launching during. Volgende week ga ik ermee live op PC. Hij is pas volgende week op de computer helaas. Dus we moeten nog even wachten, Melvin. We hebben pech. But no, Champions Scheisse! a huge success for us all year long. You know, that ability to nuke the map. Hey, dit zijn kassen gewoon. The challenge of doing it is just unbelievable. Yeah. So what we want to do for next year's Champions Quest is allow players to steal it from the team. Dit is nog best wel open. Champions Quest. You can only steal it once. Okay. So if you see, if you see a team is doing it, push them, be the first, take them down. They'll drop the contract, they'll drop the pieces. You can pick it up and try and take it through to the finish. My goodness, I cannot wait. All right. And it gives people more options to get on something like Champions Quest. You know, they're not the only ones who get to enjoy it. Yeah. Ted and I are gonna squad up. We're gonna get our first time CQ win. Or potentially lose it, you know. Yeah. Oh, okay, I'm sorry. I didn't mean to put that negativity out there. I'm so sorry. Well, let's actually go ahead and check in on our TCL dat weet ik niet zo'n Dutch. Dan moet je ze even weer opzoeken. Dan kun je ze zo intypen. En dan kun je het weer kijken. You have a chance to win a 65-inch TCL TV. All you gotta do is ik heb de tijd er niet meer voor om het te editen, zeg maar. Ik verzamel Funko's en ik heb 125 Funko poppen. Oh, nice. For each challenge completed during the TCL Power Hour, a winner will be randomly selected from all eligible entries received for a total of up to 9 winners. And thus far, we have 3 of our items picked up here, so it looks like we still. I didn't see which ones it was though. Was it the train? Did we get the train? Dat is niet scherp, maar oké. Can we see the card again? Yeah. Actually, can we bring it one more time? I just want to see what we have. Here we go. We got contract. We did get a drivable train elimination. Yeah, we watched it. That was that. Yeah, the pistol. For some reason, in my head, I thought it was run someone over with the drivable train. I honestly did too. Wie is hard? That happened and we don't know. I need to see the highlights, so I'll be busy later. Maar de bingo kaart is nog steeds niet klaar. Oh, but there you see it there. But for Ik ga nog even pissen. Be right back. Miles, Lottie, and Nameless, as well as Alley Cat, for their thoughts on live gameplay for Warzone. What you got for us, guys? What you think? Choo-choo! All aboard the new train. That's what I'm looking for, friends. I was discussing with this with you guys prior to we got on camera. It was like, are we gonna drop train, win the fight, pump the brakes, take the cash, buy our gear, all aboard, next stop? It's going to be an amazing experience. Like, we're going to be able to finish on train. We're going to be able to rotate using the train. Francis Borgia's going to be out there well excited with the camera on his face because of the train. It's a big day for COD. All right, audience, if you want the freest kill in the game, make sure you go to the train to find Miles. The
But I do want to say, I was hoping that it was going to be an actual like train, like you turn the train on and you run somebody over to get out that bingo card. But now I'm seeing EMD, the train track. So I'm guessing you throw the EMD, you can stop the whole train. So forget about the stop and the drive. I'm going to be sitting in a bush next to the train track like, all right, Miles, you want to rotate to another side of the map? Well, you got another thing coming. Oh, my train, my precious train. I'll have to give it a cool name. But yeah, really, really fun. I mean, like we've seen change after change when it comes to Warzone over the years. This one sort of feels, again, like movement's back. Everyone's super excited about that. Guns look really fun. But the increase in health, fights feel a little longer, you know? That's the big thing, right? It's the quality of life, the presence that the game now has. And do you know what I've absolutely loved about Raven and the team up as well? Is the fact that they have not been afraid to bring things back, to bring things back that the community wants. And I think that is just incredible. They're listening and they care. And that is definitely coming across the screen. So for me, I think, you know, things like the red dots that we're seeing on the map, you know, unsuppressed fire. We're seeing also just small things like the blue plates that are also happening in the HUD. And it's nog steeds aan het lullen. Kom op man, ik wil die gameplay zien, jongen. I think the community that grind Warzone is their life, it is their careers, and many of them in this room right now. It's massive. Wat een gedoe allemaal. It's really exciting to see. Also the quality of life upgrades. You know, we heard them talking about the unique perks that we're going to have in Warzone. Like the Shrouded is massive. Right, you drop a smoke when you get knocked. We already heb ik nog wat gemist? Warzone. We throw a smoke at our teammates. Sometimes you don't have one. Now that it's going to be an actual perk that you can grab, huge. Also, when you start to get shot, you talk about the health now, which is great having 150 health. Well, now when you get shot, you move faster. So not only do you have that extra health to survive and evade enemies, you also have the faster movement with MW3 that they're bringing, and a perk that even allows you to get faster, because we know there are some players, come from myself, who's a bit more competitive. You like to get, you know, a little bit more aggressive and get in those 1v4 situations. You have the ability to do that. There is one more perk which wasn't brought up by Ted, but irradiated, which has got something to do with how you interact. Niks gemist. Botox mevrouwtje wilde niet stoppen met lullen. Hè? Plenty more cool changes. Meen je niet? We've seen different field upgrades, we've seen different, you know, kill streaks, the Guardian being involved as well. I mean, that's something that... de map ziet er wel goed uit. This one doesn't kill you though, this just slows you down. It's like a gigantic... Ik ben daarover uit. Ik ben erover uit. It's good. Kijk hoe mooi vol het eruit ziet, of zo. Het lijkt wat meer gedetailleerd dan Al-Masra, laat ik het zo zeggen. De buitenwereld, waar ze rondrennen. Het lijkt bijna een multiplayer map. Especially when you check the timeline and seeing kind of what the noise is about. And Ali, looking across Warzone right now and the way that Warzone has been pushed forward, not only in terms of the map, and you know, a lot of het is ook Modern Warfare 2, hè? Monkey. Maar het is alleen een nieuwe map. Maar de map ziet er wel wat mooier en voller uit of zo. Het heeft wat meer soorten en maten en kleuren. Want de andere Al-Masra map was... Bijna alle huizen waren hetzelfde, weet je wel. Yeah, and I think something that's crazy about Warzone specifically is the fact that, like, it's only been a couple of years it's been around, right? And I feel like it's continuously just getting better, and small changes are being made for quality of life. And like you said, this does feel very reminiscent of Verdansk, but yeah, it's a new map for Warzone. Changes like the guns, the blue guns on the ground, and we just saw a UI change, like the gas mask actually being on your face the entire time, and you can see it on your screen. I will tell you right now, I'm somebody who has really bad object permanence. I would always forget that I'd have a gas mask. So now that it's like actually on your vision as well, so like it's a great reminder. Just really small things like that can really change a game. That's something that I think community members have been asking for, the amount of times players enter gas or whatever. A few more really nice quality of life changes. No matter what your loadout is, you'll see on screen right now, if you're in the water, you have a pistol no matter what. Whatever your loadout dat is wel beter. Two primary weapons, whether you've got a melee, whatever it may be, there is a pistol at the ready when you do go underwater. Same for all the ladders as well, so that element of gameplay. Dat is wel beter. Dus als je nu het water in gaat, heb je een pistool. Ik zat altijd met mijn machine gun te kloten, dan ging je weer zwemmen en dan wou het weer niet. En dan zat je te irriteren, jongen. Hey, yo, Leon. Yo, yo. Morgen on Twitch, hè.
Great job in bringing all that to life. And you know what? Ah, dit ziet er echt goed uit. Gulag looks great. Right? I'm a big fan. Hier een stukje kasteelgedeelte. Ook weer totaal anders dan wat de rest van de map is. I see 2 walls in the middle. Let's just get into the gunfight and better man gets out of the gulag. And we also see. Dit is een beetje Italië gevoel waar ik het over heb. Met die leuke steentjes. Dylan, hi! Yeah, man, Warzone this year, it looks phenomenal. It feels like the answer Ik denk dat deze Warzone pas uitkomt in december. Faster movement, some of these new perks and being able to play it your own way. And I think a lot of the creators in here are having a blast getting into this new map. It's just really fun as well to see different variants of the Gulag, whether it's night operation one where you come in with an MVG. Not that it's going to be that common. The idea that there's a cash. Die komt pas in december, denk ik, deze. I mean, I'm one of those players. I know a lot of my friends. Maar we kunnen volgende week wel even oefenpotje spelen om even een beetje te trainen voor het toernooi. Leave the Gulag with like 6.5k. That's insane. You buy the teammate back. That is a game-changing moment. That changes the way Warzone plays. And we want a little bit of random. You don't want us to be that predictable. The one thing you do want to be predictable is how efficiently you can take down your opponents. Yes. And that's been dat doe je nog wel even. Headshot indicators now, when you see you get a double X on the hit marker, you know you're dealing damage to a head. The limb damage has all been uniformed across the board, so you're going to get a much stronger and more, predictable feel of how my weapon performs, how my attachments perform with that weapon, and how I can employ that to the best of my ability in the best of the situation I'm in. It's just really nice, man. The last thing you want to be doing is guessing in a game like this. And I think, exactly. Zo, hoezo rende die guy niet weg? When they were talking about it was the evasion in this version of Warzone is going to be way better than before. We talked about that perk, but also the horizontal zip lines. I mean, that's massive. They've had big upgrades to quality of life in terms of trying to get in fights and evade over the last years. Like we had the PRD. Ja, deze map ziet er echt wel goed uit. Fly away. I think all those things are going to be coming back, but now I like it. I like it. That they placed throughout the map. So, if you get into a fight that maybe is pretty far out of the circle, you can take your time, finish that fight, and then strategically use those zip lines to get back towards circles. So I think that's something, it just piqued my interest in the way that I like to play the game. You're talking about evasion as well, and for me, going back to small things like the gas mask, you can now put the gas mask on, toggle it with tear gas. I mean, there's ways to make sure that you can survive. The survivability is so big. No more wafting in front of the face. The gas mask will go on, and you are able to evade enemies and try and counter things that are coming away, because that's all that Warzone's about, right? It's being aggressive, but also countering pushes that are happening from left, right, and center. I think a big point is like the controlled chaos in Warzone. That was something that always really stood out to me. Is like it's really chaotic. You don't know where the gas is going to be, where you land changes. Was dat een bomdroom weer of wat? On the ground is pretty different most of the time. Mortar strike incoming. Dat kun je bijna niet lezen, joh. Predictabilities of having a horizontal zipline now, like knowing about the. Ja, de map lijkt veel meer variatie te hebben op een of andere manier. Al lijkt het ook wel weer een beetje hetzelfde. Kijk, hier heb je weer zo'n raar gebouwtje met een rond dakkie. Heb je trapje hier, trapje daar, huppatee. Een ander soort steen op deze trap dan weer op andere plekken. Voor wat we zien. Hey Rob, jij zegt dat er geen smokes waren, maar ik zie hier smokes. Is dat dan multiplayer? Goedenavond, Ghost Danny! Welkom bij de stream, man. Een ander soort stream dan normaal. Morgen zijn we weer live met de game. Ik ben echt zo benieuwd. Zou er ook een Warzone beta zijn? Dat zou fantastisch zijn. You add that with that movement, I mean, there's going to be a decent skill gap, obviously, right? And I think that's phenomenal. And like you said, we're watching Swag here. These are the guys that we're going to be learning from. These creators that are in here figuring things out, what's going to be the meta, what people are using. And right now, he's rocking that MCR, and he is beaming. You said he only has one attachment on here. Going to get knocked, but, I mean, that thing is a laser. I mean, he was beaming, though. He was beaming indeed, and you see him get knocked down and potentially here as well. No, he does manage to get his teammates. He's going to be in the gulag, but I will say when you are down, you do also have extra health now as well. Hey, Miss Beck, yo. Met wie ga je het toernooi doen? Met Monkey. You are knocked down. There is that again survivability. Your teammates can make plays around you. Well, stop thirsting. Yeah, stop. Everyone needs a drink. Ik zie mezelf nooit goed worden in het spel. Het is skill-based matchmaking, dus je speelt altijd tegen jezelf. Zo moet je het maar zien. Je kunt ook niet weten wanneer je goed bent, tenzij je ranked speelt. I got Swag. Come on, Blake. I think I got Blake. Come on, Blake. He's gonna send out. If it was a sniper, I'd pick Blake. Oh, Oi. Can't ever
never doubt Blake. Come on. He had to deal 10 bullets, deal 250 damage there. So you're seeing like full plates when it comes to, you know, like the amount of health and lot. As you said, when you go down, Ja, die swag die zal wel balen nu. Warzone, I took a sniper rifle to the head. They didn't. Hup, leave match wegwezen. Snel, volgende potje opnemen. This is just going to change the way the game plays. I would love to see any. I mean, this is something that. Dan speel ik dus tegen complete bots. Nee, bots zitten niet in de game volgens mij, hoor. Ja, misschien als je echt heel slecht bent, maar daar ga ik niet van uit. Hope it's still a one tap, man. I need it to be a one tap. No. I like that. You know, just running around and I'm out. Yeah, we're seeing different areas of the map. You know, they talked about, I think it was Old and Newtown. Oh, hier, dit is de donkere... It's a night vision dog. Going dog. It's a night. He's out. Oh, ciao, peace. He's gone. That was incredible. Ja! Oh, je kunt natuurlijk smoke gooien in de gulag en dan ren je gewoon naar de tower en dan ga je omhoog. Look at that. How fun was that? Dude, the night vision looks good. Low town. My boy was out there. All sorts of good fun. My boy! And again, look how dense the map is. That is a ton of buildings, though. I mean, you know what I did see, though? Even Het is echt alleen maar gebouw. Het is gewoon vondel. Keer 2, 3. You name it. There are so many ways to traverse this colossal landscape. And you know what else I see, Miles? I see a lot of rooftops. I see a lot of rooftops for those snipers. So even though that like there are denser areas, which might make it slightly more difficult, there's still plenty of opportunities for those crazy clips. But you know what, Ali? I can just take one of those trains Dutch, and I can yo. right down Fijne to the avond. rooftop. Seems like they have a decent amount of De map is space denk ik on the map. ongeveer even groot, maar wel een stuk voller, met veel meer gebouwen. I see rooftops. There's some campers who like to sit up there, but there's ways that you can get up there and take them out now pretty nicely. Yeah, and the drones as well. You can also get a drone in the sky and literally take the line right up there and try and get on the rooftop or try and counter a little bit yourself or fly away and evade, which is probably what I would be doing. So we're still within the TCL Power Hour, looking to see if any more of those sort of the bingo card moments happen. Haven't seen anyone get a breacher drone elimination. Hier staan ze weer bij houten platen en houten planken. I mean, from our experience, especially beetje shoothouse-achtig idee, zeg maar. I mean, you guys are all standing and messing with movement. I came in and remember through the breacher drone. Dus er zit echt wel wat meer variatie zo in. On the I was also on a the part bingo of that. card. I like I don't know if it. you guys saw, but there's also somebody has to get a guardian kill. Hier heb je een beetje een berg met weer rotsblokken. Like an opponent who's affected by the Waar je echt omhoog moet lopen en niet omhoog kan lopen op die manier. Oh yeah. We are miniguns away. He's moving fast. Boy, schmoving. I told you, you'll be schmoving like Minigun? before COD fans in this game. Oh yeah, okay, yeah, On their okay. feet, like twinkle toes, and you can even dress for the occasion and put on even slicker shoes to improve movement, improve speed, Fine. strafe speed. Miniguns. You are, you name Ik it. weet al wel Dress weer for hoe ik the occasion, doodga. fans. It's time to dress up and have a good time. Certainly is indeed. I gotta say, it looks absolutely gorgeous. Just in terms of just. Nee, dit lijkt alweer sowieso You know, anders. we heard actually Ted talk about the way that it looks, and it's all kind of part of a bigger picture, looking a little nice. bit like Al Mazrah at times. We also have Verdansk as well coming through, but I think the colors are just in perfect balance, so I think it also looks stunning. Yeah, I mean, a lot of folks are like, oh, we want to go back to Verdansk, Well, you're close enough. Urzikstan is the country where Verdansk was. Oh yeah? Yeah, man. Are we back? Yeah, we're back. We're totally back. You're a lawhead as well, aren't you? I really am. Like, I read all the signs. I mean, I read the bits of paper. I love all this. I really do. Ja, You know what else is meer gebouwen maakt het wel moeilijker, maar het maakt het ook wel weer leuker. Different in this game, how you have your gear and your vest. You're going to be able to find the boots in Warzone, obviously, as well. And that is going to shake things up, right? Because that prolonged slide, obviously, in the multiplayer and the arena gameplay is going to be different. But in Warzone, I mean, you have a lot of different like areas that you have to traverse where that slide. Dit is ook wel leuk hoor, die zipline, zo naar de overkant van het water. Really interesting when these guys get their hands on it. Maakt het even net wat sneller of zo. We haven't actually seen too much of that, but what that does essentially is it speeds up your mantle ability, and you really do move crazy. I mean, Peter Parker will be climbing the side. Normaal moest je dus zo via het water gaan. I share the same last name as him. Does that En dat duurt wel wat langer. Also, Spider-Man? Ever been bit by a spider? Possibly? Well, maybe you might. I think we would know by now, Ali. I also, okay, beyond that, I wanted to point out the fact Nee, ik denk dat het meevalt campen, want je hebt natuurlijk gewoon de map die kleiner wordt. In het begin zit je in je eigen area en dan wordt de map kleiner en kleiner en dan ga je niet campen. Je moet door. Het gas in je rug is ook een handicap, dus dat valt in Warzone wel mee. Ik mis wel een brug onder water. Een brug onder water? Thank you so much for that, and yeah, always great to hear, you know, the greatest minds in Call of Duty esports talking about a brand new
Call of Duty game. What a time to be alive, of course, here. But yeah, and there's still so much more to talk about with Warzone stuff. So much. We've got so much going on. We finally saw Night Vision Gulag. We got an Ascender overtime win. It was the moment that Ted and I have been waiting for. We've been waiting to see this thing in action. You guys are calling it, man. The whole time you're like, this. Oh, en dan een zipline onder water. Dat je ze onder water kan koppelen en gaan. They're too good. We haven't had a chance. Dat zou wel een leuke zijn. Overtime mechanic. Mail het even naar ze. It's very exciting. And in total, I'm happy to say, Ted, correct me if I'm wrong, 4 different gulags. Yes. With more to come in the season. So more to come. We want to make sure that this is an evolutionary part of Warzone. There's great ideas coming from everyone on the team because they're playing with the public event system, being like, oh, but we could do this and we could do this. So yeah, keep your eyes peeled because it's an exciting new feature for us. Yay! And we're back. Back in the game. Back in the action here. And you know, one of the things that the chat was talking about, you know, was about quality of life features. We've been really harping on that because it is important and a lot of the Nu komen ze matties weer terug. En de cirkel wordt nu klein, dus nu wordt het leuk. Yeah. I swear I did not rehearse that. Tell us about the way the backpack works now. Yeah, this is a personal favorite of the team and mine. Like we got together and we thought about what do we want the backpack experience to be like. Ja, stuur maar. And we did like the Ik heb al lekker de beta gespeeld op PlayStation. All we did was talk about the backpack and we've got an amazing UI team. Is de beta al open op de PlayStation? Has been that when you pick up ammo, it goes in your backpack. But then if you drop the gun, you drop the ammo, and then you have to pick up the ammo and you put. Morgen pas toch? We should make space to have 5 dedicated ammo slots, so you can carry. I think like historical Warzone, it was always nice to be the mule. Yeah. And like you carry ammo, and your buddy goes, "Hey, you got any sniper ammo?" And you're like, "Oh, sure, I've got some," and you can drop it for them. And like we just wanted to bring that back. And you put me out of a job there, man. But we kept the backpack because for us the backpack opened up so many new opportunities, like to be able to carry multiple lethal. Ja, ik wou net zeggen. So it was like, how can we merge everything we've learned from Warzone over the last few years into like one cohesive. And I think a lot of people are going to be very happy about that, just because, you know, I mean, ease of management. You don't want to do the inventory management sometimes when you're in combat. You don't have time to stop, pick up your ammo. Ja, maar lach maar, je kunt er nog niet spelen, dus. The backpack experience, you're definitely going to see that that's been refined. But there's some other really interesting tweaks to the UI as well. Een beetje we vaag. added the cache, squad cache widget in the live game, which I think has been really useful. I'm bad at math. I love it. And we're seeing here too, armor plates back to blue. That's a big one for me. I love that. It's the little things. I think when people get hands on. Nee, is niet speelbaar. I hope that they just love like everything, like the whole package that we're bringing for season 1 and day 1. Yeah. Speaking. Kun je het nu al spelen dan? The whole things package. coming in season 1. Yeah. The new package. We're hyped for the new map. Yes. But we also have a lot to offer, all different types of players. And I'm curious, Ted, if you can tell us what other maps we can expect once Urzikstan launches. Weer een grappenmaker. So obviously on launch day, they're going to get the brand new big map experience of Urzikstan. Alongside it, we'll have Bundle. We'll have Ashika. Okay. Both have Resurgence. And Dan we'll heb ik also de have- oude beta, dan kun je ook niet spelen. I love There is that core Ja, die is group. dronken. En lach maar, je bent dronken, man. It's all about that money, Alex. Yeah, it's About that clearly cash. getting that money. Straight cash, homie. No, that is awesome. So more experiences, more different, more variety of ways for people to be able to play Warzone. So many different En players. het landt ook echt gewoon op dit kleine klote plekje, waar je dus precies geen gebouw hebt. Ik wil alle gebouwen zien en dan eindigt hier. Awesome. So we got a really interesting Hè? preview there of maps and modes coming to. Maar hun zaten in zo'n klein cirkeltje, waarom gaan we hier naartoe? Ik wil het einde zien van de finale. Vondel and Ashika Island staying put for Resurgence. Wat interesseert mij deze meid in Urzikstan. die doodgaat? I'm curious, as I'm sure Dat op een of andere manier overleeft. we are here today. The hand of God. Warzone ranked. Ooh, yeah. Yeah, what's up with You said it. ranked in Warzone? So all year long we've had a great partnership with Treyarch. I think since we launched in Season 3 Reloaded,
the feedback has just been incredible. It's been such a great experience to see people jump in. Of course. And we know that going into this new year of Warzone, we just want some time to kind of digest that initial feedback and that initial... Let the map live. Let it breathe, let everything breathe. Ja, de oude beta kun je niet spelen. Exactly. Ik heb So, COD Modern we're Warfare excited 4. to Wow, say yo. in early 2024, again, working with Treyarch, we're going to Je loopt 3 jaar voor, joh, Nederman. experience into Warzone. Nice. But apart from that, lips are sealed. Ah, gelukkig. Er is wel een voetbalstadionnetje of een honkbal. I really like to dig in there for that second. Dat wapen ziet er echt vet stabiel uit, man. Are over the moon about that. Yeah. I was actually. Of ben ik gek? Yesterday. Hebben jullie dat He was ook? telling me like how much like ranked Warzone has like helped, you know, to like really. Het ziet er echt uit als die oude Warzone 1. Gewoon. You know, when you're a competitive guy, you just like to get sweaty and play some ranked games. Like my buddies and I, who I play with back home in the UK, like when we play, it's like just that constant. Hey Leon. Let's get to plat. Hey Leon. Yeah, I'm iridescent, so I don't have to deal with Yeah, that. I'm actually top 250, but. You know, Okay, yeah, we got a it's to couple brag, braggers yeah. over here. All right. Me, I'm dying on the train. Bottom You know? 250. You packing all my ammo mule. I'm out here with a couple gods, and I'm just. Ja, want dit zijn geen wapens van een loadout, denk ik. No, that is excellent. Ja, and misschien I think that, wel. for a lot of people who really cherish that hyper competitive experience, you know, that's around the corner. Yeah. Excellent stuff. Excellent stuff. I love some rooftop gameplay. And I'm Ja, het ziet er echt heel stabiel uit, hè? Dat is niet mijn leven, zeg maar. What's your vibes on the broadcast earlier? I don't know if you did it. I said, oh, back in the game. back in the It's gulag. locked and loaded, I think. Is it locked loaded? I can't tell. Ik heb spaghetti op. Bolognese. Sad face. It's one of my favorites. Met extra So if anyone knoflook. doesn't know, locked and loaded is you start with a fully loaded AR, fully loaded SMG, full armor. Full armor. Which So is it's great for reading. Nou, dan klik je op de link die je bovenaan ziet staan, Leon. The weapons, Keep it all and you keep go the back into the armor map with it. after if you win the gulag. Yes. Absolutely Or wild. when you win. Steph. When you win. When, yeah. En dan weet je alles. Okay, yes, I always win, so I win my ones. It be like that. That is awesome stuff. But I also, you know, with so much that has been shared, I can't help but feel like maybe there's just one more thing. There's always one more Is there thing. one more thing? I knew I was on the money with this stuff. There had to be one more thing. There's always one more thing. What do we have? Nou, one more thing, kom op. I'm excited to ask Ted, you know, before we let you go, is there anything else we should really know about 2024? Yeah, I mean, first of all, this is amazing. Yeah. You know, to have this opportunity and for me to speak on behalf of Raven and the whole Warzone team. And I've said it already, you know, our goal is to make 2024 the best year of Warzone. So when we sat down and thought about it, it's like, how do we deliver that to our players? So I'm We're really delivering it to them in an encrypted message. Yes. So It's next true. year we'll be adding Fortune's Keep to the Resurgence map rotation. It's back. It's back. Fortune's Keep will return in early 2024, but that's not it yet. I see something else hiding here. So the best part of this, by the way, is no one here knows. Okay. So after the one more thing, if that wasn't enough, we have Rebirth Island. Wow. To satisfy a Rebirth dedicated community. Island. Oh. In Call of Duty, in the Resurgence rotation, coming later after Fortune's Keep, So- later in the year, So in early next 2024. year, we'll have Fortune's Keep. Just following, we'll have Rebirth Island, and I'd love to just give such a big shout out to our partners and friends at Hyman Studios and Beanox, because without them, those maps would not be possible. So big kudos to those guys. I am hyped. Nee, Twitch niet weg. Morgen gewoon weer, niks aan de hand. They have been itching to have their hands on Rebirth Island. And speaking of Rebirth Island, I think we're going to hear some exciting stuff coming up next. Nou, allemaal hyped, Rebirth Island, yay! Over the moon. That seems exciting. It's a mic drop. Yeah, I no, just it really can't is. drop the headset. I know, That'd be you can't drop the mic. Does because, this flip? Can I flip? No, we still have one more thing to do. A few more things to do. But, Oké, nice. Firstly, you know, I want Wel to niet thank verdansk. you for that. But Ik denk dat ze daar nog before even we, mee do wachten. anything else, let's actually do one last check-in on the TCL Power Hour. See how many challenges were completed. Verdansk is niet voor niks weggegaan, hè? We're still at 3. Wait. 4? 4? Okay. The buyback on the the drive of the buyback on train. the train. There is, of course, the buy station on the train, almost like that
movable POI. I'm shocked. Nice Ronaldo, David. That just seemed Nederland like komt a terug. beauty. Woo! Yeah, it really did. And the big game bounty, you'd have thought like someone would hit Yeah. it. No. But you know what? It's all new gameplay. This is the first time They're all everybody's seeing discovering this it for in the first time. Voor dans speelde zich ook niet af in Rusland officieel, hè? Yeah, that's right. Well, first Volgens of all, mij. thank y'all for playing along. And as a reminder, for each challenge completed during the TCL Power Hour, a winner will be randomly selected. So what, I counted 4? I think it was 4 There was spots. 4, yeah. So there you go. Look at that there. And that's going Nee, ik denk dat Verdansk over een jaar of zo terugkomt. Over een jaar of 2, 1, 2. Now, of course, to enter, make sure you tweet using the hashtags. Want dan heb je de nostalgie weer. Je gaat niet elke keer oude shit na 2 jaar weer terugbrengen. Dat is te veel. TCL X COD sweepstakes. It's very, very important to include that Hashtag Good luck, good everyone, luck. and I hope you get yourself an awesome TCL Yeah. TV. But that, of course, was an amazing first look at Urzikstan and what players can expect from Warzone in the future. yeah. Ted, before you go, I just want to thank you so much. You know, what I told Kevin Miles earlier, just that passion, all the devs that have come up here, that passion. Nee, ik denk dat het for niet what zoveel you guys uitmaakt, lach, do, man. It bleeds through in everything, in the way you talk. Ja about hoor, us. heb ik Thank al, you for Leon. sharing that love with And us, if I can man. say thank you to everyone Alles is at goed. Raven Software, every studio that's been contributing this year. We're one big family, and just this is the greatest privilege of my career to be here today with you. So grateful for Nou, you. mooi man. Thank you, Ted. Echt It's top. awesome. Yeah, well, Can't wait to dive in. we are definitely grateful to have you and all the devs here to talk about this amazing game. It's been such a fun time. But for now, though, let's actually head down to Maven, who's going to put a couple streamers on the spot in the hot Nou, Ready Series Maven. presented by Little Caesars. Laat Maven, maar eens what do even you got? weten. Thank you so much, Alex. I have Sally as a dog. You're Yo, going to my be guy the did a Urzikstan backflip. Reaper. I got a feeling. What are you loving so far on the map? The movement is great. The sniping looked amazing. I didn't love the. Nee, ik heb nog niet mijn mail gecheckt. What happened in the Heb ik nog duel niet on Sally? gecheckt. Take me through it. Maar mijn computer wordt volgende week. Dat weet ik al wel. Want anders had ik al wel wat gehoord. Of het moet morgen opeens klaar zijn, maar dat kan ik niet, want dan ben ik weg. You've been someone that's grinded a lot of Warzone. You've taken a step back. Dus als mijn computer klaar is, dan is dat nog maandag pas. Hands-on, like is the grind coming back? You're gonna be carrying Het is echt poep. Yeah, I'm definitely down to carry you and Joe in my backpack. It's large. It's basically a duffel. De hele teamspeak zit vol. So, what did you get hands-on with? Did you? Maar iedereen zit in de AFK. Little bit of time with the Nice. sniper. Little time with the AR. Very what nice. Are you feeling the best out there? What's Sally as a dog's like go-to repertoire? So I picked up a sniper, dropped it, regretted it because when I died, I saw Reed Boy just popping heads all over the map. So that's what I'm going to get back on and try. But yeah, really looking to get going, grind this game out. It was a lot of fun. Yeah, I haven't like sniped much as I used Niks. to like in the past. Right, but I get niks. so much time. Now let's take a look. Oh, listen, he's got great legs too. But the Nice chair, Ronaldo, look at this nice. thing. Alles goed? Met mij is alles It's a goed? Little Ja, Caesars zeker. hot seat. You were a little bit worried if you were going to actually be able to sit in it, if you were to fit it. If it had been tested, you asked me. But how's it feel? It feels comfortable, ergonomic, and stylish all in one, yeah. Wat is er met die kartonnen sponsorstoel? You're looking absolutely fantastic. Hey, Sally, it's been amazing. Excited to see what you're going to do this year. You're one of my favorite content creators. I love you. Thank you. I love you too. Ah ja. That was beautiful. One of my Let's favorite. get it over to Shift. I believe he's now with AFK boys. Yeah, Nu maybe, AFK'tje. I'm not going to lie, you may want Sally to carry you, but there is no better person in the history of Warzone to carry a duo or a trio than this guy right here. Tommy, first day, hands on the game, initial thoughts and reactions. No. Let me have it. Balenciaga. The movement, the fluidity of it, the visibility of the game, everything's just so much better and everything that everyone wanted, I feel. So, again, you were day one, Warzone OG. You played every map, including all the small things. We heard the teases on Fortune's Keep, Rebirth Island. If you were to tell the people at home, though, like, what does this map most feel like compared to other maps the previous Ja, het is wel goedkoop voor de instances, where would sponsors. you kind of go to? I feel like from the amount I've played, it's like a throwback to Wie is Verdansk, dit? but with improvements. And the sides of the map, there's not many dead areas, I'd say it looks like from what I've played so far. Obviously, it's a little early to say too much on it, but I'd say it's a little bit of a throwback. Ja, je wordt uitgenodigd. Ja, hij gaat toch niks positiefs zeggen. Of negatiefs. Je wordt uitgenodigd door Call of Duty. Alles wordt voor je betaald en misschien wel betaald. Dus dat hij gewoon geld ervoor krijgt. I mean, from the mechanics we've got so far, I feel like a lot of the competitive players, pro players, they're going to love it. I mean, they're going to find out their own little ways to move and how to improve the movement on the map. But just off the base, it's so much smoother, nicer. You get around the map much quicker, so it's real good.
Fair enough. Tommy, thanks so much for stopping by. Enjoy the rest of the Nee. stream. And hey, with that, Ja, ik snap het wel hoor, want ik doe ook wel eens gesponsorde streams. Maar dan ga je niet zeggen, wat een kutspel. We also have the Warzone mobile team. But of course, first, before we jump into all that, a quick word from our sponsors. Call of Duty Next, brought to you by HyperX, the official peripheral partner of Call Ik heb of een Duty. HyperX op, hè. We're all gamers. TCL, play like a pro on the big screen with TCL Q-Class QLED TV's, up to 98 inches. Movement. the Die is official vet, jongen, die horloges. Modern Warfare 3. Go to nvmt.com/cod to see the limited edition watch collab. Backbone. MVMT. Level up your play with Backbone and Call of Duty Warzone Mobile. And Lovesack. Lovesack Stealth Tech is a proud partner of Call of Duty Next. Wat was de website nou? Unparalleled immersive surround sound to your at-home gaming experience. Welcome back to Call of Duty Next. We have just witnessed a full hour of all good, brand new Warzone action there on Urzikstan and much, much more. I don't know where to Oh ja, ik ben er, ik ben er. time to get through this one, guys. So, Lotte, you take it away from me. I'm going to put my microphone down. I certainly will. Do you know what? I'm just thrilled, to be honest. And I'm sure Ted was on the desk watching some of those interviews with anticipation, thinking, how are they going to feel about it? You know, I've told them all this stuff on the desk, but, you know, how are they feeling about playing it? And I've got to say, the reception has been phenomenal so far. And I think... Enter your email address. Nou, vooruit. I think with the quality of life updates, things that have been said for so long with the community and it's come through and it's pulled through for them, of course they're going to be happy. But for me, that is a huge, huge dub. Gelijk geïnfluenced. Ja, dat vind ik leuk, zo'n horloge. Deze smartwatch en shit, ik vind het allemaal kut. Gewoon een leuk horloge. Ik weet niet hoe duur het is. Als het heel duur is, ga ik het niet kopen. Maar een horloge is altijd wel makkelijk. Hey Ronaldo, als ik later groot ben, dan mag je een potje meegeven. Als ik later groot ben. Genuine a lot, and for the devs, especially to Okay. feel their passion. I was on Twitter a bit. Hij was and let me just say, €339. Oh, dat vind ik wel weer veel whatever, geld. at this point. But I could feel the excitement from the Nee, community. ik denk dat de Warzone map komt in december. True excitement, and as we heard it in the interviews as well, like to hear it from the creators and pros in Warzone themselves, like it truly looks at its base off of release, like in beta. It's gonna be so much fun. I know, beta's real close as well. I mean, this is the candy shop, and today we are all the kids. Very, very cool stuff. Can't wait. Really can't Bas de wait to Lang, get into join de Discord, dan kun je alles lezen bij de mededelingen. stuff to still get through today. So we've got all sorts of cool goodies to give away. Ah, ik ben terug. Oh! Those of you wondering about how you can play MW3, want to remind everyone again that early access to the multiplayer beta kicks off tomorrow. That is for PlayStation players. Dus morgen zijn wij live. Niet zoals Lachman zegt, vandaag kan ik het al spelen, want die is dronken. Morgen ben ik hier om voor 7 en dan gaan we live ermee. Dat wordt lachen. Tons of details to make sure you're listening up to, including the fact that you guys can purchase and pick up Modern Warfare 3 at GameStop and participating international retailers on November 10th to get a GameStop exclusive collectible steelbook while supplies last. Beweeg je wenkbrauw eens, meid. International retail web pages for promotional offers. Harder, kom op. Well, we also wanted to mention once again the awesome partnerships between Call of Duty and the Hundreds. If you haven't already seen this, very, very cool. Morgen de kwalificatie voor beneden ook al. They've taken, I mean, look, some of the coolest Nice. response throughout Call of Duty. Ghost is in there now. Yo, Rick It's a Timmermans limited again. edition Yo. collab between Hundreds, and you have a chance to win. Ik ben voor FC Groningen. 50 sets available. Follow at Call of Duty on X/Twitter. Tweet #CodNext and #sweepstakes for a chance to win one of 50 sets of the Ghost Bomb collection. So follow the channel. Tweet the hashtags for a chance to win a set of this awesome lineup. I've been downstairs, I've touched them all, and they're all a delight. They are looking absolutely incredible. I can see some of you guys running those. They are fresh, to say the least. I don't know, I need to try and talk to some people at the back, use some of my contacts here, because I want to get my hands on that as well. But I've got to say, the day of Call of Duty action, it does not stop here with Call of Duty Next. Ik zou het niet gaan kopen, maar vrees dat het Will toch... code bold Ja, precies dat. presented by USAA. Join top Dat is echt zo'n Call of Duty dingetje. Hè? Iedereen zit elk jaar weer te zeiken. Oh, dat ga ik niet halen, wat een kakspel. Oh nee, dat wil ik niet. Ja, ik heb hem toch gekocht. Ja, ik heb de Vault Edition gehaald. Ja, ik heb ook 6 skins gekocht. Ja. Ja, ik ben €300 kwijt. Ja, maar de volgende ga ik niet kopen. 1 jaar later
Ik heb weer de Vault Edition met 16 skins gehaald. Ik ben €1700 kwijt. Maar ik vind het geen leuk spel. Before we get to kick off that mobile gameplay, stay with us. We'll be back. Call of Duty Next, brought to you by Little Caesars, a proud partner of Call of Duty Next and Modern Warfare 3. Nvidia GeForce. Het trots van het noorden. Nou, dat bedoel ik, Risla. Ik ben ook voor Feyenoord. SS3 and latency reducing reflex. Herman Miller Embody gaming chairs are being used at today's event. Check out Herman Miller Gaming's entire portfolio of products at hermanmiller.com. Oh, als je een verbouwing van 30k kan betalen, dan kan die €70 er ook nog wel af, Techno. Dan kan dat er ook nog wel af. Hello, you beautiful gamers. Welcome back to Call of Duty. Liam, je bent geen 18 plus, dus je mag niks. Sorry. Here in the studio, but let's revert back Helaas. to where we actually started in the first place. 4 years ago, Call of Duty Mobile hit the scene and gave us the first taste of what the Call of Duty experience could look and feel like on a mobile Wat is dit nou device. weer? To celebrate this anniversary, here is a look back at some highlights from the past. Ja, dat is mode, natuurlijk, ja. Je kunt wel zien dat er vooral kinderen Call of Duty Mobile spelen. Believe this skin on a mobile game? Man, actual goosebumps right now. But before we start, I just want to introduce the very talented people. Goosebumps! We got I Hold Shift right here alongside SVP and co-studio head of mobile, Chris Plummer. Welcome, Chris. How's it going? I've been talking to you for about a year now. The game looks honestly super amazing. You know, it's hard to believe it's been 4 years since we launched Call of Duty Mobile. It's been an amazing journey. You know, one that attracted 650 million installs, and more than that, it's actually, if you put it in perspective, was een Pokémon, like ja. the entire population of the United States and Western Europe and combining it. Warzone met Verdansk, ja, daar heb je wel Verdansk, hè? Really our fans around the world to thank for that and for welcoming Call of Duty into their mobile lives. We really Dus je kunt Verdansk nog gewoon spelen. Gewoon je mobiel installeren. We're really excited about all the new content coming. We have Maurice, dankjewel. We have all new original content. Nou ja, eigenlijk is het meer een fout van Twitch, hoor. Want het is maar in 1 dag ban omdat er een kat zat te schijten op het toilet. En er is een AI die checkt dat en die zag dus gewoon dat er wat poep in de wc viel. En dan zegt de AI, oh je mag niet filmen dat je aan het schijten bent. En daarvoor krijg je dus een time-out of een ban of een schorsing. Dus het is niet zo erg. Het is niet zo ernstig. Je hoeft niet bang te zijn dat mijn account weg is forever, zeg maar. Dit is geen grote schande. Alleen Twitter doet daar niet aan waarschuwing geven. Dus YouTube zou zeggen, je krijgt een strike, een waarschuwing. Maar een ban meteen slaat nergens op. Maar goed, welkom in woke fucking 2023. Waar je niet eens mag kijken naar een kat die scheidt op het toilet. Het mooiste is, volgens mij komt nog een lul in beeld en dat hebben ze dus niet gezien. Ik dacht eerst dat dat het was. En toen ging ik doorkijken, toen bleek het dus poepen te zijn van de kat. De Battle Royale en COD Mobile is op zich wel leuk om te doen. Ja, ik kan niet met mobiel overweg. Ik heb het op mijn computer gehad, hè, COD Mobile, maar dat loopt niet lekker. It's been fun to see that play out. It doesn't get any better than that. We've also gotten a treasure trove of feedback. I mean, we get feedback from our community, from our team members, from influencers. It's been great to see that community feedback come through too. And you know, Ronaldo, ik weet dat jij ook onder de 18 bent. What's happening, giving them the latest developments. And I know it's been a while, but we had some things we wanted to say today. So we're glad to be back. Yeah, hey Chris, you touch on a Bedtijd, lot morgen of weer different school, things, hè? and it's always fun to hear the dev team talk specifically about we hear you, we see you, but I need to know more. Alle progressie die je maakt in Warzone Mobile gaat over naar COD Warzone. The graphics are looking better than ever. Hoe bedoel je dat, Vlodder? Last year, the game is now rendering at significantly higher fidelity.
This is to make sure that you don't miss a single frame of the action. You know, there's more pop, there's more sizzle, there's a lot more fluidity, a lot more detail. And the team was able to pull that off on a significantly TikTok is volgens mij voorbij, ja. Haley ligt al op bed. Over 6 gigabytes of data on your device. And that's thanks to Warzone Mobile's new caching. Hoe kon hij daar nog een headshot van maken? Hij werd vol beschoten. Don't stop there. The team's also been hard at work on a lot of polish and improvements to everything from the way the game plays and feels, the responsiveness. Ik heb het nog wel, ik speel het niet heel vaak meer. A great example of that. Maar hij heeft nog wel lol met de Battle Royale. So from one tab, Ja, het ziet er wat minder mooi uit. Het is niet slecht, hè. All your stuff that you earn, it's now right there. You can tweak your loadouts. You can customize. Oh, dit is echt gewoon Warzone 2. Of Warfare 2. Now, so it really makes it a fully well-rounded experience and makes sure that everything feels just right. And yeah, it's just awesome. You can check it out. Awesome. Now, throughout all of what we just saw, last year you guys came out and revealed Verdansk, but I gotta talk more game modes. I saw LSC. Volgens mij is de Battle Pass hetzelfde als in Warzone Mobile. What do you guys got cooked up besides Warzone? Well, you know, Maar je hebt daar wel allemaal rare guns met rare skins. And so now to complement the Warzone Battle Royale, which is kind of the backbone of the experience, we now have in Warzone Mobile the full multiplayer experience that our plans know and expect. Nee, ik kan niet geloven dat die wapens worden overgezet. Ik hoefde op mijn Warzone account op mobile niet in te loggen met mijn Warzone account. Van de Activision. Most recent and familiar maps like Shoot House and Shipment, and it's all in there right now. And so you, in addition to Battle Royale, you can play MP. We even have the Shoot to Ship playlist, which is perfect for grinding out those camos, regardless of what platform you're on. You might be on the go, on the train, go in, grind a camo out. It's really great. I mean, definitely when you're talking about that cross progression, that is definitely one thing that we already saw last year in November. We were talking about it before we actually went here on the desk. Is a significant part of the game. And now we're seeing all of these features. Wat voor kleding draagt dit meisje? Paars haar. Maar dan een... Wat is het voor vlaggetje? Servië? I have to ask, when is Warzone Mobile? Een strikje en dan een vaag toppie. Well, we understand that everyone wants to know when Warzone Mobile will be available worldwide, and we hear you. Ronaldo, je hebt het nog verkeerd ook. Man, oh man. Bedtijd, jongen. Als je het nou goed had, weet je wel, had ik nog gezegd, ja, goed van jou. Maar nu, nee. Je hebt het nog slecht ook, maar wel tuning inderdaad, Meteor. Ja, dat is wel waar. We took full advantage. I think what you will see today is that was time well spent. The game is now Warzone Mobile is cross progression. It is advanced in every way since we showed it last time. And we just really have a few more things we want to polish up. De 2 moet je 3 van maken hoor. Huh? Heb je plannen voor het weekend? Ja, Call of Duty jongen, de nieuwe Call of Duty, morgen ben ik live. Maar dan met de game. And there are a lot of cool exclusive rewards that came out with that. Dan gaan we Call of Duty doen, daarna bier drinken en Call of Duty doen en daarna... Pre-register and pre-order on Google Play and Apple App Stores. If you do that, it helps unlock for the community some exclusive pre-reg rewards, which is awesome. So if you have not pre-ordered yet, get out your phone. You should do it. Ja, misschien is dat nieuw, Vlodder, dat zou kunnen. Dan dat je in moet loggen met je Activision account. Because it's been like such a huge reaction when we first announced our pre-order this event last year. We were the fastest Activision Blizzard or King game to get to 15 million pre-registrations. Super excited. But then tens of millions more players piled in. And believe it or not, the audience has now gotten to this like mind-shattering 45 million pre-registrations. So you got to join the 45 million if you're not in it yet and pre-register for free. And I just want to say, like, on behalf of Beanox, Digital Legends, Activision Shanghai Studio and Solid State Studios. Oh, is Call of Duty Warzone anders dan COD Mobile? Dus Warzone Mobile is een speciale game. Oh, dat wist ik niet eens. Dus er zijn 2 games van Call of Duty. Call of Duty Mobile en Call of Duty Warzone Mobile. But I know that's not it. The theme of the day has been there's always one more thing, or Lijp? at least one Dat more wil ik even thing. zien. Anything else kind of close and dear to your heart that you want to share with us today? Even kijken hoor. As a matter of fact, there's something that we want to disclose today. Yeah, I mean,
what's awesome about Call of Duty Warzone Mobile is we really want to have this full experience, and now we have something that's a huge new addition to the offering that's combines sort of the best elements of Warzone Battle Royale with your favorite NP matches and kind of puts those together in one like amazing, combined experience. It's something that's actually really familiar to fans of the franchise. You might even Ik kom alleen Call of Duty from the Warzone section earlier today. But we are really Ik kom alleen Call of Duty Mobile tegen. Warzone Mobile now. And so what we'll do is Oh, die is niet uit in Nederland. Ik wou net zeggen, man. Ik zie niks. And then we'll get in for some hands-on frenetic Toekomstgamer, die klapt er even een september in. September is voorbij, toekomstman. Gehaktbal. Hey, die is weer back in the game. Hey, dankjewel. Mag ik even een welkom in de chat hiervoor? Toekomstgamer! Nou, nog steeds korting. Ja, dat klopt. Ik ben hier niet meer naar terug geweest. Dit was ook niet de bedoeling om hier live te gaan. Super, bedankt voor je spoortoekomst. Dankjewel. Dankjewel. Dankeschön. Ja, wel leuk dat deze map ook weer terugkomt. Dat hebben we al een paar keer gedaan. Beam. Ja, dat ziet er echt niet zo uit. Oh, dat is allemaal op je mobiel? Dat ziet er echt niet zo uit, man, Rebirth Island. Maar sommige mensen wel tegenhouden. Island. But joining us now are some of the incredible minds behind Call of Duty Warzone Mobile. Welcome Beatriz Gonzalez. And Tom Hess from Solid State Studios. Thank you both for being here. I know it has been a long journey for you guys, but I just want to start with you, Tom. How are you feeling today? Yeah, we're super excited. We've been working on this game for a long time, so excited to see people playing it, and yeah, really excited to be here. So. How about you, B? How you feeling? I'm feeling great. I think this is a great opportunity for us to connect with like the players and soak up with this amazing atmosphere that we have here today. So pretty good. I gotta dig into the meat and potatoes here, friends. All right. Because you hear. Ja, better. Huisje voor een karweitje. U heeft geen laadpaal. Die kan ik wel regelen. Oké. Het regelen van je eigen laadpaal is Ik geloof het allemaal wel. Een kwestie van uitbesteden aan de juiste mensen. De Essent laadpaaladviseurs begeleiden je van... Oh, de kwaliteit klinkt wel lekker. MW2 is so depressing. I don't even know how you hop on and play ranked on that build, bro. Hij zegt dat het slechter is. Yeah, for sure. But I'm talking about. Hè? 100 mensen in de lobby? He plays like Warzone Modern for 2. Waiting for a lobby to fill, 99. Hey Brian, dankjewel voor de 2,50 donatie, man. Hoe gaat het Octo de snitcher? Is Octo er? Nee, Octo is er niet. Thank you so much voor je support. Dankjewel. Ja, gratis reclame. Sorry Adriaan. Hey, ik heb ook reclames, net zoals jullie. Ik heb geen Pornhub Premium. Als ik het had dan had ik geen reclame gehad natuurlijk. Nee Trevor, ik ben eventjes... morgen ben ik weer live op Twitch. Dit moest even. Ik had geen andere keuze, want Twitch werkte even niet mee. Dit is niet Warzone Mobile. Dit is Swag die speelt. En ik heb nu zonder... Ik jat nu zijn content eigenlijk. Sorry Swag, je mag het offline halen. Nee, deze moet Jos er even persoonlijk weer inzetten. Sorry.
Sorry Jos, ik maak het je moeilijk. Ik ben ondertussen ETS aan het downloaden. Yo, Femke, word je ook nog vrachtwagenchauffeur? Holy shit. Oh, die worden gewoon bijgeteld. Oh, Jos. Jos telt... Ah, die is van alle markten thuis, joh. Die telt alles bij. Chat, doen we nog een biertje of niet? Het zijn jullie. Tuurlijk. Ja, tuurlijk. Femke zegt weer tuurlijk. Dat is één om het af te leren dit, hè. Want ik wil vandaag een keer op tijd naar bed, want morgen moet ik fit zijn. Nee, Cod Next is voorbij. Cod Next is voorbij. Dat gaat alleen nog over die... Ja, wat is het? Die computergame. Dat is gewoon zaad. Nou, dan ga ik nog eentje halen. Om hem af te sluiten. Met Swaggy op de achtergrond. Hier met zijn gameplay. Tot zo. I've seen that, yeah. Get ready to jump, 5 seconds. Yo, send chill out with that, Let's do, let's go Seaport, maybe, I don't know. Stronghold. Yeah, don't look the greatest, but fuck it. We both. There should definitely be 150. I got Daddy. That was close. Landing at 2-2. They're up top. Mid-caliber rounds. Your team is in the safe. They capped it. Already on me. Took a round. One's to your right already. Bomb drone deployed. There's two. One more. Bami Balle! Wat is dit dan? Nu kan hij een C4 bom. Is dit gewoon een bomdrone of wat? Dat was gewoon een bomdrone of zo, waar die mee vloog. What's the key? Is there a black side? Contract accepted. Move to the stronghold and stand by for further intel. Yo, proost! Nou, vooruit. Omdat het Call of Duty opening is, hoor. Oh, shit. Is that plates? Ik snap niet dat de mobiel niet voor ons land is. Waarom is dat niet? Wat is dat raar? Zo.
lijp joh. Met Haley gaat het goed. Zeker. There isn't crossplay, but there is cross progression. If you want to play console PC version. Ja, oké. Klopt. Vlodder. Maar dat is dus niet in Nederland. Vandaar dat ik het niet ken. Dat is dus alleen in Amerika. In 2024 komt hij voor alle landen. Oké. 2024 dus. Oké, nou ja, leuk. Ja, wel leuk voor de mensen die dan op vakantie zijn. Dan kun je het spelen op mobiel. En dan level je wel door. Gewoon nog even sterk, denk ik. Dat sliden gaat wel een stuk sneller. Ja, heb al 10 keer gezegd, maar ik blijf even naar kijken. Want dit is natuurlijk een speler die wat beter is. Trump! Ik stuk lekker aan een blikje 7-up. Nice! Ik heb 6-up. Haha, ik heb er pas 6-up bedoel ik dan. Helemaal kut, want ik wil morgenochtend BMX'en. Middag. En daarna direct door de stream in, maar goed. Nee, die is nog niet beschikbaar. Hey Scott, join the Discord. Dit gebouw kennen we van Hydro, denk ik, een beetje. Het zijn een beetje dezelfde gebouwen die ze hebben gebruikt, maar ook weer nieuwe erbij. Ah, je gaat dood, je gaat dood, je gaat dood, je gaat dood, je gaat dood. Hoe leeft u nog, joh? Dit gebouw zit bij de Z-pillen. Het is allemaal een beetje copy-paste. Dit gebouw ken ik dan zo snel even niet. Maar daarom moest het natuurlijk een beetje in hetzelfde gebied zijn, want ze willen dezelfde gebouwen gebruiken. Tuning, jongen! Ja, zo snel moet je spelen om een beetje fatsoenlijk te spelen. On the other side. Wait, down low. Shit, baby. Dikke SWAT-serie, nice. Ik ben na 4 jaar bijna klaar met Blacklist. Wat, 4 jaar? 5 jaar. Ik kijk dan nu 5 jaar, dat is 10 seizoenen. Ik ben nu bijna klaar. Ja, dat is Call of Shame. Waarschijnlijk vlodder. Dat is allemaal bullshit. Deze jongen speelt precies hetzelfde. En hij speelt nou op de computer voor Call of Duty zelf. Dus dan zouden we allemaal nu allemaal hacks moeten hebben bij Call of Duty. Die zijn gewoon goed en sommige mensen zijn jaloers. Ik kijk ook wel eens naar mensen en ik denk, hoe kun je zo goed zijn? Hoe kan je dat doen? Hoe dan? Ik heb er nu 400 uur in gestopt en ik kan het nog steeds niet. En dan denk ik van, hoe dan? Poep. I'm gonna get a... So. Two on top. Ah, vet. Die fletjes hier zo. Ik vind het echt een mooie map.
Elke keer is het weer wat nieuws. Deze fletjes zijn ook nieuw. On me, on me. Give it up. Die brug is ook heel nice. Got myself up. Target area marked. You're cleared hot. Oh, spring nou niet je eigen ding in. Oh. Me. In the stairs. No hit. Ik ben zeer slecht. Blacklist vond ik de eerste 3 seizoenen goed. Daarna vond ik er niks meer aan. Ik ben gestopt. Oh, echt? Oh, ik kijk nog steeds. Ik vind het wel leuk. Die gast dacht, ik ga met de parachute naartoe. He left, Eddie. He left. He jumped. They're all landing. There's so many teams. Yes. Blue, bro. Oh my god. Ja, mooi mapje hoor. Oké, cijfer voor de map. Zonder mijn mening mee te tellen. Van wat ik zo op het eerst zie, dan zeg ik wel... als ik hem dan moet vergelijken, stel dat Al-Masra een 7 is. Denk ik dat ik deze een 8 geef. Dus de oude Warzone een 7, dan geef ik deze een 8. Echt wel nice. Ja, waarschijnlijk als ik het speel vind ik het nog net zo kut. Hey. En dan komt nu de touw naar beneden midden. Hij gaat omhoog. Oeh. Dat duurt veel langer voordat je dood bent. Of was dat even toeval? Voldel krijgt een 9. Hebben ze nou allemaal een gebroken been of lijkt dat zo? Wat? Omdat ze zo heet glijden zo. Een 4 en een 6. Ik heb sinds kort ook Twitch, dus hebben we eigenlijk speciaal voor jou een account aangemaakt. Om toch even naar jou te kunnen kijken en lachen. Zeer goede content. En Ian, hier ben ik toch weer op YouTube. Het is niet te geloven, het trekt me weer terug. Ik mag niet gaan, maar morgen ben ik als het goed is weer op Twitch. Als ik weer een band weer heb. Maar top, dankjewel voor het aanmaken en super bedankt voor je follow. Hij speelt met controller, ja. Controller schijnt veel beter te zijn met Warzone. Maar je dan een beetje aim assist hebt. Oh ja, wow. Je ziet nu dat hij het gasmasker op heeft, ja. Ze hadden het er al over, maar nu snap ik ook wat ze bedoelen, ja. Dat is wel realistisch, hè, maar ik weet niet of ik het fijner vind. Dan had ik misschien het gasmasker detail, zeg maar, wat je daar ziet met die 5 dingetjes. Links in de hoek zie je dat je een gasmasker hebt. Een goede of een slechte. Dat had ik misschien dan in het midden gehad, in dat zwarte. Want dat is toch een beetje een beeld wat je niet gebruikt. Ian, weet ik niet. Morgen ben ik er sowieso weer. Maar als je wil gaan, moet je gewoon lekker gaan. Nee, ik denk niet dat je heel veel last hebt van die gasmasker, nee.
Ik zie er niet heel veel meerwaarde van in trouwens, maar goed. Just keep rolling, yeah. I have a portable. We can post up somewhere and I can throw it. Buy station, yeah. Wat een grote brug, joh. That's what I'm saying. You want to split? You should split. You should split. You should split. Should I pop this you? Die rotsen zijn ook nieuw, die heb ik ook nog niet eerder gezien. Dus dat is ook wel nice. Dan heb je hier de palmboompjes. En wat flatgebouwtjes. Dus echt als snipers kun je van alle plekken zien, jongen. Oei, oei, oei. Pardon me? And one landing in. So one guy in middle circle. You wanna kill him? Kijk hoe die loopt, joh. He's running, running. Actually not running. Het slaat eigenlijk nergens op dat geslide. Oh. So what? Ja, is goed, Vlodder. Ik kijk het zo terug. Stond de Force of PlayStation 5? Moet je even googlen, man. Ik weet het echt niet. Yeah, it's nice. Google is je beste vriend. No, I got sniped. Ai. Oh my god, you just shut him up. Pushing? Oh, precision airstrike. I got it. Oh. Je ziet ook die aderen veel extremer als eerst, of niet? Ben ik nou gek? Dat je gewond bent, zeg maar. Dat is duidelijker in beeld. You want me to throw a portable? Up top. Ja, Ganjalo. Iedereen luistert naar jou. Vooral Google. Google luistert sowieso je af ook. Pushing you. Dat komt helemaal goed. Bij Rage is het nog steeds hetzelfde? Dus als ik gewond ben, dan zie ik dat nog steeds, joh. Oh, hij heeft zo'n Battle Rage. Ja, dat gebruik ik nooit. On the wall, shut up. That's so dumb, bro. Yeah, bro. Wat wel slecht is, is dat je niet je teammates hoort praten. Zoals die Elen. Of Eden. We praten. Eden. Die hoor je niet. En Super Evan. Someone's landed like right here. Hey, you can get a UE. Je hoort hem alleen praten. Ja, de hartslag hoorde ik nu ook. Playbox on me. Het is nog steeds dezelfde ammo box. Armor plate box. I do. Self? Yeah, fine. You have a UE? Okay. Save it. They threw portable. Ja, weet ik niet, Nathan. Of Nathan. Wat is er nieuw? De hele map. De hele map is nieuw. Oh, under the bridge. Oh, yeah. Maar toch voelt niet alles nieuw. Buizen, dit huis bestaat ook al volgens mij. Het is allemaal een beetje gerecycled, zeg maar. Die vloer ken ik ook. There's smokes here. De trein is nieuw. Zit er niemand op die trein? Party. What do you have? Hij is nu ook in Warzone als je schiet dat je op de map komt, want dat zou wel leuk zijn. Ik weet niet welk wapen die gebruikt. Het zijn allemaal nieuwe natuurlijk nu. Oei.
Wel een nice wapentje hoor. Are they inside? Windows right here? Oeh. Dat gebouw ken ik ook nog niet. Ja. Dat zit sowieso in de multiplayer, Nathan, maar ik weet niet of het in Warzone zit. Ik denk niet in Warzone. Watching the gas. Maar het zou wel leuk zijn als je dan ook silencers moet gebruiken in Warzone, zeg maar. Shit, boys. Let's go, chat. W! Hoppatee. Ja, daarom kijken we dit natuurlijk, hè, voor de wins. Good plays, baby. Good win, good win, good win. Fuck, bro. Hey, those snipers are crazy. TV gaat weer op standby, wacht even hoor. Fantastisch. Me? I literally was crossing and got sniped. That's some nut shit. De snipers zijn crazy. Ja, easy win hè. Ik bedoel, ik weet wel welke streams ik aan moet klikken voor de wins, jongens. Ik weet wat ik jullie moet laten zien. Exact hetzelfde ziet het eruit. Oh, Symphony en Husk zitten bij elkaar. Stand up and turn around. Stop. Later, JL. Tot morgen, denk ik. Ik vind mijn goedkope shitmap. Oh nee, ik vind er wel goed uitzien hoor. Maar ja, jij kijkt een stream van een stream. Dus dan gaat de kwaliteit naar beneden naar beneden. Ik hou wel van een grotere map. Maar Trevor, daarvoor heeft iedereen zijn eigen smaken natuurlijk. De Fortune's Keep komt terug. En Rebirth Island komt terug. Dus ik denk dat je gewoon hartstikke blij bent. Want het komt allemaal terug. Like froze or something? My game like froze or something. Het is gewoon dezelfde game. Dus het zal niet slechter lopen. Het is gewoon dezelfde game. Yeah, I'm still in like the first place shit. Naar mijn mening lijkt de game beter dan... It's just frozen. I can't get out of it like it's like stock. Oh, zijn game slaat vast. Uh-oh. Lekker Call of Duty. Goeie reclame. Pakt hij een win. En dan vriest de game. Weet je nog de game? Dat je kan schieten en de muren kan slopen? Nee, dat weet ik niet. I think he's taking me out right now. I'm gonna put it back in. Yeah, I diverted. Ja, nice. Ik weet genoeg. Ik weet genoeg. Ik stop er ook mee. Ik vond het leuk. Morgen ben ik er weer. Morgen zijn we live met Call of Duty. Dus gewoon met de game zelf. Samen met Jan zitten we hier met z'n tweeën op de bank. En er wordt gewoon een beetje een kroegavondje. Live on the streams, hier zo. Maar dan ook nog met de nieuwe game Call of Duty. Dus ik hoop jullie dan te zien. Wordt leuk. Ik heb er zin in. En ik hoop jullie ook. Want dat gaat wel leuk worden. Ik denk dat het leuk gaat worden. Ik weet het natuurlijk niet zeker. En dan zien jullie wel de mening van ons. Wat we van de game vinden. Ik heb er zin in. Ik hoop jullie ook. Dus tot morgen. Tot morgenavond. Uurtje of 7 ben ik live op Twitch waarschijnlijk. Dus dan weet je het vast. Twitch. Tenzij Twitch nog niet terug is, maar ik denk Twitch. Dus 90% zeker Twitch. Dus slaap lekker allemaal. Thanks voor het kijken en tot morgen. En hierbij gaat de chat zo weg. Zo habbidi-babbidi-babbidi-babbidi-bab. Nu zien jullie ook wanneer ik de chat weg doe. Hoppa. Hopplatee. Slaap lekker allemaal. En succes met jullie levens. Houdoe. Oh, there is one. Is there one? Okay. Duimpje omhoog. Ja, doe dat duimpje nou omhoog. Ja, duimpje.